2. Tromeester mijn beheining. Maar gewoon CA Plus een certificering, hè? Digitaal en papier van bedrijf, de zorg en particulier. Vertrouw op Product.nl Drachten. Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de boer, goed God en het joer. Dit is Omroep Friesland. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Katrien Straatman met het NOS-journaal. Code oranje vanwege de sneeuw en gladheid wordt langzamerhand weer ingetrokken. In de westelijke provincies geldt vanaf nu code geel. In de rest van het land tot in ieder geval vanmiddag nog code oranje. Vooral op de wegen was vanochtend de overlast groot. Op het hoogtepunt stond er ruim 700 kilometer file. De NS adviseert reizigers om hun reis voorlopig uit te stellen. Ondanks de speciale winterdienstregeling vallen veel treinen uit. Ook China verbiedt per direct de export naar Japan van producten die ook militair gebruikt kunnen worden. Het gaat om zogenoemde dual-use goederen. Het zijn producten en technologieën die zowel civiel als militair kunnen worden ingezet. De maatregel is het gevolg van oplopende spanningen tussen China en Japan over Taiwan. De Japanse premier had gezegd dat het land het leger kan inzetten als China probeert Taiwan in te nemen. Peking ziet Taiwan als onderdeel van China en is boos over die opmerking. De Japanse industrie is sterk afhankelijk van Chinese grondstoffen en de regering noemt het Chinese exportverbod dan ook onaanvaardbaar. In Jemen is de leider van de Zuidelijke Overgangsraad uit de presidentiële raad van het land gezet. In de presidentiële raad zitten verschillende groeperingen die samen de internationaal erkende regering van Jemen vormen. De leider van de Zuidelijke Overgangsraad wordt onder meer beschuldigd van het aanzetten tot een gewapende opstand en het plegen van misstanden tegen burgers in het zuiden van Jemen. Tom Dumoulin wordt de nieuwe koersdirecteur van de Amstel Gold Race. Vanaf volgend jaar is hij de opvolger van Leo van Vliet. Die legt zijn functie na 30 jaar neer. Voormalig topwielrenner Dumoulin reed de Amstel Gold Race zelf 6 keer met de 20ste plaats als beste uitslag. De Limburgse wielerklassieker wordt op 19 april voor de 60ste keer verreden. Het weer. Vanuit het westen trekt sneeuw over het land. In de middag stijgt de temperatuur naar boven 0 en kan mogelijk ook nog wat regen vallen. Staat een matige tot krachtige zuidenwind. Morgen af en toe zon, een enkele bui. Het wordt dan 1 tot 5 graden. Dit was het NOS-journaal. Dadelijk in Noord-Friesland. We zoeken naar de situatie op de Friese Dieken, want het snijdt zo'n van de morgen 8 uur oninstikt terug. En het alles kwam in de provincie Binnendicht, Wollesoort, maar ook eerst de rondtien door Ripwie van de morgen gewoon hierpen. En vanzelf dadelijk het actuele waar en het vroegzocht met Tjitske Wiebenga. De noffelijkste plak? Dat is thuis. Maak je het gezellig deze winter. En profiteer van 20% korting op Luxeflex raamdecoratie. Wielst de warme winterweekend rennen bij Lippen. En alle gedienden, inclusief confectie en montage. Ontgauw bij Lippen. Kompas Reclamewerk is de reclamespecialist van Friesland. Van gevel, autobelettering, Kompas regelt het. Waar elke reclameuitering, kompas.nl. Hebben je hinder van een loszittend keusgebied, klikgebied of frame? Kunstgebied aan huis komt bij jou een huis en lost het voor jou op. Willen jou weer zwargelis leidje, eten en praten kunnen? Bel je dan met Kunstgebied aan huis via 083 252 162. Zwargelis leidje, met Kunstgebied aan huis. Of sjog op kunstgebiedaanhuis.nl. Kompas Reclamewerk zet als eerste in Friesland in op 100% Worsum, wat de takkomst van Friesland. Toe aan een nieuwe auto, maar schrikt de prijsje af? Schakel dan naar Privélease met Friesland Lease. 1 vast bedrag per maand en je rijdt in een gloednieuwe auto. Privélease van Friesland Lease. Even schakelen, zorgeloos rijden. Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de boer, goed God en het joer. Nou in Friesland. Jacob Stelwagen. Kom binnen. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Goedemiddag, dit is Nou in Friesland met de editie van Waarsjes Zo januari. We zoeken vooruit naar de situatie op de Friese Dieken, want het snijdt van de morgen 8 uur on insect terug. En het alles kwam in de provincie Binnendicht, maar wel een soort OBS rondte in Ripwie van de morgen gewoon hierpen.
Het waarbericht in het kwad nou. Tjitske Baga, een goeie met je. Een goeiemiddag. Nou, de hield hij het code oranje voor sneeuwval en gladens. Sneeuwbuien loeken van west naar eerst en binnen de zichten min troch de matige ont soms hudde zuidenwind. Nou, de temperatuur leidt rond het vriespunt, maar het viel een stik kouder om. Jong en vannacht een enkelde rein of wierte sneeuwbui, maar onder groen lichte frost en hier toch is het lokaal glad. Monier kan het blisterig wezen en loeken er ek lokale rein of sneeuwbuikers oer. Verder is het beroen en diezenig en bij de zwak meest zuidelijke wind wordt het in de middag maximaal 2 graden. In de nacht naar vreed volgt een nije sneeuwstoring en helpt de zuideerste wind weer aan. Ons inroeren. Nou in Friesland. Omroep Friesland. Het is nog heel dit code oranje in Friesland. Dat betekent grote kans op gevaarlijk waar, waarbij het impact groot is, met mogelijk skeel of een soort oerlijst. Maar horen worden. Het is oppassen wat je moet binnen. Zo'n een uur is fjouw van de moor snijdt het al en binnen de struinen skopploegen al in het spier. Jamie Tol is van Rijkswaterstaat en had goed zicht op de standverzaking op dit moment. Een goedemiddag. Goedemiddag, Jacob. Ja, kan ons een beetje teruggerieten op de Rijksdikken op dit stuit? Nou, we zien dat er momenteel wel weer wat vertraging aan het opbouwen is. We hebben 2 punten waar onze zorg naar uitgaat. Dat is de A32 bij Wolvenga. We zien dat de hele A32 eigenlijk dat er best wel veel sneeuw ligt. Dus we proberen daar al het materiaal wat we hebben heen te sturen om de weg vrij te maken. Er is daar ook een vrachtwagen in de middenberm terechtgekomen. En die moet geborgen worden. En nou goed, het moet daar allemaal hersteld worden. En om die reden hebben we de linkerrijstrook aan beide kanten hebben die dichtgegooid. Zodat die werkzaamheden kunnen plaatsvinden. En aan de andere kant zien we bij knooppunt Jouden. Dan doen we echt ons best om die lussen daar open te houden. Zodat vrachtwagens daar niet stil kunnen komen te staan. Je gaat daar natuurlijk een deel de hoogte in. En we zien dat daar momenteel veel stuifsneeuw is. Dus daar hebben mensen last van. Ja, Jouden is eigenlijk de hele maand al een probleem, hè? Ja, we hebben daar vanmorgen naar de vrachtwagen gehad die naast de lus terecht is gekomen. Die hebben we wel weer kunnen bergen. Maar goed, het blijft daar inderdaad toch uitkijken vanwege die harde wind en in combinatie met sneeuw. En die aquaducten, die winnen Mandy vooral een groot probleem. Hoe lijkt het dat nou? Nou, die lijken nu redelijk goed te zijn. We hebben daar nog geen meldingen van gekregen dat daar grote problemen in zijn. Natuurlijk blijven we de oproep herhalen dat als mensen niet de weg op moeten, dat ze lekker vooral thuis moeten blijven. En als je de weg op moet, blijf dan in ieder geval zoveel mogelijk op de rechte rijbaan. Die zijn over het algemeen goed te bereiden. En matig je snelheid en hou wat meer afstand. En dan moet het goed komen. Ja, want die linkerrietbaan, het moet een beetje een zorgenkindje, heb ik het idee. Ja, we proberen die wel vrij te maken hoor. Maar we hebben momenteel meer dan 60 wagens op de weg in Friesland. En het is gewoon hard werken. Maar die rechterrijbanen die zijn eigenlijk het best bereidbaar, laat ik het zo zeggen. Ja, dat je in Leeuwarden de helemaal trosnijdt. Ken je deze struien en scoren? Of is het een beetje dweilen met de kraniepen? Nou ja, het is vooral hard werken. We hebben gelukkig gisteravond al preventief wat kunnen strooien. Waardoor we dus nu die rechterrijstrook over het algemeen goed bereidbaar kunnen houden. En wat ik zei, we hebben behoorlijk wat materieel op de weg momenteel. Om te schuiven en te strooien. Maar ja, wat je zei, er blijft nieuw snel bijkomen. Dus het blijft gewoon werken. Ja, en er is nog zout genoeg? Er is in ieder geval nog zout genoeg inderdaad. Ja, we kunnen voorlopig nog wel eventjes vooruit. Oké, dank u wel voor de tijdachting. Alsjeblieft. Dat is Jamie Tol van Rijkswaterstaat. Nu ook aan de Rijksdieken hebben we zelfs een soort diekenbeheer binnen bij de provincie. Raymond Zielstra is diekbeheerder van de provincie. Een goeiemiddag. Een goeiemiddag. Hoe ligt het op dit tijd op de provinciale dieken? Op de provinciale dieken. Het is eigenlijk overal wiet. We zijn met man en maag bezig continu in wedstrijden te scoren, te strooien. Om het dikken zo vol mogelijk tot skien te houden. Maar het is op een rondreis binnen, dan ben je eigenlijk alweer wat wietig. Dus het is wel een beetje dweilen met de kraan hier. Maar qua ongeluk, maar ik zei, valt het meer naar taai, hè? Ja, wel een paar incidenten zeg ik voorbij komen, onder andere bij Wommels. Ja, klopt. Maar hier en daar wel wat scoren, iets ongelukjes. In het zuiden is dat wat meer dan het noorden, weet ik dan steeds maar. Daar hadden ze er wat meer last van. Die wind die zit natuurlijk ook niet mooi. En daar beginnen wat dunnen op te zetten. Dus het is het werkje. Ja. Hoeveel materiaal haal je hem op de dik op dit stuit?
Alles wat we halen is eigenlijk op het dik steeds, maar dat zijn rond de 44, 50 auto's wijzen die momenteel continu rondjes rijden. Ja, en hij een beetje in zicht op hoe het lettervermidje komt? Nou ja, ik kijk nog even op een radar, jongen. De buien die zetten continu nog op, dus het zal sowieso tot Noord draaien. Denk wel door met de sneeuw en misschien nog wel langer, dus het bloot oppassen. Oké, nou, we zullen erom denken. Dank u wel voor de update. Alsjeblieft. Raymond Zielstra, Wieland van de provincie Friesland. Nooit Friesland. Media-oortje. Jitse de Vries, een goeiemiddag. Ja, goeiemiddag, Jacob. Nog meer sneeuw en ijs? Ja, het is eigenlijk al jaren sneeuw en ijs in het hele land. In het hele land hebben we code oranje op dit stuit, behalve dan op de Waterland. Daar hield code geel. En ja, zat het altijd is, mij sok winterwaar. Gewoon mensen vinden dat prachtig en oren vinden dat verschrikkelijk. Ik wil alleen weten, waarom is het niet gestrooid? Is het niet gestrooid? Nee, ik ben echt gevallen. Nu geen trein, geen bus. Ik ga terug naar huis. U gaat terug naar huis? Ja, wat moet ik doen? Ik loop van huis naar mijn werk. Ja, ik vind het fantastisch. Ik voel me als een kleine jongen weer terug in mijn jeugd in de sneeuw. Dus, En is het dan de mooiste tijd van het jaar voor u? Nee. Nee. Ik heb een hekel aan het weer. Geef maar een lekker zonnetje. Ik vind het allemaal niks. Ja, en bij een tuincentrum met er intussen al van alles uitverkocht. Sneeuwschuivers, diervoeding, het is allemaal niet aan te slepen. Mensen bellen. Heb je nog sneeuwschuivers? Heb je nog sleetjes? Ja. Nou, sleetjes moeten we helaas mensen teleurstellen. Die zijn er niet meer. Een krabbetje gehaald? Ja, ik heb net een nieuwe auto en er zit nog niks in. Dus, en het is wel handig als je ruitjes een beetje schoon worden, toch ook niet? Ja, je kunt er niet tegen inkomen. Dat is vervelend. En mensen komen ook van heine en ver. Maar het houdt wel een keer op. De voorraad is wel bijna op. Ja, en de combinatie van sneeuw en wind die maakt het zicht min op een protte plakken. Een verslagjouwer van de NOS die stier bij een café on de A27. Je ziet op de achtergrond zie je de A27. Daar is heel weinig verkeer op. En het verkeer dat erop rijdt, dat rijdt maar stapvoets. Maar ja, we zien de auto's steeds minder goed. Want het is hier echt gewoon ongelooflijk mistig. De wind die loeit om het restaurant heen. En het blijft non-stop door sneeuwen. Ja, en mijn sneeuw, minzicht en gladens zit een ongeluk in een lietshoekje. Ik stond vanaf de opricht voor de stoplicht. Ik ben als eerste, ik trek op en mijn auto glijdt door zo over deze vangrail. Ik kon niks meer sturen, hij glijdt gewoon door over de vangrail. En waar ik nu sta. Hoe erg bent u geschrokken? Nou ja, ik ben vrij aardig geschrokken, ja. Het is niet, je rijdt niet elke dag een vangrail op. Ja, dan is het ook net voor niks dat de meeste squalen je dicht binnen. Dat die online les jou, ja de meeste net alle keer. In Amsterdam bijvoorbeeld, wie een squalen vol iepen. En ja, dan mat je dus op de fiets door de sneeuwploeterje. Hoe gaat dat? Lastig. Eigenlijk kan ik hem niet de elektrische stand gebruiken, want anders slip ik. Dus, je moet zelf fietsen? Ja, maar dat is niet erg, maar het waait ook zo hard. Heel irritant. Nu heb ik wel een excuus om te laat te komen. Dus. Je bent live op AT5 dus? Ja, wil je nog wat tegen de meester of juf zeggen? Morgen alsjeblieft school uit laten vallen. Ja, en net alleen nog op AT5, maar ik bij Omroep Friesland op de radio. In Veenendaal is het ek bikkeljen. Wij zijn bijna de enige school die open zijn. En ik wil gewoon uitslapen, want ik ben heel moe. Dus. Ja, dat liep me ook wel wat. Ja, dat liep me ook wel wat. Oké, Jitse, dank u wel. Het is nou hartstikke met een oortolven werkje dus, Joet. Dus als het kan, dan zal er vanuit Risette steeds en een soort kwam nog een derde Joet dwarden dicht, maar dat is net al eerder krek. Gewoon mensen zitten Joet gewoon in de squaalbankjes, bijvoorbeeld in Droliep. En dat jaren we verderop hier in Noord-Friesland. Omroep Friesland.
R.E.M. staat voor Rapid Eye Movement en Shiny Happy People. Het is 18 minuten 12 en we zijn rond 1 uur bij dit programma No in Friesland. De sneeuw zorgt voor een soort oerlenster zelfs, maar er is ook willen. Verslag jouw Geldos Hietsma is in het centrum van Ljouwert. Dat lokale ondernemers het een stuk rustiger aan was gewoon wij. En dus is de tijd voor misschien wel oorzaken. Geldo, goeie met je. Ja, goeiemiddag. Het is inderdaad vrij rustig qua klanten in de stad, nevens mij. Ik zag al wat mensen in en wegleveren, maar in de winkels is nevens mij niet echt. Maar ik zeg al, hier een ondernemer die wie een sneeuwpop onder het meidsen. Dat heb ik gewoon van de baas, want ja, klanten winnen net. En dan kon ik direct zo goed even een uithangboord meidsen. Maar er ben hier echt ho. Ik sta vol in de linie. Ik heb haast in het gezicht van al die mensen die hier ondernemers die hier een sneeuwballengevecht aan het dwam binnen. Die hier nog even opzocht. Ik zie hier bij Rick nevens mij. Ja. Dit is net de normale zang over zaken. Nee, maar vandaag mag het wel. We hebben het zo druk gehad de laatste weken. Laten we ons nu even gaan. Even stoom afblazen. Ja, ja zeker. Ja. Dus ik al je sneeuwbal om het ontwikkelen krijgen ze al je opuseren. Waar hebben we hier al je? Waar steen je al je? Nou, dit zijn al onze collega's van Club de Dag. Wij vonden dat dit wel even kon. En we werden uitgenodigd door de dames van Omoda. Uitgedaagd zelfs trouwens. Dit ben de oorstichters hiervan? Ja, die begonnen dit in onze WhatsApp-groep van alle ondernemers van de binnenstad. En Good Gusto was ook aan het uitdagen, maar die bleven... Pas op hoor. Ik heb haast bevallen. Die bleven veilig binnen. Dus die hebben net, heb je gezien hè, die hebben even uit de tent gelokt. Ik zou zeggen, Jim lokken hun uit de tent. Jim smeert de sneeuwbal op haar en Ruud eigenlijk hè. Maar we hebben eerlijk lopen. We begonnen in de app, dus we dachten, daar moeten we wel antwoord op geven. Het is heel professioneel, je sneeuwbal met de hand, gewoon het afwieken. Ja, zeker. Ja. En zitten we wel hier in de winkel nou? Nou, we hebben 2 timmermannen in de winkel. Die leggen even een nieuwe deurmat. Die zouden de boel even in de gaten houden. Oké. En geen iersvrij jongens voor het personeel? Pas op. Oké, die kan ik mijn telefoon, met mijn telefoon ontweken. Oh, heel goed. Hij is waterbestendig. Maar, sorry, je vroeg? Ja, dat ben ik ook even kwijt. Ik moest er sneeuwballen. Geen ijsvrij vandaag, ja. Ja, nee, voor de mensen die echt niet konden komen omdat ze met openbaar vervoer moesten of met de auto, dat hebben we allemaal eruit gegooid. Dat is ook sneu, ja. Hier dat je voorbij fietst met het finaal de sneeuwbal speelt. Hij laat het erom, dus mijn kind niet wel hoor. Die komt door met shoppen bij ons, denk ik. Weer een klant verloren. Maar nee, we hebben wel plannen die we eigenlijk hadden we inderdaad wel gecanceld en... nu een beetje ouwe hoeren buiten. Leuk toch? Lekker weer toch? Zeker, ja. Zeker. Dit moet gewoon kunnen. Ik zal je weer ontwerk litten, ons sneeuwballen veel. Ja. Succes nog even. En thanks voor mij een beetje uit de linie hard met de sneeuwbal, hè? Hoi, hoi. Nou ja, het is weer vakkundig wat ik hier ik zie midden in de linie met de sneeuwbal, maar de eigenaar van de super van de winkel die houdt ze al jaar op mijn gezicht wel gelukkig. Nou ja, zus. Ik al is wat rustiger daar met sneeuw. Het budget net dat elke keer stil zit. Want ik natuurlijk wat reden voor vertier wezen. Oh, daar komt er nog in. Pam. Nee, kijk mist. Nee, ik wil nog helemaal bekoegel leren. Ik school je. Maar zo waarom smieten? Ja. Wacht, eigenlijk moet ik even... Maar ja, ze willen hier voort, jong. Oh ja, dan ben je een pies voor. Oh, dan is het goed, ben ik... Oké, ik maak je waai. Ik ben helemaal onderswieten. Oké. Dan slag jou ook geld als iets, maar wie dat er wordt omraakt. App naar 0620 nog een of de worden bedoeld gestuurd via de Omroep-app. Ja, de jeugd die het komende vreed met 120 man van VV vooruit. Dat is met name even mij. Op trainingskamp naar Barcelona. Tenminste, Otter Vlijnwut. Zei het Klaske. En ik wil even de groeten doen aan alle struiers.
Sanna uit Koudem zei dat. Goedemorgen, ik krijg op de radio vertellen over de studie van de bibliotheek in Noord-Friesland en de vestiging van de bibliotheek Mar en Friesland. Dat binnen de Friese Markt Neerveen en Zuidwest. Die hebben onpas de eveningstijd in en plannen activiteiten binnen annuleerd vanwege de veiligheid van de bezoekers en de meiwerkers. Nou ja, vooral een soort foto's en bloedexturen van sneeuwpoppen. Die te maken worden bijvoorbeeld in Haarlem. En er wordt kitesurfd op dit stuit in de sneeuw. In Gouw, met 3 mensen in een stuk rijden. Nou, bloeienbrochten vooral sturen naar 026 499 of via de Omroep-app. Stevie Wonder en Part-Time Lover. Nou, dan krijg je foto's binnen van de situatie op de Friese Dieken. En het ligt inderdaad vrij skin. Nabij Zurich is het prima te doen, zei Marlies. Groetens van Marlies. Hoi, jullie auto ook even naar buitenpost. Over de Berkelaan. Groetens van Albert Posma. En ver had hij het er noord. Auto van de Omroep. Een 4-wheel drive, dat wel voor de veiligheid. Die de hele dag terug dus witte provincie. En beelden daarvan bindt de buus op tv. Het is nou als je alweer dadelijk het regionale nieuws in het kwart uur 2 minuten. We wish. We wish. We wish. We wish. We wish.
De tijd van wishing is voorbij. Start met beleggen. Tegen ongekend lage tarieven. De Giro. Everyone is an investor. Baby. Met beleggen kun je je inleg verliezen. Malle Babbe, de Rob de Nijs musical, stopt. Overal uitverkochte zalen en meer dan 250.000 kaarten verkocht. Een prachtig eerbetoon aan de geliefde zanger. Wegens grote vraag extra voorstellingen in Den Haag, Leusden en Antwerpen. Te zien tot en met maart 2026. Boek op mallebabbemusical.nl. Stop wishing, start met beleggen. In een universum aan producten tegen kleine tarieven. Van aandelen tot crypto. De Giro. Everyone is an investor. Baby. Met beleggen kun je inleg verliezen. Wist je dat VitePro goed is voor de aanmaak van kraakbeen? Dat komt door het ingrediënt mangaan in VitePro. Bestel nu op vitepro.nl. Mensenrelatie, Raboot Visser. Met Imke, je raadt nooit wie ons uitgenodigd heeft voor een huwelijk. Moet ik dat echt raden? We hebben al zoveel stellen gematcht. Klopt, dit is wel een bijzonder stel. Oh, Ellen en Rob, want die waren heel snel verliefd. Ja, klopt. We zijn uitgenodigd om samen hun liefde te vieren. Superleuk, maar we gaan niet. Nee, wij zijn heel discreet. Dit vieren ze met vrienden en familie. Op zoek naar een nieuwe liefde? Ga naar mensenrelatie.nl. Bij Specsavers vinden we dat iedereen goed moet kunnen horen. Daarom hebben we ons eigen merk ontwikkeld. Advance. Die heb je al voor €0 eigen bijdrage voor 1 toestel en wordt volledig op maat op uw wensen afgestemd. Een soort Italiaans maatpak dus. Maar dan betaalbaar. En niet Italiaans. En voor je oren. Nou ja, u snapt het. Kosten, eigen risico en opladen kunnen van toepassing zijn. Zie voorwaarden op specsavers.nl/actie. Ook op zoek naar een nieuwe liefde? Ga naar mensenrelatie.nl. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het is haast Jalwien. Het regionaal Nijs, Sint-Kat, met Jan de Haan. Een goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Voor de hele provincie geldt nog altijd het advies om net de dik op te gaan in verband met de sneeuw en de geleide dieken. Rijkswaterstaat beziekt maar 60 vrachtwagens om de dieken begaanbaar te houden, maar het slag het net overal. De linker rijstrook is sowieso min te bereiden. Zwaar is er oer de A32 bij Wolvengeer. Daar is een vrachtwagen in de Middenberg met darren en het verkeer in beide richtingen had er last van. En verder is er zwaar oer de A1 bij de Jouwer, zo het wordt verder semi-tol. We hebben daar vanmorgen naar de vrachtwagen gehad die naast de Lust terecht is gekomen. Die hebben we wel weer kunnen bergen. Maar goed, het blijft daar inderdaad toch uitkijken vanwege die harde wind en in combinatie met de sneeuw. Op de provinciale dieken is de situatie zo mogelijk nog minder. De sneeuwploegen die bibbeltwanden, maar dat helpt nog net bot omdat het nog heel die tros snijdt. Dit is diekbeheerder Raymond Zielstra. We zijn met man en maag bezig, continu in wedstrijden te scoren, te strooien. Om het dikken zo vol mogelijk als kind te houden. Maar het is op een romreis binnen, dan ben je eigenlijk alweer wat wietig. Dus het is wel een beetje dweilen met de kraan hier op zee. Maar... Het treinverkeer had een soort last van het winterwaar. Het was al bekend dat er jood geen sneltrein rieden tussen Ljout en Grens. Maar de probleem ben niet tussen verder daarnaam. Zo rieden er toch het winterse waar de hele dag minder treinen om Ljout heen. Daar komt nog rust Bob op dat er sprake is van een wikselstoring op het traject Ljout-Starum. Daardoor rieden er volle minder treinen tussen Ljout en Snits. De supermarktketen Poys had van een maand de distributie van de meer dan 80 winkels stedelijk stilline. De directie wil eerst zien hoe de situatie op de dik wie. In de rin van de maand is de bevariëring weer op gang komen. Dat gaat wel stadiger als oors, maar zo'n de omstandigheden is de leiding net ontevreden, zei de algemeen directeur Piet Smit. Het kan wel voorkomen dat bepaalde vaste producten uitverkocht binnen. In de winkels is juist er wel flink meer verkocht als op een gewone Tuesday. En mocht het jou ontgaan wezen, omrin helpt de komende dagen geen afval meer op. Het is nevens de omrin net mogelijk om oeral veilig bij te komen. Een pad van de afvalwijnchauffeurs wordt nou inzet bij de geleerdheidsbestrijding. De bedoeling is dat het afval van maandag weer ophellen werken. En dan nog wat oornijs, boeten de sneeuw om, want het hier is toch nog goed van start gaan van Tom Krol uit Droegeham. De ziektocht naar zijn reehart, dat is een edelhert, met hulp van een soort inwoners van Catholic en omjouwing, had ervoor zorgen dat er maar een beste dokter juist het best vongen is bij Catholic. 5 keer eerder misleerde dat, omdat het best net verdorven worden koe. Het reehart had zijn jel hier op een vlechtwest. Dat reehart komt van een zwartborkerij, de Hamstermieren in Droegeham, maar ontsnapte. Tom Krol, hoe de vangst van Juster. Kregen maar eens te pakken, zeker. We winnen al 4 keer heen west bij de veearts om te proberen te verdorven, maar niks weer slagen. Ik ging een keer op een ren en nou stier er mooi bij 2 koeien te koekeloeren van kom maar bij me. Komt het dan nog een keer goed.
Gelukkig wel. Jan Dirk de Haan, dank u wel. Meer nieuws op omroepfriesland.nl en in de Omroep-app. En winterbeelden zorg je op Omroep Friesland TV. Een auto van de Omroep, een four-wheel drive, dat wel. Riet de hele dag terug uit de provincie. En dat je dan denkt, ja, je moet op om Elseningen bloed voor thuis. Je net de dik op. Uw chauffeur iets stadig in een auto met fjouwertje dus mijt gevaarlijke plakken en neem geen risico. Dus geniet vooral van de beelden en mijt je geen zwargen. Dadelijk het waar met Jitske oer krijgt wat minder dan 10 minuten. Zo, even lekker zitten. Die begint het nou hier echt goed. Bij een noffelijke relaxvertuig van Baarsma Zitcomfort. Kijk eens naar de mogelijkheden bij Baarsma Zitcomfort. U vindt Baarsma Zitcomfort bij Meuden en Baarsma in Dokkum. Hast het als jongen? Er is opruiming. Bij Kapen gaan wonen in Ljouwert en Boetenpost. Met alle sterke merken onder één dak. Ja, met kortingen ontzo'n 20% op meubelen, bedden en accessoires. Kom, licht of gauw gaan, want op is op. Die lekkere ijsjes uit jouw supermarkt, die maken wij bij Holiday Ice in Sint-Nicolaasga. Help jij mee bij het maken van de lekkerste ijsjes van Nederland? Bekijk onze vacatures op werkenbijholidayis.nl. Jongens maar bedaard, zie ik het productiepower. Voor de fabricage van kunststofgezien en dakkapellen. Als productiekrijf bij Jongens maar bedaard krijgt je een riante winstdelingsregeling, poerbestelingen en al vlug een vast contract. Sjog gauw op jongensmaarbedaard.nl. Zaken goed bijhouden. Argieven vertrouwd vernetig gelitten. Al has 30 hier, product.frl Drachten. Binnen 24 uur alle gevoelige informatie voor goed wijn. Droomheesje mij een beheining. Maar gewoon CA Plus, een certificering. Digitaal en papier van bedrijf, de zorg en particulier. Vertrouw op product.frl Drachten. De enige echte meubelopruiming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relax voor thuis, maar ook boxsprings en matrassen geen no fort, maar echte kwattings om wel 60%. Woonvoordeel de Vrede, transportwijzandje op een Jouwer. Nou in Friesland. Jacob Stelwagen. Omroep Friesland. Een soort squal hoorde je het dwarden dicht vanwege de sneeuw, maar net alle squal bijna weer het vrij. In Drolly Bielix, maar er ben gewoon in de squalbankjes zitten. Het waren dus nou, Tjitske Wieboega, een goeie beetje. Een goeie beetje, Jacob. Ja, ik hier krijg de zin op skreun voor toch van, het is nou krijg even droeg in de auto te bond na 4 minuten alweer. Hoe is de actuele situatie? Ja, nou, we hebben nog heel iets te krijgen maar een steuring die het van het westen naar het eerste taal loopt. Daarefter dan komen we even in een wat droegere rites. Maar ook dan hebben we nog te krijgen met buien en daar zit ik boppen, 1 keer boppen het vasteland, ik sneeuw weer in. Nou, verder de actuele situatie. Ik heb al flink wat waarnemers. Ik die weer in het spier binnen. Daar wil ik even een groot dank voor u zeggen. Want ja, dat bent toch wel uw eren en eigen in de provincie. Appelskeer, Big Leaks, derde is van de morgen al 8 centimeter bijvallen. In Sumarik al meer dan 4 centimeter. De pijn het 6 centimeter. Vanuit Dwaaiem krijg ik het berucht van waarstation Noordwest. Dat daar de sneeuw oer de dieken heen waait. En dat dus ik wil voor lokale gledenswaardig ken. In Akrum daar is al 8 centimeter van. Kwaaiem ik 4 en een heel 6 centimeter. En van de waarnemer uit Grauw krijg ik nou ik een berichtje die zei, ja, de sneeuwhecht is hier nou ik in totaal 20 centimeter. Ik weet even net hoeveel dat er van de morgen afval bijvallen is. Maar in totaal leidt er dus ik al 20 centimeter. En verder zag ik op verschillende kanalen een heel soort foto's van sneeuwdun. Meestal niet er een heel soort willen van hebben. Maar voor het verkeer is het nog heel tijd oppassen dus. Nou, en verder de temperaturen eigenlijk boven het vasteland oeral nog onder 0. En datzelfde hield ik voor de diektemperaturen dan vanzelfs op een heel soort plakken. De diek tussen Jereveen en Ljouwert. Bigeliks ik een dikke graad onder 0. Maar ik tussen de Jouwer en de Gediek min 1,4 en min 1,2. Dus ja, de dieken ben ik echt nog oeral
onder 0. En dat betekent dus dat het ik makkelijk wel lezen bloed. Nou, wat ik verder verwacht zie is dat de wien, die zal ik nog heel iets steenbloeien, is matig boppelaan, vrij krachtig in het kustgebied. En ik hut nog op de Waardeilanden en krachtig in Boppenstaren. Ja, en die zwaarget er ik voor dat de zichten min binnen. Dus ja, de code oranje is ik net verneerd al opschaald naar verlengen moet ik zeggen naar 4 roeren van de midden. Maar dat is ik vermoed je dat een tussenstand wezen zal. Verder dus van de midden buien, maar ik zeker wel droegerieters. Hoe dieper het laan in, hoe meer dat die buien ik nog heel tijd weer uit bestaan uit verse sneeuw. Wat meer naar het waardgebied daar en bij het wetterdeel, ja, daar zal het om bier te sneeuw en soms wat rein gaan. En dat is zeker voor jong het geval. Dan is het ik wat vaker droeg, maar heel stadig liek je dan jong. Juist maar die droegerieters de temperatuur toch wat omheen te kroepen. En dan zal de temperatuur, of dan zal de deelslag vallen in de vorm van wierte sneeuw en rijnwetter. Maar onder de groen, daar is de temperatuur leger. En daar vriest het op de meeste plakken nog. Dus tinker ik jong en vannacht weer om voor de lokale gleddens. Ja, en Monier, denk ik. Ja, zeker. Ik verwacht je Monier er ik nog wel wat problemen. Maar omdat Monier het eerste pad van de Mianti de temperatuur nog weer wat onderuit lieken te zakjen. Dus in de nacht dan is er wat boppen 0. Maar in de Mianti het dan scoter op gewoon plakken weer even richting het vriespunt. En dan ik weer in combinatie met enkele lichte buien in de vorm van de Rijn weer te sneeuw. Maar ik jippe de provincie in verse sneeuw. Ja, dat levert ik toch weer lokale gleddens op. Dus het bloed echt oppassen. Dus die hield ik net vaneerd. Ik nog hield die gewoon koorde giel voor de rest van de dagen voor eerst. Met zit ik er even heel duidelijk bij. Verder verwacht ik met die temperaturen die het morgen erin van de dag wat oprennen zal, dat er wat tijmist ontstaan zal. Dus morgen ik skieren zichten. De zinnen zullen het dreig hebben. En in de rin van de dag hebben we vanuit het zuidwesten wij de bewolking van de steuring alweer te pakken. En ik verwacht ze daar de eerste sneeuwval van onder het begin van de nacht naar vreed. Ja, maar nog even een manier. Wat ik bedoel, dat is het weer te sneeuw, Rijn en die koude ondergroen. Ja, bij Heekom op IJssel, denk ik. Dat is altijd zo verriedelijk. Ja, daarom zie ik dat het dus voor lokale gleddenswartjes zal. IJssel, dat jet er zeker ik bij. En dat is dus echt wel oppassen. Want als je nou heb je te krijgen met zichtbare gleddens. Het is wit, iedereen shirt. Dat nemen we dus de zichtbare gleddens. Maar IJssel, dat is de onzichtbare gleddens. En dat is heel verriefelijk, want dat zie je net. Dus dat is echt wel even een omtinking. En zeker als het juster is. Het bloed, het linkersop. Verwacht ik morgen hier zeker, ja. En dan de dij die stoon volgens mij met rit om cirkel haast in die agenda, de vreed. Ja, zeker. Ja, dat wordt, het wordt een hele nieuwsgierige dij. We hebben in de nacht naar vreed al te krijgen met een steuring, een lege drukgebied. Nou, die het van de Franse meteorologische dienst de naam Goretti kregen. Dat komt omdat er daar vooral voor een heel soort wien en deelslagzwaardigheid bij us hebben wij te krijgen met het noordelijke pad van de depressie. En dat betekent dat bij u bestaan heel uit sneeuw. En dat het in de nacht naar vreed aardig terugsnijdt. Nou, daar worden we dan vreed te mooi mee wekker. Ja, vreed oedijs. Het hing het er al wat om. De temperaturen binnen zo rond het vriespunt heen. Ik sluit net uit dat in de rin van de media de deelslag ik nog wel eens wat vallen kennen in de vorm van weer te sneeuw of wat lichte rijnwetter. Maar dat zijn details, daar ken ik morgen misschien meer over vertellen. Verder verwacht ik dat de temperaturen krijgt even boven 0 uit commercieel. En er stiert een hele koude eerstelijke wind, matig rond, vrij krachtig. En soms hut in het kustgebied die liet de gevoelstemperatuur in elk geval wel weer stikken leger uitkomen. Nou, en dan zal het op sneeuwend te morgen het eerste pad van de dag ik nog wel eens even wat licht snijden kennen. Maar daarna dan komen er opklaringen vanuit het noorden waar je op zet. Mij liek ik de kelt vanuit Scandinavië, want een hege
drukgebied. Scoot stadig onder uw kant op. En dan dat betekent dat in de nacht naar snijende temperaturen aardig onder het zakje. Richting de strenge frost. En op snij, dat liep het eigenlijk zo altijd nou, liep het een hele mooie dag te worden. Maar frost oedijs, aardig wat ruimte voor de zin. En nou, maar een hele zwakke wind. Dus nou ja, dat is voor snijn en het weekend. Ik richt me eerst inderdaad op het waar voor de komende dagen. Ja, het is voor een soort mensen een probleem, maar volgens mij is het ook de titel van die lippen. Dus het mooiste wat het eigenlijk mijn mensen is waar, vrouw, of niet? Ja, absoluut. Het is heel leerzaam, want zolang dat ik dit werk dwaar mij, heb ik dit eigenlijk nog net mij maken. Dus het is heel het werkje, maar het is fantastisch. Ja, ik vind het heel leerzaam en nieuwsgierig en mooi. En ik hoop dat iedereen ervan genieten kan. Oké, dank u wel. En een noffelijke middag. Ja, hetzelfde. Dankjewel. Desweg bist en was ik dorst. Je is alles, was du jere worst. Alles wat te spelen, Omroep Friesland. Hier weer de snelste riezenvlechter van het land. Hier vast in eerste wutjes, al de tangen in de hand. Die de Berthe zei de dokter, is geen jonkje maar een man. Horen watten in de zon, maar ik wilst die op de netten stoel. Niet waar grauwe hoende jern, en mijn lief zag even als wat. Lijken de allermooiste knopers bij de snelheid van het jacht. En in de bouw zien namen als een vjoerke Zuidraan. Die weer de snelste riezenvlechter van het land. Generaties riezenvlechters, randros in bloed. Die alles uit de holle, hier de boer staat nog nooit bloed. Maar als op een dij een man die zei, ik vind die net zo snel. Bij deze vlechtmachine ging die haaien een duel. En als een man van weinig punt, drutte die de kinderen praat, zij hier jury op de nek. Als de klok in oeren slaat, maar de haspel om de riem en de tangen die zien klauw. Verliet er stil de keek mij bij de hand uit de mouw. En ik schouw en ik vlecht en ik dik en ik beuk tot ik verzoek in mijn zwit. En als zijn de holle stap de hard ik vol en ken ik terug tot de wereld net meer rol. Bij de man dan los, klokslag op de tier. Ze flen door het stiel en ze flen door het riet. Hoeren wiens water in het strijd. Ze zwieren dreigt op de machine het bejoeg. Want de accu regelt leeg in apparaat die mij verslaat. Of het dat minder dees als zij de snelste riezenvlechter. En als eerste wie de kleer, maar wie de glorie kwam de val. En mij get donder voeder del. Kostte hem een lip, maar die bleunde dan snel. Steen ik schouw en ik vlecht en ik dik en ik beuk tot ik verzoek in mijn zwet. En als zij de holle stad de hard ik vol en get ik terug tot de wereld net meer vol. Hier waren dobben als een echte riezenvlechter. Mij de tang in bij de hand, waar de stwap in beton. Op de net bij zijn het hier bij ons. En droog de hele bouw, een dij van nationale rouw. Waar de snelste riezenvlechter van het land. En ik schouw en ik vlecht en ik lig en ik beuk dat ik verzoek in mijn zwit. En als zij de holle stad de hard ik vol en get ik terug tot de wereld
Nummer kwam dit jaar, nee, verlien in de verzeld, 2024. Nijben in de Frieske op 100 op nummer 52. Het is Griemtosk met de snelste ijzervlechter. Een soort squal houdt het warm dicht vanwege de sneeuw, maar net alle squalbaan hebben we het vrij. In de Rorip Biggelix, maar de baan gewoon in de squalbankjes zitten. Verslagjouwer Johanna Brinkman, GBA Harendel, en praten met directeur Niels Gaastra. Ja, nog een paar minuten en dan is het hier weer dieren op deze squallen. Maar hier binnen je het gewoon Iepenwest en de band binnen een squallen te gong. Hoe ga je hem dat zo horen? Ja, nou ja, wist, het begon natuurlijk juist code geel, wordt code oranje, wat je dwan. Hebben het nou altijd maar 10 uur houden. En de meeste collega's ben hier in de buurt binnen, nou, kilometer of zo. En die zeiden van ja, als het een beetje kan, dan staan we er. Maar laten we dat van de morgen meteen nog even beschermen. Dus ik heb met de collega's die het werkje moesten ik nog even een appcontact houden. En van de morgen ik. En Jikke, die in groep jou 4 fles houdt, die zou nou, ik smaak mijn ballen, ik kom er om. Ja, zelf ik even een rondje rijden, want ik denk ja, als ik de collega's de dik op stuur, maak het ik even wit. Dus ik heb een rondje door het dorp heen rijden. Het wiert het waan en zat we aan de bibbejeer. En binnen dan alle band hier op squallen, Joet? Nee, we hebben ze net al hier, want we hebben ook een aantal band die komen krijgen van Boeten het dorp, van Skingen Slappeterp. Daarvan hebben we een aantal band of ouders van nou, wij komen de dik net op en dat is begrijpelijk. Dus die ben er net, Joet. En wat vinden de band er eens van dat zij Joet hier op squallen binnen? Want er ben ik een heel soort squallen die binnen dicht en die gaan lekker vrij, die band. Ja, nou als we dat vrij hier in onze boppenbouw, dan is denk ik dat de meerderheid iets uit. Nou, wij hier wel vrij hebben, meester. De wiekelingen die kwamen bij mij, waarom hebben wij niet vrij? Ja, ik zei, ja jongens, onderwijs vinden wij wel heel belangrijk. En het antwoord van dit famke weer, nou, voor mij niet. En dat snap ik wel. Maar goed, aan de andere kant, we hebben het werken tot onder pauze. We zijn nu een uur lang Boetenwest. We hebben Boeten prachtig mooie sneeuwpoppen gebouwd, machinaal. Dus ja, het weer natuurlijk wel weer een hele mooie dag. We hebben de band mooie herinneringen maken. Zullen we even naar in zo'n klasse daar rennen? Ja, nou wat mij betreft rennen we even naar de boppenbouw daar. We rennen hier door de gong. En hier is groep 5. De leerkracht Jikke zit die van de morgen mij vertellen hoe dat ze de bal bosmaren zo en kleren hier. Ja, ik ren even de klas in. Nou, wat een drukte is het hier. Ja, we hebben het heel druk. Ja, we hebben het hartstikke druk. Je bent veilig op squallen onkaan. Ja, dat weer net zo heel ingewikkeld. En hoe is het op zo'n dag, Joert? Nou, jongens, hoe is het? Goed. Ja, hier is net jouw gewoon vrij hebben, Joert. Nee. Oh, je? Ik heb al even vakantie. Want er binnen ik een heel soort squallen binnen tegen, maar dat toch, dus ik vind het wel leuk om naar squallen te gaan. Nee. Nee? Nee. Maar wat voor leuks is nou die in, joh? Wat hebben die in Boeten door? Vertel me. maken! Dat is toch echt hartstikke leuk. Oh, ik zeg zo steen je Boeten. Wat mooi, dat had je machinaal om die in. Wat binnen die grut, hé? Hoe vind je dat om dat te doen? Ja, wel leuk. Nou, je gaat goed je best hier. Wat heb je makken dan? Wat stuurt je van de squallen? Wat heb je makken? Kun je hem zelf wel vertellen? Wat voor ben je? Een rups. Een rups. Nou, ik vind hem heel mooi worden. Ik zie een Boeten steen. Nou, nog een paar minuten heen, dan kunnen ze weer naar huis staan. Wij zullen de boel oprijden. We hebben nog even een knutsel in West. We hebben even vuurwerk maken. Nou, dus hartstikke mooi. We hebben een hele mooie morgen. Eerst het ontwerk en daarna lekker Boeten door en knutselen. Heerlijk. Ja, we worden er helemaal blij van. En voor de band die het graag vrij hebben wonen, wie dat het laatste van de dag. Want vanmiddag is ik in de Rorip gewoon vrij om te watchen in de sneeuw. Goedemiddag, dit is Omroep Friesland. Oud-Ierhoeren. Nou in Friesland. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. All over the world tonight.
Muziek van de Bee Gees, The Brothers Gibb en Ordinary Lives. Een soort bedrijfstak naar te krijgen met winterse waarskwal in het dicht, kantoormijnwerkers, maar het thuiswerkje. Maar wat budget het waar eens voor Uitveerten. Ik praat erover met Uitveertersverzorger Peter de Jong van de Zwaag Uitveertersverzorging op het Jereveen. Een goeie middag. Een middag. Ja, wat voor invloed had dit winterse waar op die Uitveerten? Want u zult toch terug in matten. Ja, dat moet natuurlijk terug in. Je moet alles wat roemer plannen. Het vervoer naar het crematorium of naar het kerk of begraafplaats. Dat neemt wat meer tijd. Je moet rustiger om. Dus kalm bloeien vooral en overzicht houden. Ja, want organisatorisch valt het dus wel te oezien. Wij kennen alles nog mooi om. Daar is het wel dat afspraken die net noodzakelijk binnen, die proberen we te verzetten of eventueel via Teams of Zoom te organiseren. Ja, maar ja, dat wat in de agenda staat, ja, dat moet al los. Ja, en je hebt geen verzeld dat je altijd op tijd binnen voor een uur lever een jelle te petiet als een minuut te let, stel ik me zo voor. Nou ja, iedereen had begrip voor de bezoekers op de Uitveert, die binnen zelf misschien. Ik wil net helemaal op het tiert. Dus iets later starten en dan moet het allemaal wel los erin. Ja, en hoe zit het? Wij hebben vaak dat een protosite van we hebben net altijd het horloge om. Nee. Hoe zit het met de nijbesteen, met de beziekers? Nou, wij hebben wel beziekers die toch afjoggen van op een uitvaart te komen. Er zijn natuurlijk mogelijkheden met livestreams in de meeste crematoria en kerken. Binnen het hele wel op Utrust dat men thuis de Uitveert volgje kent. Ik denk eigenlijk, gebruik je ook gezond verstaan. Het is net alleen nog de dik op de henne, maar men natuurlijk wel in huis. Ja, precies. Dus wat je eigenlijk zegt is dat de echte kinderen, maar band en partners, dat die wel komt, maar dat de lagen eromheen, dat die de gauwer verkiest om tussen te bloeien. Die denken dan toch van let het maar even thuis een meisje en dan ben we er toch ook bij belutsen, zei het op een iets andere manier. Ja, dat is wel wat we ervaren. Ja. En ben je verder nog speciale maatregelen genomen? Nou, mij berekent tot een begrafenis bijvoorbeeld. Ja, dan zeggen wij meestal alsjeblieft net te lang bij het graf staan. Gauw weer de warmte in. Een van u wat leiders die hier vanmorgen wat dikker is kwamen, wat dikker zwallen, dat er net uitkleden zo op half. En zaken als op het moment een rouwstoet met hinders met koets, ja, dat is er gewoon net aan de orde op het moment. Dat ken het. Nee. Maar je bent de sneakerkettingen net omloop. Nee, dat is ik te gek. Oké. Het is uw chauffeurs die rijden voorzichtig en met beleid. En wat we zeggen, neem de tijd. En zodat dat moet. Als er iemand komt te versterken, dan moet je op om. Dat is net los. Maar daar ben ik tal van mogelijkheden. Dus is misschien kunnen we dingen uitstellen en morgen. Misschien kunnen we dingen hoe de telefoon of de digitale weg elkaar even opziet. Dan kan je vaak niet naar uren praten. Het belangrijkste is rustig bloeien. Uiteraard. Dank u wel voor de tijdlachting. Ja, thanks eerst. Uitveertersverzorger Peter de Jong van de Zwaag Uitveertersverzorging op het Jereveen. Azen bij Omroep Friesland. Johan, een goeie middag. Jacob, goeie middag. Ja, Ekkel is de broodwiet. Wij hingen de slingers op in goeie middag, hè. Stel die eens vader, de worst op een jeetje verzitten en de slag het even net. Hoe brengt het dan op een originele manier? Dat kan bij u op de radio vanzelfs, hè, want wij hingen die slingers graag op. Graag die felicitaties in de Omroep App. Ja, sinds thuiswerk, je zet de televisie erbij on, hè. Daar hast het ik al even een pikker op. En ik zag dat er in de buurt van, op uw cameraman, maar de auto. Heb je correct in Kwajum? Kwajum, ja. Nou, door de provincie. De Bielen, hoe zit het erbij? Zet de televisie er lekker bij on. Wat hebben we vanmiddag? Code oranje, Ruiten tegen verwarming on. Ventileren is ik wichtig. Ik praat erover met energiecoach Johan Broeren. We gaan het over een magische toverbos van Gina Boonstra. En Jimmy de Haan, dus is correct even over Uitveert, is grijfschilder. Hij onderhoudt grijven. Dadelijk zijn verhaal gaan we hier naar in je oren en daar platen bij bedenken. Ja, mij wel wat fleurig wijzen. Ja, dat doe ik we echt het, hè? Ja, fleurige platen noemen. Oergrijf. Ja. Ik ben bereid. Ja. De Omroep App. Uw harkens bij Zak Creatief, die komen bij de mooiste platen. Ja, er is vast een pareltje tussen. WhatsApp 026 4 Oké, dit is 0 in Friesland. Meer Nijs is er op heel oren in de bulletins en om 4 uur werd in het programma Onderwijs mij Jan Druk de Haan. Graag ontmoet een keer. Dag.
De theaterhit van het jaar. De Onverwoeste Zusters van Hoge Zand-Sappemeer. Een muzikale komedie vol hartstocht, strijd, zussenliefde, zang en humor. Met onder andere Margot Ros, Rob Verheijen en ik, Ilse Warringa. Boek nu bij het theater bij jou in de buurt. Voordeelgordijnen? Voordeelgordijnen.nl. Wat het juiste hoortoestel voor je doet? Je kunt jezelf blijven. En 1 hoortoestel hoeft je niets te kosten. Want Audica vergoedt voor 1 zorgtoestel de kosten die de zorgverzekeraar niet vergoedt. Eigen risico en kosten oplaadbaar mogelijk van toepassing. Informatie en voorwaarden op audica.nl. Leren mediteren? Zen.nl. Let op, dit is een serieuze boodschap van Bridge Fund over geld. Wij zien een wereld waar geld vooral met zichzelf bezig is. Gevangen in spreadsheets, rondgepompt op beurzen. Met maar 1 doel, nog meer geld maken. Bij ons beleg je niet in spiegeltorens of buitenlandse multinationals, maar in ondernemers die echte waarde creëren. Wij brengen geld terug waar het thuis hoort. In vieze handen, op de werkvloer en de winkelstraat. En geven ondernemers de vrijheid en het vertrouwen om te doen waar ze goed in zijn. En nu lekker aan de bak. Bridge Fund, make money smile. Leren mediteren? Zen.nl. Beleef André Rieu's betoverende kerstconcerten live in Maastricht. Reserveer nu de beste tickets voor 2026 op andrerieu.com. Start het nieuwe jaar echt goed met een nieuwjaarssale bij Prominent. Alleen nog deze week tot €750 korting op stoelen, 20% korting op banken of de tweede stoel of bank voor de helft. Kom langs in een winkel bij jou in de buurt. Prominent, het draait om jou. Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en Katrien Straatman met het NOS-journaal. In het Brabantse dorp Rijen zijn vanochtend vrachtwagens gestrand in een tunnel. Het lukte de trucks niet om de tunnel uit te rijden op de gladde helling, waardoor ze elke keer naar beneden gleden. Een shovel, trekker en meerdere strooiwagens waren nodig om de gestrande voertuigen weg te slepen. Supermarktkoepel CBL zegt dat supermarkten gewoon kunnen worden bevoorraad, alleen duurt het allemaal wat langer. Online gaan foto's rond van lege schappen, maar volgens de supermarkten is er geen reden tot paniek. Online supermarkt Picnic heeft alle bezorgingen vandaag geschrapt. Het KNMI heeft code oranje verlengd voor alle provincies behalve in Zeeland en Zuid-Holland. Daar geldt nu code geel. Brigitte Bardot blijkt vorige week te zijn overleden aan de gevolgen van kanker, heeft haar echtgenoot vandaag bekendgemaakt. De Franse actrice en dierenrechtenactiviste overleed op 28 december op 91-jarige leeftijd. In een kerk in Saint-Tropez in Zuid-Frankrijk is haar uitvaart aan de gang. Veel bekende mensen zijn daarbij aanwezig, onder wie de rechtsradicale politicus Marine Le Pen. Na de religieuze plechtigheid wordt Bardot in kleine kring begraven. China verbiedt export van goederen naar Japan als die voor militaire doeleinden kunnen worden gebruikt. De spanningen tussen beide landen loopt op. China is boos omdat de Japanse premier openlijk sprak over eventuele militaire hulp aan Taiwan als het wordt aangevallen. Dat eiland hoort volgens Peking bij China. Tom Dumoulin wordt de nieuwe koersdirecteur van de Amstel Gold Race. Vanaf volgend jaar is hij de opvolger van Leo van Vliet. Die legt zijn functie na 30 jaar neer. Voormalig topwielrenner Dumoulin reed de Amstel Gold Race zelf 6 keer met de 20e plaats als beste uitslag. De Limburgse wielerklassieker wordt op 19 april voor de 60ste keer verreden. Het weer. Vanuit het westen trekt sneeuw over het land. Vanmiddag stijgt de temperatuur naar boven 0 en kan er mogelijk nog wat regen vallen. Er staat erbij een matige tot krachtige zuidenwind. Dit was het NOS-journaal. Goedemiddag bij Omroep Friesland. 3 minuten door 1 is het. We zeggen eerst even naar het verkeer. Er soort aan de hand op de dikken in Friesland. Ik pak er even wat uit waar het wat langer is en de vertraging het grutst. Dat is de N354, Boedenpost richting Greens tussen Augustinusgeer en Dokkum. Daar zit het stil over een lengte van 100 kilometer. De vertraging daar 16 minuten. De N357, dat is Holwert richting Leeuwen tussen Holwert en Marm. 8 kilometer, 43 minuten derde vertraging. En de N358, Holwert richting Frieskepjellen tussen Engwierum en de aansluiting bij de N360. 4 kilometer, de vertraging daar is 28 minuten. Ja, net elke niet een dreamt als Ben van werk op een kerkhof. Voor Jimmy de Haan is het meer als een baan. Hij is graafschilder en onderhoudt graven. Dadelijk praat ik met hem
Ja, en hoe is een bijzondere vak tinkeling der platen bij. Zit ze weer er al mooi bij de kriesdagen ben ik weer even op het Tjerkhouw bij mijn Heidwest. Even netjes maken en het gemis Johan is nog heel tijd grut. Ik lijk steeds meer op jou. Wat kersto betinken? Graag die nummer in de omroep app. WhatsApp mij 026 4 Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de Boer. Goed en het joer. Kompas Reclamewerk is de reclamespecialist van Friesland. Advies, ontwerp, productie en uitvier. Kompas regelt het. Waar elke reclameuitering. Kompas.nl. Zin in lekker eten, maar het mooiste uitzicht van Te Herne bij Is aan de Orne. Kist het hele hier te jachten voor ontbijt, lunch, diner en nog volle meer. Kom wel op de ziel, want restaurant aan de Orne is 7 knietje on het wetter. Kompas Reclamewerk zet als eerste in Friesland in op 100% worsen van de takkomst van Friesland. Zaken goed bijhouden. Archieven vertrouwd vernetig je litten. Al has 30 hier, Product.frl Drachten. Binnen 24 uur alle gevoelige informatie voor goed wijn. Droommeester mij een beheining. Maar gewoon CA Plus, een certificaat, hè? Digitaal en papier van bedrijf, de zwarg en particulier. Vertrouw op Product.frl Drachten. De enige echte meubelopruiming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relaxfauteuils, maar ook boxsprings en matrassen gaan no voort, maar echte kwattings, om het wel 60%. Woonvoordeel de Vrede, transportwijzandje op een Jouwer. Goedemiddag. Maar Johan Terpstra. Kom verder. Omroep Friesland. An orchestra of angels, and they're playing with my heart, yeah. Must be talking to an angel, must be talking to an angel, must be talking to an angel. Must be talking to an angel, must be talking to an angel, must be talking to an angel. Must be talking to an angel. Talking to an angel, must be talking to an angel. Must be talking to an angel, must be talking to an angel, must be talking to an angel. No one on earth could feel like this. I'm thrown and overblown with bliss. There must be an angel playing with my heart, yeah. And when I think that I'm alone, it seems there's more of us at home. It's a multitude of angels, and they're playing with my heart, yeah. Must be talking to an angel, must be talking to an angel, must be talking to an angel. Must be talking to an angel, must be talking to an angel, must be talking to an angel. I must be hallucinating, watching angels celebrating. Could this be me activating all my senses, dislocating? Christmas
orchestra of angels, they're playing with my heart, yeah. Na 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 Goeiemiddag. Omroep Friesland. Het is wintertijd, uit de lucht valt een wit tapijt. Het is wintertijd, maak nou een sneeuwpop, anders krijg je spijt. Het is wintertijd, de warme zon is hier ver vandaan. Het is wintertijd, maak nou een sneeuwpop, want dan blijf je staan. Een witte sneeuwpop met zwarte knopen, is net een mens, maar hij kan niet lopen. De lucht is grauw en het wordt al donker in de stad. Witte takjes aan de bomen, wondermooi om van te dromen. De zomerzon, die hebben wij alweer gehad. Het is wintertijd, uit de lucht valt een wit tapijt. Het is wintertijd, maak nou een sneeuwpop, anders krijg je spijt. Het is wintertijd, de warme zon is hier ver vandaan. Het is wintertijd, maak nou een sneeuwpop, want dan blijf je staan. La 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 la, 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 la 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 la. Een arreslee rijdt door de straten, verliefde mensen staan te praten. Gouden sterren staan te stralen in de lucht. Warme huizen vol met mensen, met hun eerste nieuwjaarswensen. De koleman is uit de zorgen met een zucht. Het is wintertijd, uit de lucht valt een wit tapijt. Het is wintertijd, maak nou een sneeuwpop, anders krijg je spijt. Het is wintertijd, de warme zon is hier ver vandaan. Het is wintertijd, maak nou een sneeuwpop, want dan blijf je staan. Mapke heb ik, ja, mijn favorieten. En als het dan winter is, dan komt dat Mapke naar Vaskien. En daar is je in de makkers in. Al heel lang. Wintertijd. Even uit de kast hellen, hè. Goedemiddag. Dit is Omroep Friesland. Johan Terpstra. Ik al is de brood wiet. En Code Oranje, we hingen de slingers op in Goeiemiddag. Kerst net op Jitjes visite, maar het waar. Pak dan in kaas om de felicitaties over te brengen via de radio en televisie. Ja, moest eigenlijk een compliment opbrengen. Want ik let hier te bestrijders in de provincie. App het nou. Wat hebben we met je? Code Oranje dus. Rutten tegen verwarming on. Ventileren is ik wichtig. Ik praat erover met energiecoach Johan Broeren. Het magische toverbos van Gina Boonstra. En dat dadelijk heb ik contact met Jimmy de Haan. Hij is graafschilder en onderhoudt graven. Dadelijk zijn verhaal. Tink en Link.
En daar platen bij betinken. Ja, dat die wel nu dagen. Ik zocht een soort plaat bij binnenkom. Ja. Wat positief? Jazeker. Ik wil mijn gevoel. Ik vond Stef Posse, papa, ik zo mooi kreeg, hè. Oh, dat komt zat binnen. Hinke zei het, ik vind Phil Collins mooi posten, Johan. It's another day for you. You in paradise. Another Day in Paradise. Oene, Burial Ground, de Decemberists, Janke en Anneke. Ja, die komt bij Ik Mijn Noemer. Omke Wopke, de begrafenis past er wel bij. Nou, die komt al een soort meer binnen. Groeten uit de Jouwer. En mooie foto's en beelden op televisie. Ja, dat is uw cameraman Alle, hè. Als de kans heeft om de televisie bij aan te zetten, dan zoek dat zeker dwaan. Hij riet nou in de omjouwing van Ljouwert. Nienke, ladder naar de hemel. Jeroen van Zeist, van Zelst. Mariet Zeist. Hoi Johan, ik denk aan Vincent van Don McLean. Ik zan juweeltje. And when no hope was left inside on that starry, starry night, you took your life as lovers often do. Harm en Foekje komen wij Sietse van Pieter Wilkers. Tapostelijk en Homme met Johan. You Raise Me Up van Josh Groban is mijn linkplaat. Mooi midje. En Martin zei het gevoelig, maar wel een stukje treest met R.E.M. Everybody hurts sometimes. Ja, och. Ja, die Tinkerlink-computer, dat kan net missen, want dat weet je het. Ja, als er vaak terug komt, dan had ik een grote kans om de linkplaat te worden. En dat is het wel. Door de Veeman, de begrafenis van Omke Wopke. Jerrestem krijgt al even voorbij komen. Onder oren ik nog onvregen en links terug Joop, Gerry, Tineke, Hiltje en ik Johan. Jan Bokje bracht mij juster de groetenis van uw Omke Wopke, want die wie stoon. Ik waard ik genoegen om mij op begrafenis en daarom luts ik jou de pronk maar om. Doet ik best hoe kan wie krekt of brul of twiet. Ik ga niet weten dat uw Omke Wopke zijn familie hier. Uw mooie Katrien die zong een psalm wil Omke shoot. Haast verzoekte is in grutte hege hoed. Hoe is het, krijg ik kast een slokje raas de liedse reden kei. Want als ik net een slokje krijg, nou dan verdom ik het aan mij. En de vrouw die koelde alle je ach heer. Uw liedse leven Omke Wopke samen deer. Hij wie in het laatst ons zijn marij, vrij wat in de skieterij. Maar nou is die ja de stumper samen maar wij. Je de kisten tegen gon wachten bij uw Omke Wop. Alle jaren nog eens een keer. Wat leidt er daar nou restig? Zijt uw mooie Katrien, zo onschuldig krijgt als wie het een ben. Als ieder hield zijn lippen nemen kweer nog dien. Maar grutter soeplap, grutter smeerlap, meesken had er nee bestien. Maar door raas de jelle sjouw, dat is net weer. En raam dus mooie Katrien voor dadelijk in het hier. En Jelles komt en Omke sjoet die hol op de wek en Hansje mij. En doe weet in ene samar een hele vjochtpartij. Meesken help hij doch niet de op Omke sjoet. En hij plofte op zijn grutte hege hoed. Die weduwe was een skolsa plat onder Omke zijn grauw gat. En de stumperzegel zie het er op het pad. Doet hij uw rijnkaam zoet alweer van voor wij on. Omke zou ik stek hem neer, want hij wie poer. Maar Jelle Sippels die gaf mij de flessen kleer. Zei Omke prioris en doe weer de ruzie oer. Omke zei, mijn hoed is plat, maar oor zit goed beslijn. En doet toch we maaien waar uw Wopke op boerenwijn. En doe gongen wij op stap voorop rondsjoet. Op zijn kop die grutte platte hege hoed. En we hinden dadelijks west ieder maar net een herbersteen. Want doet sjoerd dat zich rapper ho. We keep je drees nog hier. Ja, dat likt het mij goed als zij reden kei. Maar dan met die Wopke ek nog een keer mee. Nou, wij wie een gauw beret. Omke waard van de wijn nou zet. En die scoden wij doen onder het biljet.
Jan en Godse Siepel stond in een partij. En de waard voor dadelijk zag aardig preun. En hij omgesjoerd op lijst net wies der best. Nou, dan hienen we er nog verloren bleun. Maar omke zei wij met weer voet, dus wat maar in de groen. Wij gaan wij verder op kaslijn. Geen nog een keer roem. En wij gongen weer op stap voor op Rosjoert. En die stapte nou al de goede voet. Hield al achter in de rigel en er zo'n liedse reden. Kei je langs al omke leven, hij leven vrij en blij. Jan en Godse slipt de rest nog op een wijn. En nu reist die Rwan al aardig op zijn eind. Doe ineens een lange get, ja ik bedenk me wel wat let. Maar die zonke stiert nog onder dat biljet. Verheerst die doe in één de hele rigel is stil. Dat ze zei, ja, daar help je een bliksem om. Wij met weerom, want omke wopke met ik mij. Dus beginnen wij maar weg van voor wij hoor. Want als de baas van spul er zelfs net eens bij is. Nou, dat vind ik van geen donder zo'n hele begrafenis. Dus wij gingen weer om naar de kaslijn. En we smeerten omke wopke op een wijn. Voordat we gingen, moesten wij de man nog een paar slokjes ha. En toen gingen we tegen Fleuren, waarom het Tjerkhof daar. Doet wij daar wingen, moesten we eerst een slag in troon. En dus kopten we omke wopke in de groen. Lange get zijn uit ik meen, nu is de vaststelling wel dien. En nu keep je wij weer om, ik nog maar in. De begrafenis van Omke Wopke. Doe de Veeman, wie dat? Wat is er op de radio? Wat jij ik daarvan stil? Al is een mooie plaat. Dit ik van vroeger ken. Ik viel niet goed, ik viel niet thuis. In eigen Frieske taal. Al is een goede gast. Al is een mooi verhaal. Goeie medium. Dat jij wat ik ben. Ik zeg hem moeder als dat kind af. Ik doch niet meer gezien. Oh wat Friesland. Ik ga hem onder hele duik. Dus beste Johan, waar komt er je naar? Ja, het onderwerp, hè. Kreeg ik nog bericht van Jan Tien. Wat interessant dat je hem kreeg. Ik even over graven praten. Ik vreeg juist nog om mijn zwager. Hij is begrafenisondernemer. Hoe zit dat nou met winterskwaar? Hij graapt er nog alles annuleren. Hij nog net een serieus antwoord van. Maar mooi dat je hem te even besprutsen hebben. Wie krijgt ze teren tussen Toven en Ian, hè? Ja, dit is wat oors, hè. We komen er al hier wel eens voor zelfs, hè, op het Tjerkhof. Bij een graaf van een dierbare. Om even stil te staan, te bedenken. Of een blomkedel te lezen. Maar achter al die graven zit ik een soort werk. Van het schilderen van de graafsteen. Onder het onderhoud. Zodat alles direct krees en mij respect bijleidt. Een bijzonder vak. Dat net elke keer bij stilstiert. Jimmy de Haan, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Dat is graafschilder, hè? En dat doet ik het onderhoud van graven. Ja, wat is dat graafschilder? Nou, graafschilder, dat is misschien wat uitlachten, dat, maar in het algemeen is het onderhoud van de steen. Dus soms met de letters op verven worden. Soms zit de steen scheef met de weer recht zetten worden. Sommige flirren, hè, hij heeft van die tegelfileren erin die soms loslessen, die lezen we er wat op naar in. Dus eigenlijk zorg je dat de boel er netjes bijleidt. Ja, dat was net een jongensdream van, denk ik, hè, om dit te doen. Maar ja, hoe best je bij in dit beroep te landen gaan? Nou, dus hij hier al heel lokaal, ding die het. En die ging mijn pensioen. En die zei, moest ik een deel ervan overnemen. En dat liep mij wel mooi. Ik denk dat is een mooi bijbaantje er eigenlijk bij. Doordat het was in de maand in het simmerseizoen. En dan eigenlijk een boestentje extra. Ja, dat... En, ja, nee, toen was jij... En toen zei een vriend van mij, die zei, ja, maar dat kist dus eigenlijk is zo mooi. En de reacties om je heen. Ik zei, we kennen eigenlijk wel eens wat sociale media om heen doen. Nou, ik zei, dat werkt het net. Maar ja, nou zitten we hier en is het niet volledige baan. Ja. Dus dat werkt wel. Nou, prachtig, hè? Mooi. Ja, ben er ook hele oude graven die stonden haast?
Ja, zeker. Zeker in van gemeentes ik wel oorlogsmonumenten erbij. Maar daar ben ik nog wel graag die nog ouder, hè? 1800, 1820, die kanten op. Die heb ik net in onderhoud, die heb ik wel gerestaureerd. Oorlogsmonumenten heb ik daar wel in onderhoud. Hè? Dus daar zit ik altijd wel een bijzonder verhaal achter. En die moet ik altijd van jou maar 4 maaien zijn. Met dat alle keer weer mooi erbij staan. Ja, hey, dan toch even. Hè. Is er een moment of verhaal dat hij altijd bijbleun is? Jimmy. Oh, ja, dat is... verhaal bij hem bleef altijd wel bij natuurlijk. Maar ik heb als een vrouw gewoon die voor haar sterren alles zelf wil regelen. Dus die had de hele steen alles zelf had die regelen. Ik voor haar dingen, ze had zelf de steen als Sjoen. Voordat ze versteerden. En dat ook het onderhoud nooit nog, dat heeft ze aangekocht. En elke keer dat ik bij die stien kom, dan denk ik, ja. Ik heb bij die op de bank zitten, die kist. En de meesten waren vaste dorst, die kist natuurlijk net. Dus dat vind ik altijd wel een bijzonder verhaal. Ja. En is dat het dan? Maakt het dat teamwork zo mooi? Of weer er volle meer dan dat alleen? Ja, het is een heel dankbaar beroep natuurlijk. Er zijn mooie projecten vaak bij. Zoals van het Zimmer hebben we in Oterdun. Het leidt bij Delfzijl in de buurt. En dat is verdwenen in het dorp wat momenteel ik woon in media is. We hebben 52 monumenten gerestaureerd op de Zeediek. Dat biedt wel een unieke locatie natuurlijk. Mij uitzicht over de Eems. Dus ja, er zijn al die verschillende. En de verhalen en sommige mooie monumenten. Elk monument heeft zijn eigen verhaal. Dus dat is, het is al een mooi dankbaar beroep. Nou, mooi dat we dat eens even mee krijgen. Hey. Jazeker. Ik zou zeggen, een soort succes bij het werk was dorst, hè? En een mooie dag, Jimmy. Ja, dank u wel. Hoi. Mensen, jij bent de Jonas Brothers. Cut my heart about 1-2 times. Don't need to question the reason I'm yours. I'm yours. I know the earth will lose a fight just to see a smile. 'Cause you got no flaws. No flaws. I'm not trying to be your part-time lover. Sign me up for that full-time. I'm yours. All yours. So what a man gotta do? What a man gotta do to be totally locked up by you? What a man gotta say? What a man gotta pray to be last good night and your first good day? So what a man gotta do? What a man gotta do to be totally locked up by you? What a man gotta do? What a man gotta prove to be totally locked up by you? You ain't tryna be wasting time on stupid people and cheap plans, I'm sure. I'm sure. So I give $1 million just for you to grab me by the collar and knock on these doors. These doors. I'm not trying to be a part-time lover. Sign me up for that full-time. I'm yours. I'm yours. Ooh. So what a man gotta do? What a man gotta do to be totally locked up by you? What a man gotta say? What a man gotta pray to be last good night and your first good day?
Friesland van Fjouwer Size. Wow, wat is dit mooi. Onderwijs. Ja, dit is prachtig. De ideale combinatie van muziek, nijs en heftegroen. Ik begin met een meer een charme-offensief. Als toen de wijsbis naar huis. Help, dit is eng. Als stond iets hier een best. Hé, wacht eens. Of al lekker op de bank zit. Zo is het ook. En dat gaan we ook doen. Maar Erik Ennema Komen er al wat ideeën binnen eigenlijk? en Jan Durkdaan. Wat weer eigenlijk de gedachte destijds toen dat oprichten waard. Van de middag van Fjouwer Size En dan maar voorstappen. en de wijs. En nu dit. Met Boldeman Reizen ontdekt u de mooiste plekken en profiteert u van het grootste aanbod. 8 dagen Oostenrijk vanaf €599. Kijk op boldeman.nl. Luzak biedt het beste onderwijs en waardevolle ervaringen. Zo kunnen Luzak-leerlingen in het buitenland een taal leren, een periode highschool doen of vrijwilligerswerk in Afrika. Zodat ze de wereld leren kennen en zichzelf. Zonder studievertraging. Kijk op luzak.nl/beyond. Luzak, zo goed kan onderwijs zijn. Bij kozijnshop.nl doen we graag een deurtje open over kozijnen. Want als de webshop in kozijnen weten we daar alles van. Bestel je kozijnen razendsnel op kozijnshop.nl. Een trimester highschool in het buitenland? Met Luzak en YFU Nederland kan het. Zonder studievertraging. Kijk op luzak.nl/beyond. Ook nieuwe kozijnen nodig? Bereken direct je voordeelprijs op kozijnshop.nl. Deze is voor jou, supermoeder die race, rent, regelt, kids, deadlines en middagdipjes. Maar goed dat je een Kansi-appel in je tas hebt. Uit Nederland. Kansi. Power to go. 5 dagen alles inclusief in Nederland, Duitsland en België. Enjoy Hotels. Hoe kan het voor zo'n prijs? Boek nu enjoyhotels.nl. Bij Specsavers vinden we dat iedereen goed moet kunnen horen. Daarom vergoeden we uw eigen bijdrage voor 1 hoortoestel. Dus het scheelt nogal waar je naartoe gaat. Stel, u heeft een basisverzekering bij Zilveren Kruis en u koopt 2 hoortoestellen in categorie 4. Dan betaalt u bij Schonenberg €329 eigen bijdrage en bij Specsavers €165. Dat scheelt toch al snel, een flink bedrag. Iedereen goed horen. Daar zorgen we voor. Specsavers. 5 dagen alles inclusief vakantie? Boek nu enjoyhotels.nl. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Ja, ik krijg nog een tip in de omroep-app voor het rieten. Mij glijden sjoch naar de sporen van die vakganger. En de spiegel, die eigen sporen. Sjoch geen sporen meer op de Wiertediek. Dan zit het op ijs. Dus gaslos en net remje. Jouten tegen dank voor de tip. Ja, en hoe zit het erbij in de provincie? Jacob. Het is nog heel iets code oranje in Friesland. En dat betekent dat meestal niet de dik opgaan, rekening houden met het winterske waar. Jamie Tol van de Rijkswettersteert zocht dat het oeral in de provincie bikkeling is om de rieken vrij te krijgen en te houden. En had hij hem de tip om vooral op de rechte rietbaan te bedoelen, want de linkerbaan die is minder goed te bedienen. We proberen die wel vrij te maken hoor, maar er zijn momenteel meer dan 60 wagens op de weg in Friesland. En het is gewoon hard werken. Maar die rechterrijbanen die zijn eigenlijk het best bereidbaar, laat ik het zo zeggen. En op de provinciale dieken is het beeld eens hetzelfde, zocht Raymond Zielstra van Provinciale Wettersteert. De provinciale dieken, het is eigenlijk overal wiet. We zijn met man en maag bezig, continu in wedstrijden te scoren, te strooien. Om het dieken zo vol mogelijk als kind te houden. Maar het op een romreis binnen, dan ben je eigenlijk alweer wat wietig. Dus het is wel een beetje dweilen met de kraan hier. Maar qua ongeluk, maar ik zei, valt het meer naar taai, hè? Aqua zo loud is zo dicht voor beziekers in verband met de waarsomstandigheden. De verwachting is dat de beste tuin morgen wolwer iepen kan. En de rijden joert volle minder trein in Friesland en bussen rijden hier rondal net. Deze passagier van de morgen dus om een nacht naar het station van Leeuwarden gaan. Het is vervelend. Ik had het wel een beetje verwacht. Toch zing je hier? Ja, je wil toch hopen tot het laatste moment dan, hè. Gelukkig vind ik het niet zo heel erg om te wachten. Want ik had al wel een backup plan, zeg maar. En wat is het backup plan? Dat is mijn werkgever. Die heeft mij maandag ook al hier van het station op komen halen. Gelukkig vandaag wil hij dat ook weer doen. Dus je moet toch een manier hebben om naar je werk te komen.
De Naïze Semse die de gemeente wat is Friesland Toonsdie in Kolm hadden, zo gaat net terug. Dat had te krijgen met de sterren van een 8-jarige famke uit hetzelfde dorp. Een 34-jarige vrouw, de mem van het slachtoffer, het vertocht vermoord of deerslag op het famke. De drama rekt dus al het jip. Het is onbegrijpelijk en het verschorend, zei burgemeester Johannes Kramer van Wat is Friesland. De sneeuw gaat in de middenuur in wierte sneeuwbuien. Het zwaart dit keer weer voor glijdens. De Zuidwienersmaat ontstond hier een hut in het westelijke kustgebied. En zorgt er voor de maximumtemperatuur krijgt Bob het vriespunt. Morgen is het meest bewolkt, vaak droog en bij een matige wind wat komen. Het kwik komt door de Bob 0, maar er kan in een lokale bui toch glijdens ontstaan. Morgen ook een steuring bij eerste Rijn of wierte sneeuw. Maar gaat de Delsdag al gauw oer in echte sneeuw weer. En in de nacht nijfree bloedt het dan stevig trosnijden. En dat is maar het morgens weer. Voor de lijst. Jacob Tiegetank volg je het nijs en vanzelfs alles wat er speelt op dit stuit in de provincie. Dat ken via de Omroep-app, WhatsApp. De Omroep-app, ja, daar vies ik de WhatsApp is een bericht in Krietkerst Varuurs, als dat worst. Berichts-boppen, app-uurs, het tekstwolkje en de website omroepfriesland.nl. Ja, daar is maar eens even Shen in de provincie, want hoe is de situatie op de dik? Uw cameraman, Alle Faber, zit in de Fjouwer keer Fjouwer en riet tot de provincie. Dadelijk hebben contact met hem. Ja, en haast de kans om de televisie erbij aan te zetten als toch thuis aan het werk bent. Ja, doch dat even, dat is goed de provincie erbij leidt, want er is een camera die dat continu in de gaten houdt. In het joggetje 90 scoorde Hart deze grote hit. Jongeres Ann Wilson van Hart Wallet noemt het Sint-Wurg net meer live, jongen. Ja, jest meer dadelijks wel. De plaat. All I Wanna Do Is Make Love To You. Ontdek de magie van theater tijdens het Nationaal Theaterweekend. Van 23 tot en met 25 januari beleef je cabaret, musical, dans, muziek al vanaf €10. Vind jouw theater op nationaaltheaterweekend.nl. Wordt het deze zomer weer vechten om een strandbedje? Of kies je voor de rust van het hoge noorden? Nordic neemt je mee naar de middernachtzon. Oneindige bossen, diepblauwe fjorden, wildlife. Start je avontuur op nordic.nl. Nordic, de Scandinavië-specialist. Jij wil dat mensen moe van je worden. Waar wacht je op? Start de cursus Slaapcoach. NHA Thuisstudies. Een goed begin is de halve prijs. Nu, 12 maanden, 50% korting op alle pakketten van e-boekhouden.nl. Kies een van onze 700 thuisstudies. NHA Nu met gratis tablet. e-boekhouden.nl. nu 50% korting. Kraakbeen is een essentieel onderdeel van je gewrichten. En dus zijn we dit bij VitePro niet vergeten. VitePro bevat namelijk mangaan. En dat is goed voor de aanmaak van kraakbeen. Probeer VitePro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. Als je reist met Jozer, kom je op de meest bijzondere plekken. Wereldwijd in bijna 100 landen. Zo ervaar je de cultuur en leer je de mensen kennen. Jozer. Reizen met oog voor de wereld. Probeer VitePro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. Goeiemiddag. Maar Johan Terpstra. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Standing by the road.
Heart. En all I wanna do is make love to you. Wij in de slingers. Ja, ik mijn koord oranje kist de slingers ophingen. Just nou, als net op je visite-kist. Het jubileum van die collega net vierde kist op de zaak. De oplossing, breng het oer via Goeiemiddag op radio en ik op televisie. Zet die felicitatienummer op app. Dan komt het je dadelijks nog voorbij. Ja, hoi. We hebben in ons dorp zo'n goede help omdat het sneeuwskoon, ze met druk dwaande, om de strittenskind te houden. Soms je helpt graag, een handje mij. En als er één help nodig is, dan wij het graag. Ja, groeten van Marina en Jelle. Prachtig, hè? Ja, dan ik vond even naar de oproep van Rea. Beste meester van de omroep. Kun je me oproepen dat mensen dit joert vrij binnen de sneeuwsko pakken en even mij helpen. Dus zwaar ik dit gewoon terug bij alle instellings voor ouderijn en meestal mijn handicap, maar ik de thuiszorg. Al die mijwerkers hadden nou echt wol te druk om ik nog de paardjes te scoren bij de meesten thuis. Als de mijwerkers op een snuffel gaan, dan zit de zorg al heel dal aan. Dus waar ken ik even de paardje van de oud-borman of borvrouw even scoren. Ja, als de televisie on heeft, dan sjoest de beelden in de provincie. En Alle Faber is dus cameraman. Die zit daar in die fjouwer. Maar de camera daar plakt. Zin er achteruit. Alle, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag, Johan. Ik werd hingen stuurt, best jest. Nou, ik zit op het moment tussen Battle hier en Bedaard ben ik. Ik heb de auto aan de kant zet. En het is hier vrij rustig alweer. Maar de zus onder het waait. En dat alleen van die witte sneeuw waarop het die komt. Alleen van de weiland. Wij dus op betekent dat iets sneeuwduntjes, iets verkeersdrempeltjes. Ja, op het stuit Jeres joch ik wel dat de dieken daar wel vrij redelijk te brieden binnen. Hè? Ze zijn vrij sneeuwvrij. Ja, de beelden erin. Ja, ik krijg even terug kort kwaaienwest en Britsum en zo. Nou, de min op de dieken wordt natuurlijk eigenlijk helemaal net strooit. En het is koud, dus dat is wel even, dat zit er een winter wonderland uit alweer. Kriskaatachtig. Ja, kriskaatachtig. Dus wel voorzichtig, hè, alle? Ik doe zeker voorzichtig. Ik ga een vierwieldrijven, ik rijd naar Bedaard en dan rijd ik even door Reertjerk, Oentjerk. Dus meestal is het hier, dus een grote blauwe jeep. Ja. En er zit broadcast zit erop en tv, radio. Ja. Dus... Goed, dat is het. Ja. En dan om 4 uur is het door de provincie, hè? Ja, het is tot 4 uur in de provincie. Dus ik wil even die kant van de woning richting Boetenplas. En dan even via Drachten steeds weer waarom ongeveer. Nou, hartstikke mooi. Dat is een beetje de... Dan houden we het een beetje in de gaten hoe het in de provincie bijleidt. Ik zou zeggen, zet hem weer in zijn ien voorzichtig, of in de twa. Ik zet hem voorzichtig in en ik hoop je van de bermen voor te komen. Het is wel leuk. Als ik een scherm op televisie, dat werkt het. Ja, heel voorzichtig even, hè? Heel voorzichtig even. Heel voorzichtig. Net in ja, denk je het. Nee, je wordt juist het. Hij riet weer. Hij riet weer. En dan gaan we richting Bedaard. Dus meestal zwaai maar even. Dan kom je op televisie op Boetensteer. Ja, heel mooi. Heel goed. Ja. Alle soort succes en voorzichtig, hè? Ja, dat doen we zeker, Johan. En tot vanmiddag. Want ja, nou, de televisie erbij aanzetten. Dat is juist weer alle in de provincie riet familie. Als kind had ik een vriend waarmee ik alles deed. Als hij begon te vechten, dan vocht ik met hem mee. Als ik in het water sprong, dook hij erachteraan. Een mooiere vriendschap kon er in mijn ogen niet bestaan. Totdat hij verhuisde naar een ander
momenten om aan te stemmen op Omroep Friesland. We weten wat er in Friesland gaande is. Zijn we op de hoogte. Leuke mensen ervoor, brengen het goed. Dit is Omroep Friesland. Prachtig mooi. alles wat er speelt. en Lonely Boy. Wij in de slingers op. Sander en Griet van de bioscoop Drachten. Ja, geen slingers bij u, Johan, in Drachten. Spietig, maar we moeten voor de tweede keer in 24 hier het waren dichtgehouden van de jong. We hopen dat de gasten snel weer welkom binnen. Hou de website en socials in de gaten. Ja. Dat soort bruggetjes ik kwijt. Komt wel een soort binnen, maar we hebben het mij te krijgen. Mij te nemen. Mijn broer Sjoerd wordt 50 jaar. Spieterkanaal kennen wij net naar die taal. Maar zodra het werk in, komen we die kant op. Lokkenwinsken van de Boerkes van de Jouwer. En mis het gebak voor het jubileum van collega Lieneke. Lokwenske topper. Joert Tolven, hele collega's. Ja, alle dagen is het feest. Maar ja, Joert dan even net. Groeten van Maaike.
Marianne en Gerrit, Joet ben is ouders 24 hier trouwd. Lokweeske heit en mem. Mooi dat wij de slingers ophingen. Je kennen bij de omroep. En hier werd zijn hulde onder meesten die drokt aan de binnen om de diekenskind te houden. Van Pieter. Via deze weg wil ik mijn heid feliciteren. Vandaag 88 jaar geworden. Romke Kroondiek uit Kouden. Draai maar een mooi Fries plaatsje farm. En een dikke tuut uit Belsum van Carolien. Ellie zei dus zo'n Marco Lei uit de Geerstad van de morgen Ljouwen de theorie hellen voor het auto rieden. Lokwenske van die heid mem en die broer Chris. Ik dacht dat dit wel slingers verdienen. Nou ja, zeker Ellie. Bij deze hè. Dit maandje is Sjoerd Ettema en had Sjoerd zijn jitje. Mooie foto in de omroep web. Sjoerd wordt Sjoerd Seijs hier. Sjoerd bent in Skoezem. Groeten van Paken, Evert en Beppe Dora. En Marjan zei, ik ging de slingers op van mijn zuster Nienke Ploeg Sudema. Ze werd Sjoerd 51 het feest waar het oor zijn vanwege de snier. Nienke, proost. En ik ging de slingers op van mijn zuster Nienke Ploeg Sudema. Ze werd 51 Sjoerd het feest waar het oor zijn vanwege de snier. Nienke, oh, dat is dit de dubbel in. Ja, oké. Excuses, sorry. Ja, ik word even bellen en dat doe ik bij Hinke. Want goed bericht Hinke, hè? Goeiemiddag. Goedemiddag, Johan. Ja, dus zei ik ook graag de slingers op in je van mijn collega. En dat is Lisette. Ja, dat klopt. Ja, wat zij hadden verzwaren, dat is toch veilig parkeren koerst, hè, op die werk? Absoluut, ja. En waar is dat die werk? In Bonifatiushuis in Snit. Ah, nou, en wat moest er wel gebeuren om dat zo veilig te krijgen voor die? Nou, het is een heel groot parkeerterrein en de oprit, dat rent al je scheef. Dus dat hier helemaal sneeuw vrijmaken en maar zout strooit. En dan parkeer je vaak niet zelf en de dik verder het ze helemaal sneeuw vrij krijgen. Nou, dat verzinnen te slingers, ja. Bij deze, die sturen we even op. Als het even hingen bloost voor het adres, dan komt dat helemaal goed, Inke. Hartstikke leuk, super. Ja, en de beste correct, hoe lang maar het werkje? En Jelveson. Jelveson. Dus dat valt daar. Ja, en kon de collega's al je wat op het werk komen? Had er wat een beeld bij? Ja, volgens mij is dat nota iedereen nog te plakken aan. Nou, ja. hartstikke mooi. Zet hem op, Hinke. Dank u wel. Fijne beetje. Werk ze, hoi. Dank u, hoi. Ja, misschien net on het werk, maar thuis dan, hè. On het werk met de verwarming on en de ruiten dicht. Maar hoe zit het met het ventileren? Toch is dat wel goed. Daar praat ik erover, na met Johan Broeren. Hij is energiecoach bij de gemeente Zuidwest-Friesland. Over het belang van goede ventilatie en hoe dat eenvoudig aanpakken kerst. Nou, nächste keer nog, hoor hem hier bij Omroep Friesland. Radio en televisie is dit Goeiemiddag. Maar nou, Foreigner. You're as cold as ice. You're willing to sacrifice our love. You never take advice. Someday you'll pay the price. I know. I've seen it before. It happens all the time. You're closing the door. You leave the world behind.
Zaken goed bijhouden. Archieven vertrouwdste neer te gelitten. Al haast 30 hier, product.frl Drachten. Binnen 24 uur alle gevoelige informatie voor goed wijn. Droomheester mijn beheining. Maar gewoon CA Plus, een certificering, hè? Digitaal en papier van bedrijf, de zwarg en particulier. Vertrouw op product.frl Drachten. Die lekkere ijsjes uit jouw supermarkt. Die maken wij bij Holiday Ice in Sint-Nicolaasga. Help jij mee bij het maken van de lekkerste ijsjes van Nederland? Bekijk onze vacatures op werkenbijholidayis.nl. Zin in lekker eten, maar het mooiste uitzicht van te Herne? Bij Us aan de Horne. Kist het hele hier te jachten voor ontbijt, lunch, diner en nog volle meer. Kom wel op de ziel, want restaurant aan de Horne is zuiver knietje on het wetter. Hebben jou hinder van een loszittend keusgebied, klikgebied of frame? Kunstgebied aan huis komt bij jou een hoes en lost het voor jou op. Willen jou bij zwargelis leidje, eten en praten kunnen? Bel je dan met Kunstgebied aan huis via 0683 252 162. Zwargelis leidje, mijn Kunstgebied aan huis. Of sjog op kunstgebiedaanhuis.nl. Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Katrien Straatman met het NOS-journaal. Tijdens de jaarwisseling was er meer geweld en agressie tegen politieagenten en andere hulpverleners dan vorig jaar. Volgens cijfers van het ministerie van Justitie en Veiligheid ging het om ruim 500 hulpverleners tegenover zo'n 350 bij de vorige jaarwisseling. Tot 2 dagen geleden zijn er ruim 170 mensen opgepakt voor incidenten rond de jaarwisseling. En ook dat is flink meer dan andere jaren, zegt minister Van Oosten. Eerder zei de politieleiding al dat agenten en hulpverleners doelbewust in hinderlagen zijn gelokt en werden beschoten met vuurwerk. Volgens de VN maakt Israël zich schuldig aan het systematisch discrimineren van Palestijnen op de westelijke Jordaanoever. In een nieuw rapport beschrijft de VN hoe het leven van Palestijnen in de bezette gebieden steeds meer wordt beperkt en onveilig is geworden. In het rapport staat dat dit in strijd is met het internationale verdrag dat rassenscheiding en apartheid verbiedt. De Franse minister van Buitenlandse Zaken heeft gezegd een plan voor te bereiden voor het geval de VS daadwerkelijk Groenland binnenvalt. Hij zei dat in reactie op het zinspelen door het Witte Huis op een militaire actie in Groenland. De Franse minister zegt samen met Europese partners na te denken over een reactie. Hij gaf verder geen details. De eredivisiewedstrijd tussen NEC en FC Utrecht gaat vrijdagavond niet door. Ook de 5 duels die gespeeld zouden worden in de eerste divisie zijn afgelast. Dat heeft de KNVB laten weten vanwege het winterweer. Over de wedstrijden van zaterdag en zondag in het betaald voetbal wordt op een later moment besloten of die kunnen doorgaan. In het amateurvoetbal worden alle wedstrijden komend weekende afgelast. En dan nog het weer. Het sneeuwt van tijd tot tijd bij temperaturen rond het vriespunt. In het westen wordt het net boven 0 en daar kan de neerslag steeds vaker overgaan in natte sneeuw of regen. Vannacht is het meest droog met een paar graden vorst. Morgen eerst droog, maar de bewolking uit het zuiden neemt snel toe bij 1 tot 3 graden. Dit was het NOS-journaal. Omroep Friesland, mijn goeiemiddag dadelijks. En ja, Orinoco Flow pas zo mooi bij dit waar. Maar eerst Disse van der Dijk dadelijk. Ja, ik kan het niet alleen, komt erom. Oor een minuut. De noffelijkste plak? Dat is thuis. Maak je het gezellig deze winter. En profiteer je van 20% korting op Luxeflex raamdecoratie. Wielst de warme winterweekend rennen bij Lippen. En alle gedienden, inclusief confectie en montage. Ontgauw bij Lippen. Hast het als jongen? Er is opruiming. Bij Kapel gaan wonen in Ljouwert en Boetenpost. Met alle sterke merken onder één dak. Ja, mijn kwattingen ontzo'n 20% op meubelen, bedden en accessoires. Kom, lichten we gauw gaan, want op is op. Zin in lekker eten, maar het mooiste uitzicht van te Herne? Bij Us aan de Horne. Kist het hele hier te jachten voor ontbijt, lunch, diner en nog volle meer. Kom wel op de ziel, want restaurant aan de Horne is zuiver knietje on het wetter.
De enige echte meubelopruiming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relax voor thuis, maar ook boxsprings en matrassen gaan no voort, maar echte kwattings om het wel 60%. Woonvoordeel de Vrede, transport bij Santje op een Jouwer. Goedemiddag. Maar Johan Terpstra. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Elke morgen, elke middag, elke avond, iedere nacht. Stel dat ik er wel, maar jij er niet was. Dan was morgen waarschijnlijk weer zo'n dag. Lege flessen op de gang. Lange tanden. Laten huren. Weinig zon en veel behang. Ik kan er niet omheen. Ik kan er niet omheen. Ik heb het geprobeerd, gedaan wat ik kan, maar alles
can sail with the Orinoco float. We can sail, sail away, sail away. We can steer, we can near, with rock and set the boat. We can sigh, say goodbye, cause it is to heaven. We can sail, sail away, sail away. We can sail, sail away, sail away, sail away. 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 Enya en Orinoco Flow, wie je dat? Dit is Omroep Friesland. Van Ian op jouw roeren. Goeiemiddag. Kritiek in Omroep, hè. Bim al richting Akremnes. Bim Derrel West bij de cameraauto. Nou, ik weet al dat de Joert al je slagert. Ruben zei het, hey Omroep Friesland, wat een mooie livebeelden op televisie. Ja, prachtig, hè. En wij zitten er op het stuitjescameraman Alla die riet in Oudtjerk. En thanks bij dezelfde, ja, ik zit de radio te harken. Hoe zit dat precies? Nou, op televisie, als die erbij aanzet, dan zocht de livebeelden uit de provincie. Dus cameraman Alle Faber is maar de auto op paard en daar zit de camera in. Het is een goeie beetje bij Omroep Friesland. Ja, we zitten een groot part van de dij binnen door. De verwarming on, de ruiten dicht. Maar hoe zit het eigenlijk mij? De lucht in hoers. Ventileren. Door we al je denkt men, maar toch wat ik goed. Waar is het al je goed voor? Daarover praat ik met Johan Broeren. Hij is energiecoach bij de gemeente Zuidwest-Friesland. Johan, goeiemiddag. Goeiemiddag, Johan. Nou, leef het waar zo haar, want ik denk maar dat met dit waar vanzelf zetten mensen alles dicht, hè? Ja, ze zijn bang om wat warmte te verliezen. Hè? Ja. Dat is, neem maar even nog op. Ventileren, wat is dat eigenlijk, ventileren? Nou, ventileren, dat dacht eigenlijk, er was eigenlijk wel eens wat skinnenlucht in de hoes. Hè? Nou, de oude luchtjes en de vocht, dit moest eigenlijk wel in het huis hebben. Hè? Mm-hmm. Ja. Ja, want wat ben ik de volgende van als dat dan net dorst heeft? Waarom is dat belangrijk? Nou, de gevolgen dat kunnen wezen dat het les van schimmelgeest of huisstofmijt, of allergieën, hoofdpijn en ook soms iets klachten. Dat is goed verse lucht erin gooien. Ja, nou bist u daar energiecoach en expert in. Wat komt stoot zien bij mensen tussen? Wat gaat er net goed, Johan? Nou, inderdaad, het huis helder dichtmaatje. En sinds ben er al je isolatieprogramma's vanuit de gemeentes. Hè. Er zijn 14 gemeentes van de 18 die hebben al een subsidieregeling. Daar ben ik al je isolatieprojecten vanuit de woningbouwverenigingen. En dan komt zo'n huis wat dicht te zitten. En dat is eigenlijk net hier de bedoeling. Nou, dan wil ik van Dijk wel graag weten als energiecoach. Hoe kan ik ventileren zonder dat de warmte eruit vlucht, zeg maar? Nou, de Rijk is altijd wel een beetje warmte kwijt. Maar de voordelen die binnen volle grutte, zeg maar. En dat ventileren, dat krijgt we aan door de roosters eigenlijk altijd in te zetten. Zo volle mogelijk. Altijd? Ja. De roosters wel. Dat is... hoe zeg je dat? Dat doe je 24/7 natuurlijk. Als de wind een keer verkeerd opstiert en dat dorst even dicht. Maar het mooiste is eigenlijk altijd even. Altijd even. Nou, duidelijk. Ja. Ja, en verder nog? Nou, er ben ik wat mechanische ventilatiesystemen. Hè, die de lucht afzuigen, zeg maar. En dat is ook wel balansventilatie. Dat hangt er natuurlijk een beetje vanaf. Wat is je budget en past het in je bestaande woning? Dus dat moet altijd even letten onderzoek je. En dan kerst ik nog luchten. Luchten? Ja, dat is dan de raam hier bezetten. Ja, dat is de raam hier bezetten. En dat giet ik nog wel eens mis, want dan willen de mensen nog wel eens de hele dag doen. Ja. En dat is eigenlijk net de bedoeling met luchten. Oké. Luchten, dat dorst eigenlijk het mooist. Morgens of jongens, even 10 minuten tot een kwartier. Dat is de nacht. Oké, want anders gaat alle warmte eruit en dan wordt de energierekening te heug. Ja, dan gaat er te volle warmte fut. Inderdaad, dat heeft een gevolg voor die energierekening. En ik voor die comfort, hè, dan verneemt ik altijd een soort tocht, steeds maar, hè, bij de vakken. Ja.
Nou, duidelijk genoeg. Hey. Zullen we dan besluiten met een eenvoudige tip... dat elke jood nog mee beginnen kan? Nou ja, de laatste tip die heb ik even genoteerd voor mezelf. Doe ik even in het Nederlands, ja? Ja, best. Ja. Stoken en de ramen open is niet nodig. Dat geeft veel warmteverlies en kost je dus geld. Nou, duidelijk genoeg, Johan. Hey, fantastisch, man. Dank voor het bijpraten en het delen van die tips. Oké, graag gedaan, Johan. En mooie dag, hoi. Nog een dag. Ja, doe ik. Johan Broer, een energiecoach bij de gemeente Zuidwest-Friesland. Hier dat. Hier is Anastasia. I'm out of love. Now, baby, come on. Don't claim that love you never let me feel. I should have known, 'cause you brought nothing real. Come on, be a man about it. You won't die. I ain't got no more tears to cry, and I can't take this no more. You know I gotta let it go. And you know I'm out of love. Set me free and let me out this misery. Just show me the way to get my life again. You can't handle me. Said I'm out of love. Can't you see, baby, that you gotta set me free? I'm out of love. Yeah. Said how many times have I tried to turn this love around? But every time you just let me down. Come on, be a man about it. You'll survive. Sure that you can work it out alright. Tell me yesterday, did you know I'd be the one to let you go? And you know I'm out of love. Set me free. Yeah, this misery, show me the way to give my life again. You can't handle me. Said I'm out of love. Can't you see, baby, that you gotta set me free? I'm out of. Let me get over you. The way you gotten over me too, yeah. Seems like my time has come and now I'm moving on. I'll be strong. Set me free and let me out this misery. Show me the way to get my life again. You can't handle me. No. Set me free. Set me free. Let me out this misery. Show me the way to get my life again. You can't handle me. Said I'm out of love. Can't you see, baby, you gotta set me free? I'm out of love. Yeah. I'm out of love. Set me free. Out this misery. Anastasia, wie dat. En I'm out of love. Goedemiddag, hier bij Omroep Friesland. De volgende op radio en ik op televisie. Dus just ik nog de beeld nu de provincie hoe het ervoor stiert op dit stuit. Ja, we moeten even bepalen wat het speeltje hoe het wordt. Nou, kom erop wel. Yes. Ja, dat was het bepalen. Hè? Mooie prijs. Speeltje het win bij het begin. Dit is het intro van een bekend noemer. Dat is haast naar jou vertrouwen. Maak eens kans op 2 bioskaarten van de film Anaconda. En de Omroep Friesland warme wintersokken. Blijheid hem. Dat zit op het spul. Nou, daarop heeft Jestje dadelijk naar jou vertrouwen. Maak er de kans op. En die warme wintersokken, dat is fantastisch vanzelfs. Ja, dit is ik wat. Aan de telefoon heb ik Maaike Groenveld. Goedemiddag, Maaike. Goedemiddag. Ja, bist er een beetje weer of net? Bist wat wekker? Ja, ik ben ondertussen wel bij wat wekker. Ja, want daar haast er al een hele nacht op zetten. Want 6 uur wist ook alleen maar werkje, hè?
Ja, wij zitten sinds vrede nacht in een nachtdienst. Ja, en dan mag je even uitsliepen. Want er zit in een bepaalde nachtdienst en een heel soort mensen. Ik ben heel blij met mij en mijn collega's. Wat dorst nou? Nou, wij zijn op het moment heel druk bezig om de dievenskind te houden, maar zout strooien en scholen. Ja, en dan ja, maar op bed en de hele nacht terugwerkje. De beste chauffeur bij Visser ATR. Haas is dat. Actief in de afvalsammeling, verwerking en recycling. En duistere werkzaamheden binnen, voor de bouwcontainers ophellen. Met bouwen sloopafval, maar vanzelfs. Nou dit aan de hand is, dan ben mij de struiauto's die kopen. Dat is nog net zo lang. Dit is die eerste jaar eigenlijk, hè, Maaike? Ja, klopt. Ik ben al maar jullie bij Visser rond werk. En ze hebben heel veel uit het strooiseizoen gekregen. Had ik in het strooiseizoen voor. Dus ik hoef het maar eens niet over op aan. Hoe is dat, hé? Het moest wel even wennen, maar het is echt prachtig leuk werk om te doen. Ja, en is het een beetje mannenwraad of valt dat wat daar? Nou, op uw steunpunt in Haas ben ik de enige vrouw, maar het is wel heel leuk. Ja, dat is heel stoer als dat dorst. Hey. En daar haast een opleiding verdienen. Dat kerst net samen, hè? Want er komt wel wat beschep. Waar mag je dan voor leren voordat je op zo'n strijdauto meist? Ja, dan moet je wel weten hoe het alles beginnen moest en hoe alles werkt. Want het zijn sneeuwscooters die zijn, als ik het goed zeg, 5,80 meter lang als ze klapt. Dus ja, het is wel een goed apparaat, best maar werk is. Ja, en dan mag de focus moet er echt heel bot opzetten, lijkt mij. Dan mag constant ik in de gaten houden. Wij is best, hè, maar dat grutte boert van de auto. Ja, wij rieden dan wel in een staffel van 5. Dus ik ried dan altijd als tweede man. Dan ried hij op de linkerbaan, in het gewone rijbaan en hier op de vluchtstrook. Ja. En dan heb je klaar voor de op- en outritten. Ja. Hey, hoe is de sfeer bij je collega's? Hoe gaat dat? Ja, heel gezellig. Het is wel 's nachts werkje, maar het heeft wel sfeer om met mij aan te gaan. Ja, als je weer een struimiddel ophel, dan is het aan te wassen en dan is het heel gezellig te wezen. Ja, het is heel gezellig. Het is wel leuk dat je mij aan binnen. Ja, nou ja, er was de seizoenen bij thuiskamer, even sliepen, aasten. Hoe let stapt ze weer op een vrachtauto? Dat eind van de middag? Ja, we hebben nou het eerste van tolvoer op tolvoer houden. Dus als ze straks weer rond binnen, dan zullen ze gewoon een uur 4, 6 bellen en dan kunnen we er weer in. Ja, hoe wie je dat vannacht? Wat gebeurt? Begon het nog te snijden toen ze nog aan het werk wist? Ja, dat heeft ze mij wel, hè? Ja, oude nacht moet ik zeggen dat het vrij rustig weer en dan rond die strooit. En vannacht hebben we net ons kool geweest. Dat is echt een beetje pas we hebben begonnen. Ja, nou ja, straks maar eens even zien wat het brengt. Leuk die even sprutsen te hebben. Hey, door de groeten aan die collega's en dank u het namen van heel Friesland dat je hem dat goede werk doet, hè? Komt helemaal goed. Hey Maaike, hoi. Hoi, hoi. Maaike Groenveld. Ja, aasten weer aan het werk om de dieken in Friesland en ik skint te houden. Dat doet ze mij, haar collega's. Je bent Siem en Sanne. Ja, met de zinnen om in daar op te rennen, om op mij te beginnen. Ja, met de zinnen. Binnen het hier, dan haal je rein op je paard. Ik vlocht het lak in mijn skaat. Maar als bosje stek wat moois. En dat verlacht het aan je daar. Zinnen strelen bij mijn jood. Ja, een bewarmte vers naar zo. Ja, met de zinnen om in daar nog te rennen. Om met mij te beginnen. Ja, met de zinnen. Ja, met de zinnen. Ik al weet ik net waarin. Ik sloeg net zonder kinderen. Die prachtige zinnen. Een baken die een rondje rint. Een ben dat water in de rand. Een boog vol kleur en kin ontstaan. Een stoel goud fine onetijn. Zinnen strelen bij mijn jood. Ja, onder rond de west naar stad. Ja, met de zinnen om in daar nog te rennen. Om mij te beginnen. Ja, met de zinnen. Ja, met de zinnen. Ik al weet ik net waarin. Ik sloeg net zonder kinderen.
zinnen dan net schijnt. Ik weet dat ik hem vinden ken in mezelf. Jou met de zinnen om in daar nog te rennen, om op mij te beginnen. Jou met de zinnen. Jou met de zinnen. Ik al weet ik net waarin. Ik zou net zo beginnen. Die prachtige zinnen. Jou met de zinnen. Om in daar nog te rennen, om op mij te beginnen. Jou met de zinnen. Oh, jou met de zinnen. Ik al weet ik net waarin. Ik zou net zo beginnen. Prachtige zinnen, oh de zinnen. Ze maakt die hele sjerre steek. Hier het nou ik een eigen YouTube-kanaal. Lekker. Voor de mooiste en leukste heerreportages. Ik vind op een moment erop. Zoek op YouTube. De wien, jasus. Het Omroep Friesland streekje hier. Ja, dat was een goed gevoel. Dat wel. Voordeelgordijnen? Voordeelgordijnen.nl. De Consumentenbond bewijst. Dirk heeft mede de laagste prijzen voor budgetboodschappen. Dat maakt Dirk de supermarkt waar je echt zeker bent van de laagste prijs. Dat is Dirk. Elke dag opnieuw, verrassend, vers en voordelig. Op Dirk kun je rekenen. Iedereen rendement. Als mensen zich goed voelen in hun omgeving, heeft dat een positieve impact op de waarde van vastgoed. Dat levert een verwacht rendement op tot wel 9%. Dat doen we al 17 jaar. Voor meer informatie ga naar sectie5.nl. Iedereen rendement. Let op, beleggen brengt risico's met zich mee. Nu bij Dirk, melkuniebreker voor maar 89 cent. Stel je voor, een rit langs de groene wijnranken van de Moezel of door het glooiende landschap van Toscane. Onbezorgd ontdekken? Boek bij de Jong Intra vakanties. Op dejongintra.nl. De Jong Intra vakanties. Beter horen is de stap naar een beter leven. Onze nieuwe testmethode meet al bij de eerste afspraak uw gehoor op 3 manieren, waaronder de spraakverstaantest. We nemen dus meer tijd voor het meest persoonlijke advies. Ontdek het in onze winkels. Beter horen, beter leven. Hallo drukke ouder. Iets gezonds koken dat de kids wel lusten? Maak iets met Lassie haverrijst. Haverrijst is een bron van eiwitten en vezels en de perfecte basis voor een lekkere en voedzame maaltijd. Lassie, altijd goed. Bij kozijnshop.nl doen we graag een deurtje open over kozijnen. Want als de webshop in kozijnen weten we daar alles van. Bestel je kozijnen razendsnel op kozijnshop.nl. Probeer ook eens haverrijst. Check onze heerlijke recepten op lassie.nl. Ook nieuwe kozijnen nodig? Bereken direct je voordeelprijs op kozijnshop.nl. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Henk in Omroep heb, ja, je is niet in Friesland een soort probleem, maar ze slim nog net als in de winter van Jochetje en Jochen de Santig. Zij is het vol, hè? Goh, ja, dat is weer een heel oor verhaal. Jacob, maar het nijs van jouw trein, yes nou. Ik wil het trein, dus ik weet er niks meer van. Ik wel. ik weet nog het beeld achter Hoers, hè, dat de sneeuw gewoon tot het dak aan lei, tot het punt zelfs. Dus ik denk dat een meter of 6 heeg. Ongelooflijk. Nou, zo slim is het nou nog net. Nee. Het is wel code oranje in Friesland en dat betekent dat mensen niet de dik opgaan rekening houden met het winterse waar. Jamie Tol van de Rikswaterstaat zocht dat het oordeel in de provincie bikkelen is om de dikken sneeuw vrij te krijgen en te houden. En had hij hem de tip om vooral op de rechterrietbaan te bloeien, want de linkerbaan is minder goed te bedienen. We proberen die wel vrij te maken hoor, maar we hebben momenteel meer dan 60 wagens op de weg in Friesland. En ja, het is gewoon hard werken. Maar die rechterrijbanen die zijn eigenlijk het best bereidbaar, laat ik het zo zeggen. En op de provinciale dieken is het beeld eens hetzelfde. Zocht Remo Stielstraf van Provinciale Wettersteed. De provinciale dieken, het is eigenlijk overal wiet. Ja, we zijn met man en maag bezig, continu in wedstrijden, zeg maar, te scoren, te strooien. Om het dikken zo vol mogelijk tot skien te houden. Maar ja, het is op een omreis binnen, dan ben je eigenlijk alweer wat wietig. Dus ja, het is wel een beetje dweilen met de kraan hier. Zeg maar qua ongeluk, maar ik zeg, het valt het meer naar taai, hè. Zowel op de N31 als op de A1 binnen een soort hectometerpeeltjes stikken erin. Dan komt het benam door de sneeuwskouwers die te paard binnen. Door de druk die het vrijkomt, knalt de sneeuwtjes in de peeltjes om. Wanneer de peeltjes hersteld binnen is, net bekend.
Afval van Werker Omring, het joert de dik net meer op en ik de komende dagen net. We zien er helemaal Helmhout van Omring zei dat het echt net verantwoord is om die wijn nou de dik op te sturen. Wij proberen zodra het weer kan en wij schatten in dat het als de sneeuw allemaal ook weg is, op maandag weer is, dan proberen we weer het restafval zo in ieder geval binnen te halen van de mensen. Dus we zullen ook de GFT-route omdraaien tot een restafvalroute, zodat mensen in ieder geval zo snel mogelijk hun bak weer leeg hebben. De wedstrijd in de keukenkampioen-divisie tussen FCM en NEC Cambuur dit voor vreed op het programma gaat net rog. Het voetbalbond KNVB heeft alle wedstrijden. Dit vreed spelen we de zones crossed vanwege het minder waar. Amateurwedstrijden in dit weekend net rog. De wedstrijd tussen SCRV en Feyenoord, die het voor Snijn op het programma staat in de Eredivisie, die gaat voor eerst nog woltrog. Ja, Code Oranje dus, Joert, vanwege gladens en sneeuwval. Joert loopt een steuring van west naar eerst. In de middag gaat de sneeuw oer in mogelijk wierd sneeuwbuien. Dat zorgt in het verkeer voor gladens en de problemen die erbij hebben. De zuidwind is matig, soms hut in het westelijk kustgebied. En zorgt het voor een maximumtemperatuur krijgt boven het vriespunt. In het eerste bloedkrik krijgt onder nul. Morgen is het meest bewolkt, vaak droeg en met een matige wind wat kalmer. Morgennacht loopt een steuring, met eerst Rijn of wierte sneeuw. Maar het giet de slag al gauw in sneeuw. En dan moet het echt stevig trosnijden, dus de nacht van Toorschip en dat zorgt op maandag weer voor de nederige ongemak. Jacob, vertieren dank. Volg je het Nijs. Mij dit waar vooral. Ik bij u in de Omroep-app op de website omroepfriesland.nl. Een groot applaus voor de krantenvrouw van Gouw. Henriette de Jong, toch waren wien de kranten, die komt er gewoon. En op de Lietse Borden in Hollem, bij de Lietse Tjerke, daar zit een snierpop van 4 meter het budget. Ik skreun toch Jeffrey in de Omroep-app. En Leo Veenstra, die zei het lokwenske van Lolkje Postma van Bombats. Muziek komt er dadelijk on van Ray, Where's My Husband, de grote hit. Maar eerst deze van Stars of 45. The stars of 45 keep on turning in your mind. But we can work it out. Remember, twist and shout. You still don't tell me why and no reply. Ha, medley met een soort Beatles muziek erin. Komt er on. Hey pa, herken je dit geluid? Een Japanse wankelmotor? Hoe weet jij dat? Nou, wat dacht je van Interclassics? De grootste classic car show van de Benelux. En ik wil er een. Zullen we samen gaan? Cool, is dat van 15 tot en met 18 januari in MEC Maastricht? Yep. Zal ik tickets bestellen? Op interclassics.events. Met Bolderman Reizen ontdekt u de mooiste plekken en profiteert u van het grootste aanbod. 12 dagen Kroatië vanaf €699. Kijk op bolderman.nl. De grootste classic car show van de Benelux. Bestel nu tickets op interclassics.events. Leren mediteren? Zen.nl. Social Deal, Beauty Deals, Take One en actie Bo. Ontdek de beste Beauty-deals en meer op socialdeal.nl. Sorry Bo, het is beauty. Oh ja, en waarom staat er dan Beauty? Social Deal, deals die je niet mag missen. Leren mediteren? Zen.nl. Ontdek ook de beste beauty deals op socialdeal.nl. Wat het juiste hoortoestel voor je doet? Je kunt jezelf blijven. En 1 hoortoestel hoeft je niets te kosten. Want Audica vergoedt voor 1 zorgtoestel de kosten die de zorgverzekeraar niet vergoedt. Eigen risico en kosten oplaadbaar mogelijk van toepassing. Informatie en voorwaarden op audica.nl. Als je reist met Jozer, kom je op de meest bijzondere plekken. Wereldwijd, in bijna 100 landen. Zo ervaar je de cultuur en leer je de mensen kennen. Jozer, reizen met oog voor de wereld. Voordeelgordijnen? Voordeelgordijnen.nl. Goeiemiddag. Maar Johan Terpstra. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Let's do it! You gotta beat the clock, you gotta beat the clock. You can boogie, love disco, love the disco sound. Move on your body.
candy girl, and you got me wanting you, honey. Sugar, sugar, you are my candy girl, and you got me wanting you. 1, 2, 3, 4. This happened once before. I came through your door, no reply. They said it wasn't you, but I saw you peek through your window. You know, if you break my heart, I'll go, but I'll be back again. 'Cause I told you once before goodbye, but I came back again. As the girl that she wanted to be, she said, baby, can't you see? I wanna be famous, a star of the screen, but you can do something in between. Baby, you can drive my car. Yes, I'm gonna be a star. Baby, you can drive my car, and baby, I love you. Listen, do you want to know a secret? Do you promise not to tell? Oh, oh, closer. Let me whisper in your ear. Say the words you love to hear. I'm in love with you. Try to see it my way. Do I have to keep on talking till I can go on? Wanna see it your way, by the risk of knowing our love might soon be gone. We can work it out. We can work it out. I should have known better with a girl like you, that I would love everything that you do, and I do. Hey, hey, hey. He's a real nowhere man, sitting in his nowhere land. You're gonna lose that girl. Yes, you're gonna lose that girl. You're gonna lose. Yes, yes, you're gonna lose that girl. You're gonna lose. Yes, yes, you're gonna lose that girl. The stars on 45 keep on turning in your mind, but we can work it out. Remember, twist and shout. You still not tell me why, and no reply. Goedemiddag. Goeiemiddag. Omroep Friesland. Baby, where the hell is my husband? What is taking him so long to find me? Oh, baby, where the hell is my lover? Getting down with another. Tell him if you see him, baby. If you see him, tell him. He said, why is this beautiful man waiting for me to get away? He already tested my patience. I only fear it taking time with other women that ain't me, but I've been reviewing allegations. Wait till I got my hands on him. I'ma tell him I'll do for how long he can be waiting, anticipating, praying to the Lord to give him to my loving arms. And despite my frustrations, need me, complete me, how my heart yearns for him. Is he far? Is he far? Is he yours? Is he yours? Then it testing me. Help me, Lord. I need you to tell me, baby, where the hell is my husband? What is taking him so long to find me? Oh, baby, where the hell is my lover? Getting down with another. Tell him if you see him, baby. If you see him, tell him. He said, I'm doing all the acrobatics, unzipping my dress at 2 a.m. and I'm tired of living like this. He must be out of getting ready, trying to fix up his tie. Hello, this way your wife is. Wait till I get your heart going, I'ma tell him.
yourself to found much of to love you. No one above you. Pray to the Lord to hurry, hurry you along. Baby, I ain't telling you. If he doesn't find me now, I'm gonna die. No security. Hurry up, heads up. I want it. I'm like a ring. I want like a diamond ring on my wedding finger. I'm like a big and shiny diamond that I can wave around and talk about it. I wanna dance and forgive me, God, that I can never doubt it. Until death, I do. Is he a bite? This man is testing me. Help me, Lord. I need you to tell me, baby, where the hell is my husband? What is taking him so long? Your husband is coming. Ray, Where is my husband? En staan ze 45. Daarvoor. Win! Mooi, het begin. Ja, en zo staat ze lid die prijzen toch, joh. Dat zijn wel belangrijke zaken in het leven. Dat klopt het, maar we hebben vanzelfs wel unieke prijzen. En daar zit de warme wintersokken zit in het pakket. Oh, die is zo lekker, vooral met dit waar, hè. Ja, en 2 bioscoopkaarten voor de film Anaconda en het blad Heid en Mem. Win mij het begin. Het is het intro van een nummer. En als het denkt dat te weten, dan maakt een bericht sturen. Mij het antwoord erin. Dat kerst waan, mijn bericht in de omroep heb. Asm, de omroep heb, zelfs, hè, om het waar in Friesland en goed in de gaten te houden. En dat nice. Als het rechtsboven in die omroep heb, dan zit er een tekstwolkje, app-uurs, daar kerst in antwoord in kwijt. WhatsApp en mij 0620 499 199. Ja, daar komt de opjefte van Joert. Tja, is bekend, hè? Nou, haast een idee. Pak hem erbij. De omroep-app en zet het antwoord daar even in. Soort reacties ik op de beelden die wij hebben. De weet ik al mijtocht in de omroep-app. Ja, ik herken het. Hij is no. Ja, is even shame, hè? Want je hebt Ilko, ik al zijn wedder op het stuit is. Uw cameraman, alle. Hij krijgt Rieptjerk in en hij zit op het stuit op de Binnendiek. Dus is op televisie mij te zien. Dan zucht dat gewoon op televisie. De situatie in uw provincie op beeld. Hier is Cher, If I Could Turn Back Time. If I could turn back time, if I could find a way, I'd take back those words that have hurt you, and you'd stay. I don't know why I did the things I did. I don't know why I said the things I said. Rides like a knife, it can cut deep inside. Words are like weapons, they wound sometimes. I didn't really mean to hurt you. I didn't want to see you go. I know I made you cry, but baby, if I could turn back time, if I could find a way, I'd take back those words that hurt you. You
could turn back time, if I could turn back time. Zeg, wist ik nog net dat ik voor eens haar volle vielen zoek. Na lange tijd ben ik nou wist dat ik de juiste keuze maken ga. Du bist de beste held voor mij. Nee, ik kan echt net zonder daar. Bist van mij en niks van mij. Oh, bist mijn leven en list mij vrij. Dat ik dat in mij zocht. En ik geloof dat als jou altijd net niet leid is, dan had ik nog steeds van mij. Dat ik dat in mij zocht. En ik weet zo goed dat de marine van mij is. Want al rekest altijd weg. De juiste snaar in mij. Wat laat ik aan als ik net met jou begin? Dat ik er net mee ben. Maar is er bang, ik ben niet voort. Dus genuus is dat dit nooit kapot. Du bist de beste held van mij. Nee, ik kan echt net zonder daar. Du bist van mij en niks van mij. Du bist mijn leven en list mij vrij. Dat ik dat in mij zocht. En ik geloof dat als jou altijd met mij leid is, dan had ik nog steeds van mij. Dat ik dat in mij zocht. En ik weet zo goed dat de marine van mij is. Want al rekest altijd weg. Oh, en ik weet zo goed dat de marine van mij is. Want al rekest altijd weg. De juiste staat in mij. De juiste staat in mij. Du bist van mij en niks van mij. Du bist mijn leven, list mij vrij. Dat ik dat in mij zocht. En ik geloof dat als jou altijd met mij is, dan had ik nog steeds van mij. Dat ik dat in mij zocht. En ik weet zo goed dat de marine van mij is. Want al rekest altijd weg. En ik weet zo goed dat de marine van mij is. Want al rekest altijd weg. Juist en ik weet zo goed dat de marine van mij is. Want al rekest altijd weg. De juiste snaar in mij.
Alice. En de Justus Navidad, nog een aardig brugje van Anne in Omroep Pep. Ja, het is een soort reacties. Ik heb het net al in mij nemen, maar dit is wel weer grappig. Ja, die sneeuwjoen op het dik, hè. Schep mij nog een verhaaltje te binnen van een man die bij ons kwam vroeger bij Van der Laan Automateriaal in Drachten. Hij vreeg een specifieke maat sneeuwkettingen. En wat het kostte. Hij zei, ik zei, Fietje, goene 94. In die tijd nog, hè. Waarop hij zei, je kan ze ergens oors voor een tientje krijgen. Dus ik zei, de mag tegen heen. Ja, zei die man, maar daar hadden ze net. Waarop ik zei, wat wij net hadden, kost het maar een goene. Ja, wat is ik alweer, hè? Mooi het begin. Het is zakwaad, een soort reacties. Want ik ben een soort mensen die worden die warme wintersokken van Omroep Friesland houden. Ik zit even beschrouwen. Ja, want de beelden zitten vanzelfs op de camera in de auto. Ze zijn blauw, er zit de televisie op. Het logo van Omroep Friesland zit erop. En ze zijn lekker dik, lekker warm, vooral met dit waar. Nou, daar sloeg toch ik op een Rolf, hè? Goeiemiddag. Ja, klopt. Goeiemiddag. Ja, is dat de reden of is dat voor de bioscoopkaarten voor de film Anaconda? Nou, gewoon dat ik het nummer koer. Ik denk, nou, ik zal veel even de berichtjes sturen. En ik denk, nou, en een paar warme sokken, die ben altijd wel welkom. Nee, zei het. Nou, zal ik even een vinkje bijzetten, want de krijgste sokken was het goede antwoord juist. En dat is... Dat is Crazy Little Thing Called Love van Queen. Het is goed, Lokweesker Rolf. Nou, sterker nog, de prijzen vliegen al naar de balie, ze komen eraan. Ik weet net hoe het met het bezwaringen zit, maar voordat de geld voorbij is, haast die sokken in huis, ja? Hey. Nou, hartstikke goed. Hey, dankjewel. Ja, ben je thuis aan het werk? Ja, klopt, thuis aan het werk, ja. Vanwege het waar koop ik mooi thuis blijven. Ja, en dat scheelt, hè? Ja, wat voor werk administratiewerk. Oh ja, administratie. Administratie, dus ja, dat ken ik makkelijk thuis. Dat ken ik thuis, ja, dat haast ik al jaren die denk ik in de coronatijd dan of net? Ja, klopt. Ja. Toen weet ik wel een soort thuis wat op en nou mijn collega's, maar... En dat we net te volle tageliek op het werk weer. Dan een beetje wisseling van dan die thuis en dan die thuis. Nou, wat zei je? Ken het altijd wel of is het al wel noffelijk om bij de collega's te wezen? Nou, ik ben lauw weer op kantoor. Ja, gezellig. Bij de collega's. He? Ja, precies. Klopt. En de koffie is duur. Ja, dat mag nog zelf betalen thuis vanzelf. Dus ik ken daar bij de automaat, denk ik, hè? Ja, ik nog, ja, klopt. Nou, daarom. Rolf, zet hem op. Is dit dan de eerste dag dat je thuis aan het werk bent? Nee, ik ben jou onder mijn jikkel thuis. Ja, en bloot dat zo? Of ja, wordt het van tijd tot tijd een beetje bekend? Ja, ik zie het even van tijd tot tijd hoe en wat. Het waarschuwt en de codes, mijn code Giel, nou ja, dat kent het misschien nog wel, maar gauw als ze zegt het is code oranje, dan blijven we wel thuis. Nou, ik zou lekker de radio erbij aanhoren, Rolf, want dan... Ja, klopt. Ja, dan jest hoe het komt, hè, bij u. Ja, precies. Dan blijf ik wat op een hechten. Hey, werk ze. Ja, dank je. Hier ben ik. Tot ziens, hè. Hoi. Yo, oké. Hi. Ja, Queen, A Little Thing Called Love. Dat wie hem de goede oplossing. Hey, hoogste van een beetje magie. Gina Boonstra van jou, het maakt het een toverbosk. Een miniatuurwraad vol liedse figuurtjes. Natuurlijke materiaal en persoonlijke verhalen. Dadelijk naar treien, dan hak ik even contact met haar over haar bijzondere passie. Nou, en het goede antwoord vanzelfs, hè. We draaien ik nog even. Queen, Crazy Little Thing, Called Love.
backseat, hitchhike. We take a long ride on the motorbike until the rain, crazy little thing called love. This thing called love, I just can't handle it. This thing called love, I get right to it, I ain't ready. Crazy little thing called love, crazy little thing called love. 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 Omroep Friesland. Zo, even lekker zitten. Die begint het na hier echt goed. Bij een noffelijke relaxvertuig van Baarsma Zitcomfort. Kijk eens naar de mogelijkheden bij Baarsma Zitcomfort. U vindt Baarsma Zitcomfort bij Meuden en Baarsma in Dokkum. Die lekkere ijsjes uit jouw supermarkt, die maken wij bij Holiday Ice in Sint-Nicolaasga. Help jij mee bij het maken van de lekkerste ijsjes van Nederland? Bekijk onze vacatures op werkenbijholidayice.nl. Het Fries Landbouwmuseum in Ljouwert bestaat het hier 100 jaar. Belip je uw nieuwe exposities over landbouw, landschap en het Fries kinder. Zorg voor meer info op frieslandbouwmuseum.nl. Met dank aan uw sponsoren Mama Masha, Bifo en Broekens. Jongens maar bedaard, zie het productiepower. Voor de fabricage van kunststofgezien en dakkapel. Als productiekrijf bij Jongens maar bedaard krijgt u een riante winstdelingsregeling, poerbest leen en al vlug een vast contract. Tjoch gauw op jongensmaarbedaard.nl. Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Katrien Straatman met het NOS-journaal. Door toenemend geweld heeft de overheid minder grip op de jaarwisseling. Minister Van Oosten zegt dat oud en nieuw onvoorspelbaar wordt en daarover maakt hij zich zorgen. Zijn ministerie van Justitie en Veiligheid zet de gewelddadigheden van vorige week op een rij. Ruim 500 politiemensen, brandweermensen en andere hulpverleners werden belaagd. En dat zijn 150 meer dan vorig jaar. De mensenrechtenchef van de VN heeft Israël beschuldigd van apartheid op de bezette westelijke Jordaanoever. Volgens hem worden de Palestijnen in dat gebied systematisch gediscrimineerd. In een nieuw rapport van de VN staat dat het leven van Palestijnen op de Jordaanoever sinds oktober 2022 steeds beperkter en onveiliger is geworden. De Franse minister van Buitenlandse Zaken heeft gezegd een plan voor te bereiden voor het geval de VS echt Groenland binnenvalt. Hij zei dat in reactie op het zinspelen door het Witte Huis op een militaire actie in Groenland. De Franse minister zegt samen met Europese partners na te denken over een reactie. Vanwege de sneeuw rijden in steeds meer regio's de rest van de dag geen bussen meer. Treinverkeer is ook flink ontregeld. Bij de NS vallen meer treinen uit dan gepland. Ondanks dat gaan tentamens op sommige universiteiten en hogescholen gewoon door. Studentenorganisatie ISO vindt dat niet kunnen. En de KNVB heeft voetbalwedstrijden geschrapt, waaronder NEC FC Utrecht. Over de rest van de eredivisie is nog niets bekend. Simon Yates stopt per direct met wielrennen. De Brit had nog een contract voor de rest van het jaar bij Visma Lease Bike, maar hij vindt het na 12 seizoenen genoeg geweest. Simon Yates won in 2018 de Vuelta en vorig jaar ook de Giro. Hij was ook in 11 etappes in grote rondes de snelste. Het weer, het sneeuwt van tijd tot tijd bij temperaturen rond het vriespunt. In het westen wordt het net boven nul. Daar kan de neerslag overgaan in natte sneeuw of regen. Vannacht meest droog met een paar graden vorst. Morgen eerst droog, maar de bewolking neemt snel toe bij 1 tot 3 graden. Dit was het NOS-journaal. Goeiemiddag. Maar Johan Terpstra. Kom binnen. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Nooit echt waar ik aan toe ben. Ze tilt me op en ramt me keihard onderuit.
is als een schip en we zijn bij de kapitein. Ben je net een beetje leuk weg van de kade? Ben je weg, gaat het anker alweer uit. Ruzie soms om niets, soms om van alles. Zeg jij ja, dan zegt zij nee en andersom. Het is een nieuw schip en je moet samen leren varen. Maar sta je zeil eindelijk lekker in de wind, gaat het roer meteen weer om. En dan schreeuwt ze en dan zwijgt ze, en ik schreeuw en zwijg naar haar. We gaan hoe dan ook vandaag nog uit elkaar. CD van jou, CD van mij, CD van ons allebei. Maar gekregen van mijn moeder, van mijn moeder, dus van mij. Ik doe mijn best, maar ik weet nooit waar ik aan toe ben. Dit huis is schip en we staan samen op de brug. Ik hou van haar, ik haat haar, ze haat ook veel van mij. Maar kijk je net een beetje leuk uit over zee, zie je de haven alweer terug. En dan schreeuwt ze en dan zwijgt ze, en ik schreeuw en zwijg naar haar. We gaan hoe dan ook vandaag nog uit elkaar. CD van jou, CD van mij, CD van ons allebei. Maar gekregen van mijn moeder, van mijn moeder, dus van mij. CD van jou, CD van mij, CD van ons allebei. Maar gekregen van mijn moeder, van mijn moeder, dus van mij. Dus van mij, dus van mij, dus van mij, dus van mij. Ontjouw roeren bij Omroep Friesland. Een bak vol leuke platen. Verrassende onderwerpen. Een quiz, maar altijd weer mooie prijzen. Het Frieske ijs en het waar. Dan haast een koeienmiddag. I heard you calling on the megaphone. You wanna see me all alone. As legend has it, you are quite the pyro. You light the match to watch it blow. And if you'd never call for me, I might have drowned in the melancholy. I swore my loyalty to me, myself, and I. Right before you lit my sky.
key, no longer drowning and deceived. All because you came for me, locked inside my memory, and only you possess the key. No longer drowning and deceived. All because you came for me. All that time alone in my tower, you were just honing your powers. Now I can see it all. I can see it all. They want me. You took me out of my grave and saved my heart from the fate of Ophelia. Keep it 100 on the land. The sea, the sky, pledge allegiance to your hand. Your team, your vibes, don't care where the hell you've been. 'Cause now your mind's about to be the sleepless night you've been dreaming of. The fate of Ophelia. Taylor Swift. You saved my heart from the fate of Ophelia. En de vijf stak daar de Murk, de kapitein deel 2. Hulde onder de chauffeur met een mooie beeld nu de provincie, weet je, zijn er ook heel van. Tank, nou daar hoe sprutsen. Even een lietse update. Alle in de Omroep Friesland, fjouwen door de provincie, mijn camera onboord. Daar in de auto, Veenworsterwal. Daar zit er op het stuit. Dus just hem rieden, misschien op eerst even naar boeten rijden. Kan wezen, dat is dan ik op televisie komst. Hè? Als toch even zwaait. Nee, alle grutte blauwe auto ken net missen. Op televisie, kerstmeisje, nee, de biel. Maar vanzelf ben ik op de radio. En protte reacties, ik kom er binnen. We nemen er even in mij. Dat is van de voedselbank op het JRVM. Die gaat toch net sinds in het minder waar binnen alle je vrijwilligers, meewerkers, onwijzigen. Dat is super. En je wilt zijn complimenten aan al die vrijwilligers. En een meedeling voor klanten. We passen deze week uw uitjefte aan in verband met de minderwaarsvoorziening. Binnen wolle hier het maar kan je net komen tot minderwaar, dan hebben we morgen een extra mogelijkheid tussen 2 en 4 roeren. Dat is alleen nog voor die klanten die het net komen kennen. We zijn dus deze week extra iepen op Toonste Midje. Het bericht van de voedselbank op het JRVM. Dit is Omroep Friesland. Goedemiddag. Ja, het mooie van een miniatuurbrood. Van slijn handmaken, mijn natuurlijke materialen, papier, hout en leer voor mem ierde. Gina Boonstra van Ljouwert maakt een volslijn toverbosk van miniatuurfiguranties. En ze zuurt aan de telefoon. Dag Gina, de soort heel langskomen. Maar ja, het minder waar, hè. Blow lekker thuis. Bij jou aan de website. Dan kan je precies zien hoe ik uitzocht, hè. Zullen we dat al praten? Ja, heel prima. Ja, we moeten dat uitlezen, hè, op radio. Wat makkelijk ook krijgt, Gina. Ja, nou, ik maak miniaturen van objecten met een dierbare herinnering. Het denk mij begon toen ik op mezelf dan ben. Ik deed mezelf trouwens, ik praat, maar goed. Ja, dat ken ik net voor je. Nee, dat is heel spietig, maar dat ken ik net voor je. Nee. Nou ja, en hoe is dat begonnen met dat toverbos? Joh, ik ben altijd maar blijven creëren en ik maak dus miniaturen. Maar als ik naar de natuur zag, hoe die gedetailleerd werkt en maakt, dan verwondert me dat vaak. Dus ik vind het heel mooi om het te combineren. Dus mijn werk en de natuur. En zo ga ik het magische toverbos creëert. Ja, en beschouw eens. Wat maken ze dat dan maar? En hoe zocht het eruit? Nou, ik maak dat mij bladderen, dorre bladderen die ik beschilder. Ik maak natuurwezens, boswezens van dennenappels die ik dan weer bewerk. En werk een lichaam ommeidje van papier. En die liet ik dan instrumenten bespelen, hè? Gitaren die ik ga dus die ik nij ga maken van een gitaar die mijn heid bespelen, die mijn dochter had bespelen. Die bandleden bespelen die ik leuk vind, de band. Nou, zo breng ik dat leven. En dat kun je nou alle keer onderschouwen voor het 4e uur onder even al. Ja. En ben gedacht. Ja, de haast miniaturen. Waarom haast keer van miniaturen? Heel iets. Ja, dat is iets. Ja, dat doe ik. Dat wil ik altijd al. Dat doe ik. Ik kan me net oors herinneren dan dat ik altijd daarmee bezig ben. Ja. Ik wil het zo liefst mogelijk meidje. Dat is voor mij heel uitdagend. En ik ken het verlieten
Nee, zodat ik het kan meenemen, steeds maar. Ja, correct. En de makkers er meer. Wat is nou, dan zegt dat ergens del, maar kan ik vaststellen, als er maar terug is, dan haast ik oer vanzelf. Wat doe je dan mee? Verkeepst die? Ja, ik verkeep je. Ik wil wat. En daar wie inderdaad vraagt, nee. Meesten die willen dan dingen keepje. Maar ja, goed, wat ik meid is heel erg bewerkelijk. Maar ik ga wat betocht. Ik ga bijvoorbeeld goede nachtveeën maken. En die kennen keepje op het oogstfeest. Eén keer in het jaar. Op de tuin van Snakkeburen. Ja. Ja. Nou ja, goed. Laten wij dan de website even roppen. Want ik denk dat een soort mensen wel nieuwsgierig binnen hoe dat er nou uitziet. Waar kunnen we dat vinden? Ik ga een website, dat is eigenheidje.nl. Ja. En dan ga ik op Facebook, ik eigenheidje. En je kan me ook zien op Instagram en dat is dan op Gina Boonstra. Nou, duidelijk. Een soort succes. Maar dit is een mooie hobby. Eigenheidje.nl, daar kunnen we het vinden. Ja. Ik wens je een hele mooie middag, Gina. Dank u wel en bedankt voor deze uitnodiging. Nou, liet ze mooi te ontzetten, hè. Hoi. Fijn erbij, doei. Daar is eerst Sarah Larsen, Lost Life, de grote hits. En dit zijn de Bounty Hunters. En Maarten, Heeg in de Frieske top 100 op Artis Dijen. Die laatste linnen, een kuier door het land. En ik dacht bij mezelf, waar krijgt mij bij de hand? Als ik de tros zit, het even net weet. Waar is die de nooit speelt, mooi waar hangt die bal? Ik gier weer op uw zon, die vraagt naar ik mooi. Maar ik hier net goed zoen, wat op die gelooi. Ik dacht verrek, mijn man is leuk. Ik bel hem maar, en wie is alweer op pad. Wat moet ik zonder mijn maten beginnen? Ben ik begin, ik die niet alleen. Ik in zijn mooi, maar niet stuur. En om dat te vieren, kun je
3000 Friezen stemmen alle weken op. Het is geweldig. Voor de beste muziek. Oh, dat is zo mooi, hè? En het actuele nieuws. Het is perfect. Alles wat er speelt. Super. Omroep Friesland. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn. But I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush, but I couldn't get enough. It was a rush, but I gave it up. It was a crush. Now I might have wanna said too much, but that's all it was. So I gave it up. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush. I kept saying I'ma stay in touch, but that thing went bust, so I gave it up. Ooh, no tricks, no bluff. I'm just better off without them cuffs. Yeah, the sun won't set on us. Ooh, ooh, ooh. Yeah. When low, when high, still waters run dry. Gotta get back in the groove. I ain't afraid. When low, when high, what matters is now. Getting right back in the mood. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. Now I found another crush. The lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one to let. Now I found another crush. The lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one to let. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. Now I found another crush. A lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one to let. Now I found another crush. A lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one to let. Sarah Larsen, wie dat en Lush Live is een cameraauto op het stuit in de Westerreen. Jochem, dit voor jou en daar de beelden zocht. Herkenst dan ik, hè? En dan zocht hier en daar ik de auto's rieden, maar ik dat er een soort ding wordt om het spul al hier skin te krijgen. Sco-auto's en trekkers zocht ik al rieden. Ja, en berichten in de omroep app, die pak ik dadelijk even bij. Eerst even de oproep voor onze scorekalender, de virtuele scorekalender. Tjim voor jou roeren, dan komt er weer een mooie spreuk of zeswiezen voorbij. Ja, en die komen dan uit de provincie. En de vraag om die, hast nou een leuke spreuk of zeswiezen, dan meester sturen. Ja, het aardige zou ik wijzen dat het wat is wat mij het water krijgen had. Juist hier die van Anneke. Snier brengt bijna beziek je dit vast te houden. Ja, wat kan je het ook bedenken? Pak de omroep app er even bij. Zet het daar even in. Op WhatsApp maar ik 0620 fjouwen Jochem 1 Jochem. Nou, wat berichten in de omroep app. Ondanks het winterske baar van de morgen betierenpaard mijn collega's thuis zwarig dron riep. Kwadrant om uw cliënt zo volle mogelijk als neder de zwarig te bieden. Wat een mooi, hoe gaat dit mooi mijn maar, hè? Fantastisch, dit doe je het voor. Hier zit de auto in Marsum. Groetens komt van Ellie. In Utmenaan. Arjen Terpstra zei prachtig dit hoe de auto het al op beeld zet. Krijgt even de stoomtrein in Venwon. Mooi, tijdens de koffie even. En André zei de automaat Oede Bregen bij Kukhenne even rechts ook in naar Boer van der Meer. Even zien hoe mooi skin sympathisch. Nou, ik had het gevoel dat Stoder een rol in spelen haast, André.
En hij zei, wat nou Code Oranje? De zinnen beziek het hier terug te brengen in Den Helder. Want ik moet de provincie beharken. Hier is Chrysia, I Can Hear Your Heartbeat. In the silence of the side street, in the whisper of the night, on the darkness of the empty hours, to the early morning light, on the hustle down on Main Street, with all its lights so bright, to the trucker on a highway, pressing through the night. I can hear your heartbeat. I can hear your heartbeat. The sound of you is so sweet. I'm in a European disco, and it's something of the beat. There's a jukebox and a cafe where the younger ones can meet. We got fleeting Coca-Cola. We got anything you want. I can feel the backbeat. Girl, but it's you that sings the song. 'Cause I can hear your heartbeat. Yeah, I can hear your heartbeat. Girl, the sound of you is so sweet to me. Sailing on your wind song. Oh, I can feel the summer breeze. You got me walking on my tiptoes. You got me standing on my knees. From the mills way down in Pittsburgh to the clubs of Cape Paris. But no matter where I'm going, girl, you can always get to me. 'Cause I can hear your heartbeat. Yeah, I can hear your heartbeat. Girl, the sound of you is so sweet to me. Oh, I can hear your heartbeat. Yeah, I can hear your heartbeat. Girl, the sound of you is so sweet to me. Yeah, I can hear your heartbeat. Oh, I can hear your heartbeat. Alles wat er speelt. Yes, hier. 92.2 FM. Dit is Omroep Friesland. Goedemiddag. Ja, allemachtig mooi. When you're feeling alright, everything is uptight. Try to sing a song that goes ding, ding it on. There will be no sorrow when you sing tomorrow and you walk along with your ding, ding, dong. Ding it dong every hour when you pick a flower, even when your lover is gone, gone, gone. Ding it dong, listen to it. Maybe it's a big hit, even when your lover is gone, gone, gone. Sing ding, ding, dong. When you're feeling alright, everything is uptight. Listen to a song that goes ding, ding it all, and the world looks sunny. Everyone is funny when they sing a song that goes ding, ding, dong. Ding it dong every hour when you pick a flower, even when your lover is gone, gone, gone. Ding it dong, listen to it. Maybe it's a big hit, even when your lover is gone, gone, gone. Sing ding, ding, dong. Ding, dong, ding, ding, dong. When you think it's all over, they let me down.
mail. Hij is vergees en hij is super actueel. De nieuwsbrief van Omroep Friesland. Eén keer in de week het belangrijkste nieuws. En als bonus Nieuwsgierige programma en online tips van de omroep. Krodi Noi. omroepfriesland.nl/nieuwsbrief. Voordeelgordijnen? Voordeelgordijnen.nl. Beleef André Rieu's betoverende kerstconcerten live in Maastricht. Reserveer nu de beste tickets voor 2026 op andrerieu.com. Evaluatie gezondheidsclaim is lopende. VitePro. Met Boswellia serrata ter ondersteuning van soepele gewrichten. Bestel nu op vitepro.nl. Hey schat, ik moet binnenkort al mijn vakantie vastleggen. Ik ben flexibel. Nou, ben je dan ook zo flexibel dat ik onze rondreis mag kiezen? Als we weer met NRV gaan, ben ik heel flexibel. Heb je de kinderen al gevraagd wat ze willen? De kinderen? Natuurlijk niet. Reis al uitgestippeld of nog geen idee? NRV neemt je mee. Kijk op nrv.nl. We wish. We wish. We wish. We wish. We wish. De tijd van wishing is voorbij. Start met beleggen. Tegen ongekend lage tarieven. De Giro. Everyone is an investor. Baby. Met beleggen kun je inleg verliezen. NRV. Nu tot €300 kassakorting op nrv.nl. Stop wishing, start met beleggen. Met tijdelijk je eerste transactiekosten tot €100 vergoed. De Giro. Everyone is an investor. Baby. Met beleggen kun je inleg verliezen. Actievoorwaarden op degiro.nl. Start het nieuwe jaar echt goed met een nieuwjaarssale bij Prominent. Alleen nog deze week tot €750 korting op stoelen, 20% korting op banken of de tweede stoel of bank voor de helft. Kom langs in een winkel bij jou in de buurt. Prominent, het draait om jou. Ontdek de magie van theater tijdens het Nationaal Theaterweekend. Van 23 tot en met 25 januari beleef je cabaret, musical, dans, muziek al vanaf €10. Vind jouw theater op nationaaltheaterweekend.nl. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het is jouw of jouwen. Ja, maar eens even Sjen in de provincie, hoe gaat het er aan toe? Die code oranje, wie eerst voor rond 2 uur, die is lekker verlengd. Hoe zit het ervoor? Ja, hij is verlengd naar 4 uur. En ik zorg nou en dan zorg ik dat Friesland oranje kleurt op de website van het KNMI. In deel van het land tot 8 uur vanavond code oranje. En dat geldt dus ook voor de provincie Friesland. Het zijn net voor Zuid-Holland en Zeeland. Maar er is meer. Nice. Uiteraard. Een grote groep jongelui had man die verroelen en zware gesnit toch mij snie en ijsbond smieten naar voorbijgangers en autobestuurders. Op de ring Bokkermakade is een 48-jarige man zelfs het slachtoffer van mishandeling trots de groep. De man rekker licht verwonnen. Uiteindelijk riep de politie in. Tramoli van 20 jaar binnen onhouden vanwege het broeken van geweld. En de 20-jarige man had een boete gekregen voor het versteuren van de Iepenbieren water. En verder binnen de boetes uitdeeld voor het netchannetten van ID-bewijzen en het bezit van illegaal vuurwerk. Een soort squal hoorde u het warm dicht vanwege de sneeuw, maar net alle squalbeen hebben we vrij. In Droriep, Bigeliks moesten de band van de Moon gewoon in de squalbankjes zitten. Directeur Niels Gaastra. Het begon natuurlijk juist code geel, wordt code oranje, wat ga je doen? We hebben het nou altijd maar 10 uur houden. En de meeste collega's ben hier in de buurt binnen, kilometer of zo. En die zeiden van als het een beetje kan, dan staan we er. Ja, en het wielen van de Moon, want vanmiddag ben ik in Droriep gewoon vrij om te watchen in de sneeuw. De trein van Arriva, die rieden onder mijn sneeuw, nevens een onpassagiersregeling vanwege de sneeuw. Om skeer terug Vroostvaart te komen, sluit Arriva van vreed al alle toiletten in de trein. En die bloeddicht ont in elk geval snijn. Of we werken ombrengen, Joet de Dik net meer op. En de komende dagen net, met verder Jelmar Helmhout van Omrin, zei dat het echt net verantwoord is om die wijn nou de dik op te sturen. Wij proberen zodra het weer kan, en wij schatten in dat het als de sneeuw allemaal ook weg is, op maandag weer is, dan proberen we weer het restafval zo in ieder geval binnen te halen van de mensen. Dus we zullen ook de GFT-route omdraaien tot een restafvalroute, zodat mensen in ieder geval zo snel mogelijk hun bak weer leeg hebben.
Ja, code oranje joeters vanwege sneeuwval en glijdens. Joetelijk een steuring van west naar east. Vanmiddag giet de sneeuw in mogelijk weer de sneeuwbuien. Dat zorgt in het verkeer weer voor glijdens en de problemen die erbij hebben. De Zuiderwien is matig, ontstond hier een hut in het westelijk kustgebied. En zorgt er voor een maximumtemperatuur van krek boven het vriespunt. In het eerste bloedt het krek onder nul. Morgen is het meest bewolkt, vaak droeg en bij een matige wind wat kalmer. En morgennacht, als de nacht van Tonzie op Vreemdelijk, een steuring met eerst de Rijn of weer te sneeuwen. Dan gaat de Delstag al gauw oer in sneeuw. Bloedt het dan stevig terugsnijden en zorgt dat morgens werd voor de nederige problemen. Jacob, tegentank, dadelijk maar eens even mijn oertrap bellen. Want daar werd het werken om een oplossing voor het wenningtekort. Ze zijn een iglo aan het bouwen. En die is intussen al 3 meter breed. Dat ben de Ben on de Sauwe in Oertrap. Dadelijk maar eens even contact en bellen. Ja, dadelijk muziek uit het jaar dat de auto van het jaar in Europa de Audi 100 weer. Een auto met een aerodynamisch ontwerp, een 1,8 liter motor. En dat weer het. Maar de best verkochte auto weer nog altijd, de Opel Kadett. Dat hier 24.162 nieuwe auto's van verkocht. Het weer het hier 1983. En de hit van de Romantics. Talking in your sleep, komt er dadelijk op. Even kon ik niet naar buiten, was de wereld mij te groot. Ik zag haar enkel door de ruiten en de filmpjes in mijn hoofd. Maar als de wolken weer verdwijnen en de zon breekt er doorheen, dan kan ik niet meer binnen blijven. Dus ik zet de deur weer open en dan kom ik met je mee. De eerste stap naar meer vrijheid. Bel 0800 2020 voor de gratis brochure. Of ga naar scootmobielspecialist.nl. Als je reist met Jozer, kom je op de meest bijzondere plekken. Wereldwijd in bijna 100 landen. Zo ervaar je de cultuur en leer je de mensen kennen. Jozer. Reizen met oog voor de wereld. Bel 0800 2020 voor de gratis brochure of ga naar scootmobielspecialist.nl. Evaluatie gezondheidsclaim is lopende. Wist je dat er een supplement bestaat dat helpt om je gewrichten soepel te houden? VitePro is precies hiervoor ontwikkeld. De unieke formule bevat namelijk het ingrediënt Boswellia serrata. Bestel VitePro nu voor maar €9,95 op vitepro.nl. Deze is voor jou, supermoeder die race, rent, regelt, kids, deadlines en middagdipjes. Maar goed dat je een Kanzi-appel in je tas hebt. Uit Nederland. Kanzi. Power to go. Probeer VitePro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. Goeiemiddag. Maar Johan Terpstra. Alles wat te spelen. Omroep Friesland.
such a variety of music. Nog even de maal. Omroep Friesland. Never knew this thing of a stranger. Never put the word like a razor. But I won't give a damn about it later. All the little things doesn't matter. Writing down a brand new chapter. Where there's only love, never anger. So lonely in your bed. Does breaking me make you feel good? Guess you don't understand what goes around, comes around. Don't you know that I'm stronger? Don't you see me in all black? Don't you cry like a baby? Ha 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 ha. Who's laughing now? Know that it's over. Don't you know I won't call back? Don't you cry like a baby? Ha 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 ha. Who's laughing now? You'll never see me blue, never bleeding. Hope you understand how I'm feeling. I'm turning off my phone like I'm leaving. Bye. Push me to the edge, now it's over. Shutting off the hate, get closure. This will be the dust when I'm older. So lonely in your bed. Does breaking me make you feel good? Guess you don't understand what goes around, comes around. Don't you know that I'm stronger? Don't you see me in all black? Don't you cry like a baby? Ha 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 ha. Who's laughing now? Know that it's over. Don't you know I won't call back? Don't you cry like a baby? Ha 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 ha. Who's laughing now? It's comical, hysterical, so ridiculous. Think you mess me up. Don't you know that I'm stronger? Don't you see me in all black? Don't you cry like a baby? Who's laughing now? Know that it's over. Don't you know I won't call back? Don't you cry like a baby? Who's laughing now? Hey, wat maakt u dat? En who's laughing now? Ja, in Utrecht binnen band bij een groot project waande. Ja, misschien is dit wel de oplossing voor de wenningsnet in Friesland. Dat is eventjes bouwen en welmoed. Ben je hem daar? Ja, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Nou ja, hallo, wat ben je hem daar aan het dwaan, hey? We binnen mij de band van de Stouwe een grote iflo aan het meiden in het weiland. Ja, maar hoeveel band ben je hem daar totaal wel net? Nou, een stuk of 10. Zo, ja, maak dat even jaren, want ik wil bewezen vanzelf even jaren. Even kerst even jaren, wat alle jaren. Hé, hey, wanneer wat is in de radio, jongens? Hallo. Ja. Ja. Weer om op de radio te staan. Ja, ik ook. Ja, hartstikke leuk. Nou ja, en hoe... Ja. Ik heb mijn stage gedaan. Met Thijs, oh. Ja, oké. En wordt de sneeuw nog wat plakken? Hoe is de situatie daar in Hoetrup? Nou, we hebben perfecte sneeuw. Het plakt al hier hartstikke mooi. En het snijdt ook net meer, dus we kunnen goed zien. Ja. Nou, en de iglo is ondertussen een meter heug. Zo, oorlogmeter heug, hé. Ja. Ja. Nou ja, en hoe zit dat? De hele dag had ze vrij handen band, hè? Ben jij in het werk of net? Ja, ze had het sneeuwvrij, dus hij moest wat om handen hebben. Dus nou ja, de buren weer van de morgen is begonnen bij het bouwen van de iglo. Mij Welmoed. Mij Welmoed, ja. Ja, mooie club band er even bij. Nou, prachtig, lekker boeten. Heerlijk waar, dus de sneeuw wil goed plakken. Wat is het doel? Hoe groot moet er uiteindelijk worden? Ja, het dak moet eigenlijk nog dicht. Oh, het dak mag nog dicht. Ja, want, Ja, dat is het doel. En hadden ouders daar bij hem al het verzekering of ze er vannacht in sliepen kennen of valt een slag aan? Nou, we gaan toch van een jaar nog doen we even een lekker borreltje erin. Ja, goed man. Hartstikke mooi. Nou, wat een mooi initiatief dat je hem dat daar met de band. Ja? Ja, hartstikke mooi. Ik maak chocolademelk. Oh, poeiemelk van Welmoed, Jerk wel.
Ja. Koekje erbij. Een koekje erbij. Nou, een soort willen daarin hoe. Het is wel leuk dat je me even een app gestuurd hebt. Nou, wat leuk dat u bellen ha. Otjen, hoi. Hey, hoi. Ja, en je bent ik nog zijn in de Omroep App. Een bericht van Angela. Kom je hem bij u del in Engeland? Want we hadden er een grote snierpop maken. Maak het erop Ben en ouders. Imke, Tjerk, Nadia, Frans, Nina, Ella, Lara en Angela. En boordvrouw Jannie net te vieren. Nou, ik weet net of we dat al je opredden. Engeland. Nou, in elk geval, ik leuk dat je me een bericht stuurt. Nee, de Omroep App. En dat ken vanzelf zeker. WhatsAppen. Maar ik, 026 4 die bericht of gebroekmaatje van de Omroep App. En dan sjocht er boven app-uurs het tekstwolkje steen. Dek kerst het dan niet kwijt. I'm too sexy for my love. Too sexy for my love. Love's going to leave me. It hurts, and I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. And I'm too sexy for your party, too sexy for your party, the way I'm disco dancing. I'm a model, you know what I mean, and I do my little turn on the catwalk. Yeah, on the catwalk. On the catwalk. Yeah, I do my little turn on the catwalk. Sexy by far, and I'm too sexy for my hat, too sexy for my hat. What you think about that? I'm a model, you know what I mean, and I do my little turn on the catwalk. Yeah, on the catwalk, on the catwalk. Yeah, I shake my little tush on the catwalk. My little turn on the catwalk. Yeah, on the catwalk. Yeah, on the catwalk. Yeah, I shake my little tush on the catwalk. I'm too sexy for my cat. Too sexy for my cat. Poor pussy cat. I'm too sexy for my love. Too sexy for my love. Love's going to leave me. And I'm dit is Omroep Friesland. I know. Muziek uit Friesland. Je jest die eigen taal. Mooi maten in de kroeg. Wakker in peteer. Maar het is krekken in een hok. Ik versteen net volle meer. En als ze die al wat vreden. Harkje ze fucking stoer. Ze roddel je me terug. En neem me voor te praten per over. Elk wordt heel dit onderbrutsen. En het gaat soms hutje in hut. En ben altijd weer dezelfde. Maar het heegste wordt, maar ik een eertje van een slokje en wil liever maar wat sletten. Ik ga niet, sjoe, ik ga niet jet en ik ga het vergeten. Wat ouder als je wordt, wat dichter bij de deur en je lever je maar in. Maar zicht, gehoor en leer, soms ga ik wat net sjoe, soms ga ik wat net jet. Soms ga ik wat vergeten, of ik weet het gewoon bij net. Maar ik vind me knappe goede, al gaat er een soort meid voorbij. Ik neem alles keer van gewoon dingen, kom van een hele bronnen vrij. En het leven had zijn weerdewol, ik ga het zin verzetten. Ik ga niet tjoen, ik ga niet jet, of ik ga het vergeten. Ouderdom is rijkdom, al wordt het minder mooi het leven. Geniet je meer van lietse dingen, en dat is een groot gerief.
Alles is nou bonus, want ik ben je haast zo bij. Maar ik ben er eerst zo gelukkig als ik ben je te die. Al dat rabien op internet, dat je eenmaal op tv. Het gaat vaak nergens op. Ik doe het maar, oh nee. Let me das gebeuren, man. Wat een dramatiek. Jou mij maar een goed boek. Of een mooi stukje muziek. Is het beddelje omhoordacht, was het zo graag dat waan. Om oerel maar haar domme mening over te jagen. Ja, het komt niet meer van uit. En dan moet je kwatten met. Ik ga niet schoen, ik ga niet jet. Of ik had vergeten. Ja, dat is mijn mening. Er net zo volle taart. En nu wil ik net meer zo'n soort openjerjen aan. Ik ga net in discussie. Ik vind het vaak wel goed. Ik wil noffelijk lipje en het moet een heel jaar goed. Te graag wat ze zo worden, daarvan krijg ik het benauwd. Praten dat is zilver, maar zwaaien dat is goud. En ekkel gaat het nog samen, wordt je een kanonmosket. Ik ga niet schoen, ik ga niet jet, of ik had vergeten. De allergrootste bekken, die hadden hele vrouw. Maar zonder al die razes, word ik echt wel oud. En de allergrootste gekken, worden schoon als jong talent. Nou ik jong mijn tijd wel uit, wat het tekenen. Als ik als jonkje wat vergeet, waard me van alles aan. Dan moest ik scherper wezen, zo waard me dan uitlaaien. Maar nou als oude man, vindt me het net meer zo slim. Een soort begrip en onrecht is wat ik vaak verneem. Alles door vertutten, ik kom er mooi bij. Ik ben er meer dan toe en ik speel je het speeltje mooi. Wat nimmer nog dreig, bij al mijn missen zetten. Ik ga niet schoen, ik ga niet jet, of ik had vergeten. Ik ga niet schoen, ik ga niet jet, of ik had vergeten. Ik ga niet schoen, ik ga niet jet, of ik had vergeten. Pieter Wilkens, niet jongen, jet vergeten wie dat, ja. Van de Eskimo's bouwen in de Oertrup geven naar het Hudde Nijs dadelijk. Want Code Oranje is nog heel tijd van Kreeft, hè? Ja, en verlengd ik. We zullen trouwens nog hebben in onderwijs van Fjouweronswijs, muziek, Nijs en achtergrond. Maar onder andere de actuele situatie op de Diekverzeld. We vregen zich af van hoe zit het eigenlijk met de supermarkt, nee? Al die vrachtauto's, als die hier op het industrieterrein in Leeuwarden is, dan denk je al van je komt net zo volle longs. Dus er ben volle minder vrachtauto's. Kunnen die wel rijden? Kunnen eigenlijk wel de Poys supermerken, meer dan 80 filialen, al die beveiligers, die overheidszaken nou toch uitverkocht. Dus ik dadelijk contact door hebben met de algemeen directeur van Poys. Waar wat ik nog op winterwattels, hij is misschien wat van mij kregen. Een boer in Minneskeer die zit maar 300.000 kilo winterwattels. Niet doorbinnen, zodat goed komen. En dus just ik daar bij ons op televisie bij die mooie beelden. Hè? Ja. Maar ik zit me altijd vregen, zo is cameraman à la Vest zitten op de Dahlia-stritten daar. Ja, ik hoor ze tillen. Hij zit stil. Ja. Ja, misschien even naar het huisje. Ja, het een lekker bon. Lekker bon, ja. Ja, of hij het oors wat, maar in elk geval is het wel de prachtige plaats. Dus ik dadelijk weer bij u op de televisie, als het maar juist op televisie. En oors lekker de radio en dan krijg je de actuele situatie over de snieën en ik alle handen oren, nijszaken en of ik muziek verzeld. Ja, Dirk, dadelijk naar jou roeren te in onderwijs. Dit week goeie midje, 13 jaar is graafschilder Jimmy de Haan, hoe zien werk? Soms met de letters op nijverven worden. Soms ziet de sneeuw scheef met de weer recht zetten worden. Sommige flirren, hè, hij heeft wel van die tegelfileren erin die soms loslessen, die lessen we er water op na in. Dus eigenlijk zorg je dat de boel er netjes bij leidt. Ja, en namelijk genoemd Johan Boeren, energiecoach bij de gemeente Zuidwest-Friesland, oor ventileren. Luchten, dat dorst eigenlijk het mooist. Morgens of jongens, even 10 minuten tot een kwartier. Dat is genoeg. En jij de goed Maaike Groenveld als snierscoaster het on het werk is om uw wegen rietbaar te houden. Ja, we hebben nou het eerste van tolvoer op tolvoer houden. Dus als ze straks weer rond binnen, dan zullen ze gewoon een uur 4, 6 bellen en dan kunnen we er weer heen. En Gina Boonstra uit Ljouwert oer haar toverbosk van miniatuurfigurantjes. Dennenappels die ik dan weer bewerk en werk een lichaam om meidje van papier. En die liet ik dan instrumenten bespelen, hè? Gitaren die mijn heid bespelen, die mijn dochter had bespelen. Morgen ben we er weer met Goeiemidje. Hartstikke leuk idee voor uw programma. Mail dat ken hij, goeiemidje@omroepfriesland.nl.
Op de virtuele scorekalender komt je de 6 wiezen van Anneke. Anneke, die zei het, de kjeld van de winter, jou te meesken behangt. De meubelopruiming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relax voor thuis, maar ook boxsprings en matrassen gaan nou voort, maar echte kwattings, wel 60%. Woonvoordeel de Vrede, transport bij Santje op een Jouwer. Hebben je hinder van een loszittend keusgebied, klikgebied of frame? Kunstgebied aan huis komt bij jou een huis en lost het voor jou op. Willen jou weer zwargelis leidje, eten en praten kunnen? Bel je dan met Kunstgebied aan huis via 083 252 162. Zwargelis leidje, met Kunstgebied aan huis. Of shop op kunstgebiedaanhuis.nl. Zin in lekker eten, maar het mooiste uitzicht aan te herne? Bij Is aan Orde. Kist het hele hier te jachten voor ontbijt, lunch, diner en nog volle meer. Kom wel op de ziel, want restaurant aan Orde is 7 knietje aan het wetter. Dit is Omroep Friesland. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep app en 92.2 FM. Katrien Straatman met het NOS-journaal. Amerikaanse militairen zijn na een wekenlange achtervolging aan boord gegaan van een olietanker die onder Russische vlag vaart. Het schip werd geënterd in het noordelijke deel van de Atlantische Oceaan. Vorige week donderdag vroeg Rusland de VS om te stoppen met het achtervolgen van het schip.
Het schip was vlak voor de kerst al een doelwit van de Amerikanen, maar die onderscheppingspoging mislukte. De bemanning schilderde vervolgens een Russische vlag op de zijkant van het schip. Tijdens een snelrechtszitting in Den Bosch zijn de eerste straffen uitgedeeld voor misdragingen in de nieuwjaarsnacht. Een man kreeg een boete van €1000 en 2 dagen cel. Een andere moest 2 maanden zitten. Beiden hadden hulpverleners belaagd. Totaal werden in nieuwjaarsnacht 250 mensen aangehouden, vaak voor misdrijven die te zwaar zijn voor snelrecht. Door het winterse weer is er bij verzekeraars een duidelijke toename van schademeldingen, blijkt uit een rondgang van het ANP. Het gaat vaak om auto's en bedrijfswagens die van de weg glijden. Ook zijn er veel meldingen over platte daken die de sneeuwlast niet kunnen dragen. De verwachting is dat als de sneeuw eenmaal smelt er meer meldingen zullen binnenkomen van lekkages. In Duitsland is een snelweg afgesloten omdat een stuk wiek van een windmolen dreigt te vallen. Langs de A44, niet ver van de grens bij Sittard, is een van de wieken gebroken en nu hangt een stuk los. Volgens de brandweer is moeilijk in te schatten waar dat terecht komt als het naar beneden valt. En daarom is een gebied van 400 meter afgesloten. Daarbinnen valt ook een stuk snelweg. Volgens energiebedrijf RWE stond de windturbine er net en was die nog niet in gebruik genomen. Het weer. Het sneeuwt van tijd tot tijd bij temperaturen rond het vriespunt. In het westen wordt het net boven 0 en daar kan de neerslag steeds vaker overgaan in natte sneeuw of regen. Vannacht is het meest droog met een paar graden vorst. Morgen ook eerst droog, maar de bewolking neemt snel toe bij 1 tot 3 graden. Dit was het NOS-journaal. En daarmee is het nou haast 2 minuten nu fjouwer op deze winterdag is het van fjouwer ons tijd voor onderwijs hier bij Omroep Friesland, maar dadelijk onder andere om te kijken voor de actuele situatie op de Frieske dieken. En we vregen u zo, slag het nog om de supermerken van goed te versieren of eruit ziet het product niet verkocht. Maar eerst muziek, Clarence Clemens en Jackson Brown. Die lekkere ijsjes uit jouw supermarkt. Die maken wij bij Holiday Ice in Sint-Nicolaasga. Help jij mee bij het maken van de lekkerste ijsjes van Nederland? Bekijk onze vacatures op werkenbijholidayis.nl. Het Fries Landbouwmuseum in Ljouwert bestaat het hier 100 jaar. We lippen uw nieuwe exposities over landbouw, landschap en het Fries kinder. Zoek voor meer info op frieslandbouwmuseum.nl. Met dank aan uw sponsoren Mama Masha, Bifo en Broekens. Zaken goed bijhouden. Argieven vertrouwd vernetigd. Al haast 30 jaar, Product.frl Drachten. Binnen 24 uur alle gevoelige informatie voor goed wijn. Droomheesje mij een beheining. Maar gewoon CA Plus een certificering, hè? Digitaal en papier van bedrijf, de zorg en particulier. Vertrouw op Product.frl Drachten. De enige echte meubelopromming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relax voor thuis, maar ook boxsprings en matrassen gaan no voort, maar echte kwattings, om wel 60%. Woonvoordeel de Vrede, transportwijs Zandje op een Jouwer. Onderwijs. Marjan Durk de Haan. Kom verder. Omroep Friesland. Nieuws, sport, waar en muziek. Van Fjouwer ons huis. Onderwijs.
Hij speelde saxofoon in de E Street Band van Bruce Springsteen, maar hij begon een solo-carrière en dat leverde in 1984 onder oren. Dit is een toch wel succesvolle single op, You're a Friend of Mine. Van Fjouwer Onswijs. Omroep Friesland. Onderwijs. Maar Jan Durk de Haan. En daarmee is nog 8 minuten over jou. Goedemiddag en welkom bij Onderwijs van deze waas. Die 7 januari 2026. De dag dat Q-bus terug het winterwaar. Geen bussen rieden liet, maar een enkele passagier die verschijnde toch op het station. Het is vervelend, ik had het wel een beetje verwacht. Ah ja, je wil toch hopen tot het laatste moment dan, hè? Het is ik de dag dat provinciale wettersteert zo goed mogelijk bezieken de dikke sneeuw vrij te houden. Maar ja, dat is nog net zo makkelijk als het hield het snijden bloot. We zijn met mannen maar bezig continu in wedstrijden zeg maar, te scoren, te strooien. Om het dikke zoveel mogelijk tot skiën te houden. Maar ja, het is op een romreis binnen, dan ben je eigenlijk alweer wat wietig. Dus ja, het is wel een beetje dweilen met de kraan hier, zeg maar. En een soort squalm binnen het ticht, maar OBS de Romtiendron riep net, daar wie van de Moon toch gewoon les. De meeste collega's ben hier in de buurt binnen, een kilometer of zo. En die zeiden van ja, als het een beetje kan, dan staan we er. En op deze dag ben we er onderwijs van Fjouwer en Sais, maar muziek, nijs en achtergrond. Dadelijk onder oren. Hoe is de situatie op de Frieske Dieken op dit moment? Contact met Rijkswaterstaat en Provinciale Waterstaat. En bij verschillende supermerken zijn producten net meer te krijgen vanwege de problemen met de distributie. Hoe gaat dat joort bij supermarktketen Poys in Snits? En ik dit horen nog just die prachtige sneeuwbeelden van cameraman Alle Faber, die in een four-wheel drive voorzichtig door de provincie riet om de sneeuw te registreren. Ik denk dat hij is op dit stuit nog in Droegeham. Dat al je raast, nou is naar de actuele waarsituatie met Sitske Wibbinga. Goedemiddag. Een goeiemiddag. Nou, er hield nog heel het code oranje voor sneeuwval en glijdens. Winterse buien loeken van west naar eerst en binnen de zichten dan min terug de matige ontkrachtige zuidwind. De temperatuur leidt in het westen boppen en in het eersten nog onder het vriespunt. Joen en vannacht een enkele rein of wierte sneeuwbui, maar onder de groen ligt de frost en hier terug is het lokaal gliesterig. Morgen kan het ek glad wezen, terug lokale rein of sneeuwbuikers, maar ek omdat het op gewoon plakken tijdelijk weer even licht vriest. En verder is het beroen en benamen in de midden diesenig. In de midden wordt het dan maximaal 3 graden en stiet er een zwak ontmatige zuidelijke wind. In de nacht naar vreed volgt een naaie sneeuwsturing met lokaal aardig wat sneeuw en helpt de zuideerste wind weer aan. Ja, het werkverkeer komt zo stadig gewoon weer op gang. Diegenen die van de morgen het oordoorden om naar het werk te gaan, of diegenen die het wel moesten, ja, die moet nou weer onderwijs naar huis. Maar wat kom je dan zin op dit stuit? Onderwijs, hoe liekt het met de dieken? Nou, dat weet Jamie Tol van Rijkswaterstaat. Hij is onder de telefoon. Ja, goedemiddag. Goedemiddag. Nou ja, hoe is de situatie op dit stuit op de dieken van Rijkswaterstaat? Ja, nou op dit moment lijkt het op de snelwegen redelijk goed te zijn. Er zijn nog 2 incidenten waar we nog bezig zijn met de afhandeling. We hebben op de A7 hebben we een sneeuwschuiver gehad die op de afrit buiten de weg is geraakt. Gelukkig hebben een aantal boeren uit de omgeving hebben met een trekker de vrachtwagen er weer uit kunnen trekken. Dus daar zijn we heel blij mee. In ieder geval dat ze even geholpen hebben. En we zien op de A32 tussen Meppel en Heerenveen bij Wolvenga. Daar staat op de toerit staat daar ook een vrachtwagen die van de weg is geraakt. En die proberen we nu met zware bergers weer vlot te trekken. Dat is een orenvrachtauto als die er nog in de middenberm daar bij Wolvengeer bedaren? Correct, ja. Die vrachtwagen in de middenberm die is inmiddels weg. Dan zijn we wel bezig nog met herstelwerkzaamheden, maar die is inmiddels weer weg. Het gaat om een andere vrachtwagen inderdaad. En dat zien we dus ook wel terug, dat vooral de toe- en de afritten van de snelwegen, ja, daar hebben we nog wel wat zorgen over. Daar wordt wel gestoord en geschoven, maar ja, door het lage verkeersaanbod blijven daar toch wel wat voorzichtigheid geboden. Ja. Dat jouwt ik wel on, hè? Dat een sneeuwschouwer van Jem daar zelfs al bij de jouwer van de dieke aanrekkert. Met de meesten niet heel goed weten wat ze doen, maar zelfs dan kan het dus misgaan. Nou, dat geeft dus precies aan hoe de situatie inderdaad ervoor staat. Dat het gewoon ook ter plaatse gewoon nog heel glad kan zijn. Ik moet wel eerlijk zeggen dat onze mensen echt hard aan het werk zijn, hoor. We hebben al sinds vanmorgen ruim 60 vrachtwagens op de weg. En die zijn continu bezig met strooien en dan weer bijladen en weer strooien. Dus we blijven hard werken om de wegen gewoon begaanbaar te houden. Ja, nog even naar die situatie op de dieken. Sien dan, jonkende incidenten, hoe is het dan op de diek?
Sorry, ik begreep eventjes... Even los van de incidenten, hoe is het dan nu op de weg? De linker en de rechter rijstrook bijvoorbeeld, hoe is het daarmee? Ja, goed dat je het zegt inderdaad. Nou, dus we zien dat vooral de rechter rijstrook goed begaanbaar zijn en blijven. Dus het lage verkeersaanbod wat er is, dat maakt daar goed gebruik van. De linkerrijbanen die blijven echt dan wel wat zorg hebben. Omdat daar gewoon nog wat snel op ligt of op komt. Hè. Er komen nog wat snel bij je aan. Dus mocht je nog de weg op gaan, dan blijf dan vooral op de rechterrijbaan rijden. Matig je snelheid en hou wat afstand van je voorgangers. En ik wil nog eventjes benadrukken dat vooral belichting nog even een puntje is waar mensen op moeten letten. We hebben vandaag op meerdere plaatsen gezien dat mensen toch wel wat last hebben met de juiste verlichting voeren. Waardoor auto's gewoon niet zichtbaar zijn. Zeker in die sneeuwstormen was dat niet altijd een goed iets. Ja, en wat bedoel je dan maar die juiste belichting? Nou, dus dat mensen inderdaad niet automatische belichtingsstand voeren, maar dat ze echt gewoon het dimlicht zeg maar, gebruiken, zodat ze goed zichtbaar zijn. Ja, omdat het is wel daylicht, maar dan gaan de lichten soms net al het automatisch gaat. Ja. Dank voor jouw update over de Rijkswegen. Want jongen, de Rijksdieken ben verzeld ik de provinciale dieken en daarvoor heb ik contact met Otto Smit van Provinciale Waterstaat. Ja, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag, Maud Smit. Hoe is het bij hem, bij de provinciale dieken? Nou, we zijn allemaal master ben we er ook bezig om onze wegen in skin te maken. In het noordwesten van Friesland slagen dat redelijk goed. Daar krijgen de wegen redelijk skin. De rest van Friesland verschilt het gewoon echt per wei. Daar sommige wegen daar beginnen wat sporen in te komen. Die beginnen een beetje zwart te worden. En we gaan andere wegen, daar heb ik gewoon les van sneeuwduinen en oorzaken. Dus ja, we zijn er wel druk bezig ermee. Ja, ben er dieken dan bij die het in negatieve zin eruit stekken? Nou, het is de Maat-Eersthoeken, dus richting Lauwersoog, die kant uit, met verweer. Maar ik wil in de hoeken van Wolvergeer, Oosterwolde, Heerenveen, Oosterzee, die wegen wordt, daar toch sneeuwbulten werden ontstaan op de wegen. Ja, dat jaren we eigenlijk een ambitie waarom in het verhaal van Rijkswaterstaat is het toch wel, dat is eigenlijk het kernprobleem. Daar is de meeste sneeuw en de grootste probleem. Ja. En gelukkig is de sneeuw nog stoppen, dus dat we hopen dat er eigenlijk geen sneeuw meer komt, maar dan krijg ik metersmaatjes in Mercedes. Ja, en hij hem nog van dat soort incidenten gewoon als auto's of straaiauto's die het zelfs van de dik rijden? Nee, we hebben wel wat vrachtauto's die naast de weirijken binnen en wat gewone personen binnen. Maar gelukkig geen struiween die van de weirijken binnen. Hoe zit het eigenlijk met het zout? Want er wordt nog wel een heel soort in een hele korte periode voor het rijden. Ja. Hij hem nog genoeg? Wij gaan nog dagelijks even nog allemaal voor soort. En wij proberen het zo goed mogelijk in te plannen natuurlijk. Dus er gaat een hele hoop soorten in en nou, dat is wel zo. Maar wij kunnen dan nog rijden tot nota. Ja, en is daar eigenlijk een provinciale voorziening voor om dat goed te verdelen bij Glieks naar gemeenten? Wij regelen zijn eigen soort. Ja. Dus, het is in dat opzicht ieder voor zich? Op dit moment wel even. Als een gemeente, hier op Dokkum bijvoorbeeld, laat de gemeente dan ook wel bij ons. Maar goed, wij moeten onze eigen soort regelen. En hoort met de gemeente zelf een eigen soort ook regelen. Ja. Nog even vooruitzien naar de komende uren. Hoe zeggen jullie dat in oren? Ja, ik hoop dat er geen sneeuw meer komt. En dan kunnen we meters maken en dan kunnen we zwaaien dat de met ploegje en het strooien dat we de wegen weer kunnen krijgen. Ja, dat ben eerst van echt weer. Nee, dus dat gaat komende jong en nacht ik eigenlijk gewoon terug? Wij zetten gewoon terug, ja. Het is heel matter. Ja. Dank voor je inzet en voor de informatie van nou. Oké, daarin. Otto Smit is van Provinciale Waterstaat. Desweg bist en was denk dorst. Was du jeder was. Alles wat te spelen, Omroep Friesland. Het Krierhoefjouwen West, dit is Omroep Friesland. Maar dadelijk omdenken voor de bevariëring van de supermerken. Hoe gaat het helemaal, maar het is niet waar. Maar eerst Mark Ronson. This world can hurt you, it cuts you deep and leaves a scar. Things fall apart, but nothing breaks like a heart. Nothing breaks like a heart.
you on the phone last night. We live and die by pretty lies, you know it. We both know it. These silver bullet cigarettes, this burning house, there's nothing left, it's smoking. We both know it. We got all night to fall in love, but just like that we fall apart. We're broken. We're broken. Nothing gonna save us now. With this broken silence, by thunder crashing in the dark, crashing in the dark. And this broken record spinning less circles in the bar, spin round in the bar. This world can hurt you, it cuts you deep and leaves a scar. Things fall apart, but nothing breaks like a heart. Nothing breaks like a heart. We'll leave each other cold as ice and high and dry. The desert wind is blowing, it's blowing. Remember what you said to me. We were drunk in love in Tennessee, and I hold it. We both know it. That nothing gonna save us now. Nothing gonna save us now. With this broken silence, by thunder crashing in the dark, crashing in the dark. And this broken record spinning less circles in the bar, spin round in the bar. This world can hurt you, it cuts you deep and leaves a scar. Things fall apart, but nothing breaks like a heart. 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 Nothing gonna save us now. Nothing gonna save us now. With this broken silence, by thunder crashing in the dark, crashing in the dark. And this broken record spinning less circles in the bar, spin round in the bar. This world can hurt you, it cuts you deep and leaves a scar. Things fall apart, but nothing breaks like a heart. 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 Mark Ronson, ingewerkt in Miley Cyrus. Dit weer Nothing Breaks Like a Heart. 20 minuten of jouw is er maar. Je hoort juist net, als het op televisie maar juist de studio inbeeld. Wij zijn wel gewoon hier in de studio. Ja, Jantine Weidenaar is direct. Dat is letterlijk mijn rechterhand. Je hoort hier in de studio. Maar de juiste beelden van cameraman Alle Faber. Die reed in een four-wheel drive. Heel voorzichtig door de preventie. Om mooie sneeuwbeelden te maken. Hij zit op dit site in de Waarden. Wie krijgt al in Droegeham. En nou is er verhuizen naar de Harkema. Dus als het in gelegenheid best en een kist televisie en dan kist mooi even Mike van het winterse plaatsje. Dit is Omroep Friesland. Onderwijs. Maar ja, het verkeer had Joort een prottenlijst van het winterwaar. Op verschillende plakken ben ik vrachtauto's in de problemen kwam. Stadig rijden en afstand houden, dat is het credo. Maar tegelijk moet wel de winkels bevarieerd worden. En dat gaat dus piepjend en kreekend. Ik bij de supermerkketen Poys. Maar meer dan 80 vestigingen in het noorden van Nederland. Van de molwaterdistributie eerst even stilline. Maar in de rin van de dag is dat weer oppakt. En ja, nou is de vraag, slaagt het om de lege winkels voor te komen? Ik bel hier maar algemeen directeur Piet Smit. Ja, goeiemiddag. Goedemiddag, hallo. Nou, voor het dadelijk maar naar die actuele vraag. Ben er op dit tijd producten uitverkocht in de 80 filialen in verband met winterwaar? Het antwoord is vrij helder en het antwoord is nee. Wij zijn er na die pauze die u net al even schetst in geslaagd om alle winkels vandaag weer te bevoorraden of te gaan bevoorraden met vers en met droge kruidenierswaren.
Wij noemen dat een beetje de helden van de weg. Hè? Onze chauffeurs die hebben flink geschakeld en geïmproviseerd. En die zorgen ervoor dat alle winkels weer de verse en benodigde handel krijgen. Ja, en dat improviseren en schakelen, dat kunnen we als geen ander. Dus in de winkels van Poys is het weer volop gevuld. En daar zijn we heel erg blij mee en trots op. Want je bent natuurlijk ook afhankelijk van leveranciers die naar Jemta komen om het distributiecentrum te vullen. Hoe gaat het daar nou mee? Ja, ook dat gaat eigenlijk best wel goed. Gisteren, ik heb het even nagevraagd, waren er 4 leveringen die wat later kwamen. Die zijn vandaag gekomen. En vandaag lijkt het er ook weer op dat we eigenlijk het merendeel weer geleverd krijgen. Dus het valt gewoon op dat zodra de stabiliteit er een beetje is, de wegen wat begaanbaar zijn, ja, dan scharrelt het allemaal wel hier naar het noorden toe. Dus nee, we zijn niet ontevreden. Nou heb ik zelfs het dik even op West. Het is hier en daar wel echt heel glad. Vrachtauto's rieden heel starig. Zorgt dat net dat het hele distributiesysteem uitrent, dat het uren vertraagt? Zeker wel. Ja hoor, het is ook zo dat er worden niet op uurtjes gekeken. En ik heb ze net al genoemd, de helden van de weg. Er wordt echt veel gevraagd van de flexibiliteit van iedereen, maar die wordt ook weer geleverd. Dus nee, het is met wat vertraging, maar uiteindelijk komen we daar waar we willen zijn. Ga je me eigenlijk inspelen op het winterwaar? Van tevoren, laat me zeggen? Ja, we hebben heel bewust de dinsdag gebruikt om alle winkels optimaal te bevoorraden. En dat gaan we morgen weer proberen. Hè. Morgen lijkt ook zo'n tussendag te zijn. Nadat het voordat het vrijdag misschien wel weer een extreme dag gaat worden. Ja, en die momenten benutten wij met name om te zorgen dat die winkels net even wat beter bevoorraad worden en we allemaal weer een slagje voor zijn. Helemaal voorkomen dat er eens een paar producten op zijn, wordt lastig. Maar we doen er alles aan om er optimaal op te improviseren en te schakelen. En dat lukt echt heel erg goed. Kun je nou ook vernemen dat hamsteren wordt, toch, meesken? Ja, mensen nemen wel iets meer mee. En dat is ook logisch. Hè? Mensen die normaal gewend zijn om iedere dag even naar de supermarkt te gaan, ja, die nemen nu alvast voor de komende 2-3 dagen al wat mee. Maar ja, wat wij heel nadrukkelijk willen aangeven is, hamsteren is echt niet nodig. Wij komen iedere dag bij al onze 85 supermarkten. En iets extra meenemen niet erg. Maar de kar vol toiletpapier, à la de coronaperiode, is absoluut niet nodig. En dat je nou vooruitzicht naar de komende dagen, jou nemen dat al eventjes vreed, zwargelijke dag mogelijkerwijs? Ja, dat is het wel. En we kijken natuurlijk niet alleen naar de bevoorrading, maar ook naar de veiligheid van onze medewerkers. We schakelen daar ook op. Maar we kunnen natuurlijk alle dingen proberen te voorspellen, maar dat wordt toch niks. We zijn er klaar voor en we kunnen op alle scenario's goed anticiperen. Maar het is wel een zorgelijke dag. Dank u wel, Piet Smit. Hij is de algemeen directeur van de Poys Supermerken. Daarmee hast Jalve Vieven, dadelijk Jacob Stelwagen, maar het Fries Knijs. Nou eerst is hier James Morrison in Wonderful World. I've been down so low, people love me and they know they can tell something is wrong, like I don't belong. Well, staring through a window, standing outside there just too happy to care tonight. Wanna be like them, but I'll mess it up again. I tripped on my way in, got kicked outside. Everybody is so, and I know that it's a wonderful world, but I can't feel it right now. Well, I thought that I was doing well, but I just wanna cry now. Well, I know that it's a wonderful world, from the sky down to the sea, but I can only see it when you're here with me. Sometimes I feel so full of love, it just comes spilling out. It's uncomfortable to see. I give it away so easily, but if I had someone, I would do anything and never, never, never let you feel alone. I won't leave you on your own. Who am I to dream drinks off for fools to let you down? Well, I know that it's a wonderful world, but I can't feel it right now. But I thought that I was doing well, but I just wanna cry now. Well, I know that it's a wonderful world, from the sky down to the sea, but I can only see it when you're here with me.
werkdagen tussen 12 en 1 bij Omroep Friesland op radio. Nou in Friesland. Maar het nijste nijs uit Friesland. Ja, dat jou. Verslagjouwers die trofvreegje. Wat gong er toen door die hennen? Sportnijs van de profs om de beginners. Je hebt zachtere ballen. Het waberjocht. Het is nou heel mooi. En nijs van de social media. Dus het is eigenlijk een hele efficiënte manier van werken die het echt nog hartstikke gezellig is. Ik op Sneun om 8 uur en 12 uur. En een keer, niet een keer. Omroep Friesland. Nou in Friesland. Het is perfect. Super. Voordeelgordijnen. Voordeelgordijnen.nl. De theaterhit van het jaar. De Onverwoeste Zusters van Hoge Zand-Sappemeer. Een muzikale komedie vol hartstocht, strijd, zussenliefde, zang en humor. Met onder andere Margot Ros, Rob Verheijen en ik, Ilse Warringa. Boek nu bij het theater bij jou in de buurt. Een collega vroeg vandaag hoe dat nou gaat, zo'n verre rondreis. Wat een vreemde vraag. Wel nee, voor hem wordt het de eerste keer en hij wil wel dat alles goed geregeld wordt. Je hebt hem zeker verteld over NRV. Precies. Ik zei, geen zorgen, kijk op nrv.nl en boek gewoon je droomreis. Maar je hebt hem toch niet verteld waar wij naartoe gaan? Reizen met een groep of liever privé? NRV neemt je mee. Kijk op nrv.nl. Jij wil dat mensen moe van je worden. Waar wacht je op? Start de cursus Slaapcoach. NHA Thuisstudies. NRV. Nu tot €300 kassakorting op nrv.nl. Kies één van onze 700 thuisstudies. NHA. Nu met gratis tablet. Mensenrelatie, Raboot Visser. Met Imke. Je raadt nooit wie ons uitgenodigd heeft voor een huwelijk. Moet ik dat echt raden? We hebben al zoveel stellen gematcht. Klopt, dit is wel een bijzonder stel. Oh, Ellen en Rob, want die waren heel snel verliefd. Ja, klopt. We zijn uitgenodigd om samen hun liefde te vieren. Superleuk, maar we gaan niet. Nee, wij zijn heel discreet. Dit vieren ze met vrienden en familie. Op zoek naar een nieuwe liefde? Ga naar mensenrelatie.nl. Bij Specsavers krijg je nu een hoortoestel met €0 eigen bijdrage en daarbij een brilvoucher ter waarde van €100. Wacht even hoor. Een hoortoestel voor €0 en een brilvoucher? Klopt dat wel? Ja, dat hoor je goed. Iedereen goed horen. Daar zorgen we voor. Specsavers. Kosten, eigen risico en oplader kunnen wel van toepassing zijn. Zie voorwaarden op specsavers.nl/actie. Ook op zoek naar een nieuwe liefde? Ga naar mensenrelatie.nl. Dit is Omroep Friesland. 92.2 FM. Het is nou wat maakt ik ervan? Haast 2 minuten oer jouw 4 ben wat onder letterkant, maar dat wist wel wend op zo'n duizdissen. En zonder vertraging is hier wel Jacob Stelwagen. Op de Op- en Audit bij Beesterswijk in de Azaan kwamen vanmiddag meerdere voertuigen vast te zitten. Door de sneeuw wie die net meer bereikbaar. Op de oprit rekken meerdere auto's vast. Die binnen toch een bergen voorthellen. Een soort struimer die te helpen zoeken kwam zelfs echt vast te zitten. Aan de oorkant van op de Audit, maar ik zei eens dan, kon een vracht zijn het verder. Die is uiteindelijk loslutsen door een auto van Rijkswaterstaat. Ze willen op de N30 als op de A-Zaan binnen een soort hectometerpijltjes stikken. Dat komt benam door de sneeuwskouwers die te paard binnen. Door de druk die het vrijkomt, knalt de sneeuwtje in de pijltjes on en die gaan dan stikken. En wanneer die pijltjes weer hersteld binnen is net bekend. De trein van Arriva die de ondermij sneur nog en hebben ze een onpaste dienstregeling vanwege de sneeuw. Om ze keer op Froostvat te komen, sluit Arriva van vreet al alle toiletten in de trein. En die bloed dicht, ont in alle gevallen snijn. En de wedstrijd in de keukenkampioen-divisie tussen FCM en SC Cambuur, die het voor vreed op het programma stier, gaat net rog. Het voetbalboom KNVB had alle wedstrijden die het vreed spelen worden zo'n scrost vanwege het minderwaar. De wedstrijd tussen SC Heerenveen en Feyenoord, die het voor snijn op het programma stiert in de Eredivisie, gaat fris nog woltrog. Nou, meer nieuws ziet vanzelfs op omroepfriesland.nl en in de Omroep-app en komt ook nog voorbij in het programma. Ja, en er is een mooi live blog in, met allerhande winterwaarzaken. Dus daar kun je alles nog eens keurig nalezen. Hoe het komt de komende uren, met sneeuw, geen sneeuw, hoe volle sneeuw dan, dat weet Sitske Wiebga. Zij vertelt er dadelijk veel meer over. Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de boer, goed en het joer. Zaken goed bijhouden. Archieven vertrouwd vernietigd. Al haast 30 jaar, Product.frl Drachten. Binnen 24 uur alle gevoelige informatie voor goed wijn. Droomheerste mij een beheining. Maar gewoon CA Plus, een certificaat, hè? Digitaal en papier van bedrijf, de zorg en particulier. Vertrouw op Product.frl Drachten. Die lekkere ijsjes uit jouw supermarkt. Die maken wij bij Holiday Ice in Sint-Nicolaasga.
Help jij mee bij het maken van de lekkerste ijsjes van Nederland? Bekijk onze vacatures op werkenbijholidayis.nl. De noffelijkste plak? Dat is thuis. Maak je het gezellig deze winter. En profiteer van 20% korting op Luxeflex raamdecoratie. Wielst de warme winterweekend rennen bij Lippen. En alle gedienden, inclusief confectie en montage. Ontgauw bij Lippen. Onderwijs. Bij Jan-Dirk de Haan. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Het is nou voor jou met dit een oer jouw vijf. En wils de ontwikkelingshulp toch grote bezuinigings van de oerhiet flink onder druk staat, nemen alve Friske beppers van Granny to Granny's Friesland zelfs het initiatief om kwetsbare beppers in Oeganda te helpen. De beppers Ria, Marijke, Klaske en Ali, die vertelden de dadelijk oer. Ont 4 uur just bij op televisie nog maar de prachtige snierbeelden van cameraman Alle Faber. Die riet in een 4-wheel drive heel voorzichtig door de provincie. En de laatste keer dat ik zo'n hij werd er precies weer dat we op de Harkema, of hij is een beetje uit de Harkema waar rieden. En zo komt hij dan stadig gewoon meer naar het zuiden, een beetje richting Ruisterveen en Drachten. Tijd om het oer het waar te hebben, Matjitske Wimega. Ja, goeiemiddag. Een goeiemiddag, Jan-Dirk. Er komt toch eens niet aan, hè? Ja, zeker. Ja. En om heel eerlijk te wezen, het snijdt nou op dit stuit in het Jereveen. En deze buien, daar hebben we echt de komende uren, verwacht ik nog wel weer mee te krijgen. Het lukt van het westen naar het eerste ta. En ja, dit ben dan wel buien. Dus dat lukt oer. Dus dat zal net oeren duren. Maar de komende uren verwacht ik wel dat ze dus van het westen richting het eerste ta lukken. Nou ja, dan worden de zichten vanzelfs bij minder stiet nog heel tijd een matig ontkreftige zuidelijke wind. Dus al met al is het nog heel tijd oppassen in het verkeer. En voor de rest, je kan hier, voor zover ik het zou beoordelen, kan je nog prima terug rennen. Want het is echt wel verse sneeuw, droege sneeuw. En heb ik eigenlijk nog net echt waarnemingshaan dat het echt gier om weer te sneeuw of rijnwetter. Wel wat ik via de terugkrijgen heb. Even wat oorzaken, bigeliks van de waarnemer in Grauw, die ik altijd voor u kleest hier. Die zei, ja, ik heb handen en keren joerd om je waarstation in de loft te houden, want de rijmeter en de wienmeter die is versen. Dus nou, die is van de middag even onder gongie mij een feun vertellen. En hij is, zat het nou liep het wel weer up en running. En ik zeg ik inderdaad dat hij weer op het scherm staat. Appelskeer registreert 23 centimeter in totaal. En ik in Driels is het nou zo'n 5 centimeter bijkwam. En levert dat daar in totaal 16 centimeter onsnie op. En er komt zeker nog wel wat bij. Want de komende uren dan kunnen we rekenen horen mij nog een paar buien die van het westen naar het eerste te loeken. En daarbij zal de temperatuur krijgt even om en bij het vriespunt uitkomen. En ik verwacht je dat in zo'n sneeuwbui de temperatuur ik nog wel tijdelijk even wat verder onderuit zakkert. De diktemperaturen binnen op een heel soort plak nog onder 0. Dus het bloed echt nog wel omtinken. En verder verwacht ik jong. En vannacht nog wel zo nou en dan eens even een bui. Het leidt wel in een versissing dat de temperatuur in de rin van de nacht wat oprennen zal. Maar dat is echt op meethichten. Hè? Dat is oralmeter hichten. Ik neem het voor het gemak ik wel eens noorshichten. Maar op klomphichten en in de groen, daar zal de frost nog wel onwijzig wezen. Dus ik dat zo lokaal wel eens voor glistergiet zwaartje kennen, omdat toch de struidiensten, die binnen bot on het werk en dus die zwaartje er wel voor dat het op de meeste plakken begin bebloed, maar daar werd net struid wordt. Daar zal het zeker wel voor problemen zwaartje kennen. Temperaturen dus krijgt even om bij het vriespunt heen en ik wil weer geregeld droeg vannacht. Als we dan naar morgen zeggen, in eerste instantie stiet dat hield in de verwachting als een redelijk droege dag. Ja. Maar ik had het gevoel dat dat wat onpast is, klopt dat? Dat is again de wijde rond dagen wel wat onpast en dat komt ik door deze steuring. Er zit nog wat achter ons, is maar, om deze steuring en dat lukt dan ik nog weer Oerus provincie heen. Dat scamt eigenlijk Nederland en pakt dus het makkelijke pad van het land, dus daar erbij bij. En dat betekent dus
dat we morgen, ik zou nou dan eens nog een lichte bui verwacht kennen. In de miantiet liep de temperatuur ook gewoon plakken. Ik weer even onder 0. Dus zak je terug wat opklaringen. Maar ja, als er dan zo'n buien weer oerskoot, ja, dan kan dat ik dan weer vergledens. Waar je dus echt morgen is het weer omtinken voor de lokale gledens. En nou ja, gewoon voorzichtig gewoon in het verkeer. Verder zal het morgen wel vaker droog wezen in die. En zal de temperatuur in de rin vandaag wat oprennen. Op de meeste plakken boppen 0. En in combinatie met eigenlijk haast geen wien. Maar wel een soort bewolking. Nou, zodat hier en daar ik wel eens even voor wat mist zwaarder kennen. Maar dan in de juntiet, ja, dan helpt de wien weer on. Draait wat meer naar het zuidesten. En dat heeft alles te krijgen met steuring. Ja, Goretti neem ik het maar. Maar dat zou ik zeg maar eens Gioretti wijzen kennen. Ja. Of het is dat de Fransen neemt. Dus nou ja, in elk geval, we krijgen een steuring. Maar in de nacht naar vreed toch wel behoorlijk wat sneeuwval. Ja, en dat optelt bij die wien. En er wie nog even de vraag van ja, hoe lezen wij in Friesland dan? Lezen we in een warmer gebied of een kouder gebied? Ja. Ik neem aan dat nog daar gewoon duidelijker wordt. Hoe zucht dat dan nou nooit? Nou, ik zucht er vooral naar dat wij dus aan de koude kant bloeien. Dus wij bloeien in de kjeld. En sterker nog, de temperatuur in de rin van de dij. Mij die eerste wien, ik werd onder het zakje. Dus wij komen de nacht uit met temperaturen om erbij. Of krijgt even bob het vriespunt. Maar sageende wij de dij, zakken de temperatuur werd. Mij die eerste wien onder het vriespunt. En in combinatie met de sneeuw die het vallen is, maar die dan ik nog valt. Ja, dat betekent dus dat we vretig ik wil weer een complete sneeuwdij verwacht ze kennen zoals het nou liekt. Het liekt op gewoon model. Ik nog wel eens dat het in de midden even wat reinen kan in het zuidelijke part van de provincie. En zoals het nou liekt, heb ik de meeste centimeters in het nat eerste van de provincie staan. Ja, dus, hoe volle tank staan er gewoon eigenlijk? Ja, dat is een hele mooie vraag. Nou, ik verwacht je wel meer dan 10 centimeter. Oké, dus 10 centimeter in combinatie met die harde wien. Ja, okay. Dus dat levert dan ik weer dunen op. Ja, spannend. Heel vlug even naar de sneeuw en de sneeuw. Het bloot winterwaar. Ja, zeker. Die temperatuur die zakt het weer. Op sneeuw nog een enkele lichte sneeuwbuien. En op sneeuw liekt het een hele prachtige mooie winterse dij te worden. Maar zinneschien waar en temperatuur niet onder 0 bloeien. Dus de winter is in volle gang. We houden contact erover. Dank u wel voor nou, Tjitske Wielinga. Graag gedaan. Omroep Friesland. Omroep Friesland Is alles wat er speelt. Het nieuws, De sport. het waar, Het actuele verkeer. maar ik de beste muziek uit Friesland. Yes, yes. 92.2 FM. Ik verlaat van mijn school van de eerste jaren en daar weer stoor. Ik hier verlaat van hier mijn begrip voor goed en ziel en daar weer stoor. Mij wat liefde en devotion, door dat is diep in mijn emotions. Het houdt net op en dank van u. Het houdt net op. Wat is dat mooi, dat van mijn hart. En het viel niks zo goed. Wat is dat mooi, dat van mijn hart. Toen ik naast de eigen dicht hier en mij afvreden hoe dat werken zou. Zonder mij. Alles moest ik al in het waan. Zelfs de dingen die ik kende niet. Maar toen vleurde stond ik nader op. En mij die leefde heel en al in top. Het houdt net op. En dank u van u. Het houdt net op. En dank u van u. Wat is dat mooi, dat is van die hart. En het viel niks zo goed. Wat is dat mooi, dat is van die hart. Koest me beter dan het ik mezelf koer. Voor mij is een manier die ik hebben voer. Het houdt net op. En dank u van u. Het houdt net op.
me haast. Wat is dat mooi als van me haast? Blues van Frieske Groen. Chickens Go Mad wie dit. En wat is het mooi? Onderwijs. Maar Jan Durk de Haan. Zond de aankondiging juster stiet de telefoon net meer stil bij wattelboer Bram Joostema uit Minneskeer. Juster kwam in het nijs dat hij in de maag zit maar 300.000 kilo wattels. Hij hier rekenen op een deal met een supermarktketen, maar die deal die kwam er net. En toen wien de wattels al scherren. Een orenaannemer wie net meer zo gauw te vinden, dus nam hij uiteindelijk maar contact opnam met het etenscollectief No Waste Army. En dat liep het nou vertutend te dwam. Bram Joostema werd oerspield met telefoonties en appjes. Na je weken vreed en steun, dan zet hij de dwarren op een mooie peel, want daar wennet hij hier voor klanten. Maar tegelijk, ja, 400 van die kuubskisten vol met wattels. Nou, dan kun je wel een heel soort hutspot van sierde, of net, Bram Joostema? Ja, zeker. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Ja, juster kwam die verhaal in het nijs. Wat is er stond die daar gebeurd? Ja, dat rompelt hier. Dat was toch alles net witter. Dat begon maar al mooi krantartikel wat uitkwam en ja, even berichtjes. Ik leeuw onder het bericht van de oude kranten meerdere keren voor mij 300 keer deeld en 400 reacties eronder. Telefoontjes, belsies, appjes. Ja, eigenlijk de heel mooi terug. Ja. En je wordt ik weer. Nog even hoe dat contract, wat ging daar nou uiteindelijk mis mee? Ja, wat ging er mis mee? Ja, dat is bepraten van, we kunnen wel bij wattels hebben en dat doe ik al jaren zo, of tenminste de laatste paar hier. En dan komt het erop om van, wil je hem ze weer aannemen en er is zo de prijs, maar gewoon is er wat plakken. En dan zeggen ze, of tenminste dan krijgen wij te heren van, we gaan er net meer maar verder. En dan uiteindelijk ga je net wat tekenen, dus uiteindelijk kun je dan terugdelen van de vrije merken. Ja, en zou wel volle meer door. ja, en dan heb je een heel soort wattels op in je zoer. Maar deze oproep en alle reacties die ze nou kregen, dat is dan nou het gevoel dat het van die 300.000 kilo wattels aankomst. Nou, ik zit er nou eigenlijk net meer in dat ik ze net tweet stel. Dus ik ben eigenlijk best wel heel positief gestemd. Een heel soort positieve reacties. En mensen nikken, het is onvoorstelbaar hoe mensen erop reageren. Sowieso de Fries nik. Ik dacht eerst, er ben Fries een vierste nuchter voor zoiets. Maar nee, de mannen de schouders eronder. En we zien of we dat aan de man brengen kunnen. En dat merk ik wel. Ja, want wat voor logistiek moet dat aanstaan worden als er zoveel particulieren om 5 kilo, 10 kilo, 25 kilo komen? Ja, dat weet ik net. We zijn achter de schermen wat dingen. De loods is groot genoeg, dus dan wat machines eruit en wat aardig eruit. En dan komt dat wel clear. Wat ik nou heer, eerder al een 3.500 kilo al verkocht. Dus er zijn sowieso al een 200-300 mensen die het via No Waste Army al wat kocht hebben. En we zijn uiteindelijk nog maar oorlog los. Dus ja, ik weet net wat er helemaal achterbij komt. Maar ik denk, er is verkeer rond te genoeg. En we gingen er nog een ooractie een beetje om vast aan. Dus dat er siepels binnen en rappels en misschien wat vlees en wat zulke dingen. Dus dan maak je weer 2 mooie middags van. Nou, het is al hier nije wieken vreed, net komende vreed, maar nije wieken vreed en nije wieken sneu middags van 1 op mooie peel ING in Minneskeer. Wattels te keer dus bij Bram Joostema. Omroep Friesland. You're the only one for me.
Het fantastische gitaarspel van Carlos Santana en Michel Brands en The Game of Love. Van fjouwer ons huis. Onderwijs. Wilst ontwikkelingshelp door grote bezuinigings van de oerriet flink onder druk staat, nemen alve Frieske beppers van Grannies to Grannies Friesland zelf het initiatief om kwetsere beppers in Oeganda te helpen. Al jaren samelen ze als vrijwilligers geld in voor voorlichtingsbijeenkomsten, circuitdiensten en de verkoop van producten uit Oeganda. Voor een liedje €4.000 kunnen ze een nieuw huis bouwen litten voor de Oegandese Grannies. De beppers Ria, Marijke, Klask en Ali die vertellen waarom wat een steenhuis in het leven van deze vrouw, of deze vrouw die der sabot verroert. Dit is in Oeganda. Daar hebben wij een project en daar vertellen wij oma's dat zij een nieuw huisje krijgen. En dat gebeurt dus met deze oma ook. En oma heeft geen idee, dus die wordt erdoor enorm verrast. Want kun je hem eens beschrijven, Klaske, wat voor huisjes bouw je hem dan nou in Oeganda? De nieuwe huisjes, dat is een huisje van steen van ongeveer 6 bij 5 meter. Maar een wenkamer en 2 slaapkamertjes. Een mooi dak erop. Het huisje staat wat hoger, zodat de beppers geen last van wetter hebben. Een betonvlier die mooi glad afwerken is. Een zonnepaneeltje op het dak, zodat er licht in de huisjes is. En een lamp in elk vertrek en een boetelampje. Dus dat is een groot verschil bij de huisjes waar ze uitkomen. Want dat is gewoon bij huisjes van stokken, pjellen, onsmat met klei. En een roestig golfplatendak, dit lekt. Dus dat is een wereld van verschil voor de beppers. Ja, als je oren komen en je zoeken zulke huisjes, nou dan denken wij zo'n de guide er nog net inzetten. En daar wen ze dan maar een huishouding van zo'n 8, 9 beppers in. En ja, dat is onvoorstelbaar. En meestal komen we hier komen we er weer en dan wen je ze in een nijhuisje. Wat dat docht mij zulke mensen, hoe ze verhoren, volle zelfverzekerders, ze binnen wat, ze kennen wat, de zoen knap vaak op. Ja, het verschil is gewoon zagrut, wat dat docht met hem. Adio zitten al zo'n haast 14 hier bij de Grannies to Grannies? Ja. Wat is voor jou dan de persoonlijke reden om iets van Oeganda te doen? We hebben hier ik in vluchtelingenwerk werken, hier in het dorp. En ja, toen kwam Ria maar die vragen. En ik denk, ja, ik wil wat voor een mensen betekenen. En dat is de reden. Je moet je inzetten voor oren. Net alleen van jezelf leven. Wij zijn allemaal grootmoeders, hè? Maar de oma's daar hebben dus de permanente zorg. En ze hebben ook geen inkomen, want oudere mensen zijn voor inkomen afhankelijk van hun kinderen. Maar die kinderen zijn overleden of die zijn weggegaan. Dus die oma's moeten op hoge leeftijd zelf weer aan het werk om wat geld te verdienen. Hoe kan het dan dat die band van die beppers dat die er net meer binnen of vod binnen? Hoe zit dat correct? Ja, er is volle HIV-AIDS. De band van de beppers, die trouwen wel op een bepaalde leeftijd, die krijgen band. Maar die HIV, dat put hun enorm uit. En dan ze overlijden heel vaak op ongeveer tussen hun 30ste en hun 40ste. En dan hebben ze al een aantal band. Ja, en die band, die kan je net aan hun lot overletten. Dus die komen dan bij die beppen te landen. En vaak bij de mem van de heid. Maar ja, die beppers die hebben echt heel volle kleinkinderen te verzorgen. Wat best wel heel zwaar is op hun leeftijd. Run to the mountain, the hero want to hide you. Run to the mountain want to hide you. Wat wij ook heel belangrijk vinden, en daar hebben we tot nu toe niet zoveel over gehad, is scholing. We hebben gezegd van een huisje is gewoon heel belangrijk, maar die kinderen moeten een opleiding hebben. En dan doorbreek je die spiraal van armoede, zeg maar. Komt ik door de sponsors, die betel je dan voor een huisje en dan lezen ze het verslag. En dan staat erin, ja, die beppen die wennen het nou in betere omstandigheden, maar die ben je nog steeds net als squallen. Maar wat moet er dan met die kinderen? Kunnen we ook helpen? En nou, sindsdien is de sneeuwbal alleen maar groter geworden. Dus het begon met mijn PHB en elke keer, dit hier binnen bij 50 bijkomen. Dus altijd nog sponsors binnen.
Ja, er zijn nog zo ontzettend veel oma's die een huisje nodig hebben. Er zijn nog zo ontzettend veel kinderen die een opleiding nodig hebben. Dus wij blijven doorgaan tot we er beneden vallen. Huh? Zeker. We blijven ervoor inzetten. En dat zijn de Beppes dus in de bijdrage van Johanna Brinkman. Omroep Friesland. Televisietip. Even zien naar de programma's aanstaan bij Omroep Friesland op de televisie. Dus just nou nog krijgt de camera van Alle Faber, die in zijn four-wheel drive ergens in de buurt van Nijengeer zit. Hij zet hem even aan de kant om te tanken. Maar dadelijk just Friesland joort het winterwaar. De waaibrucht van Tjitske Wiebinga. En dan hier Ruudje Anema, die houdt yogales. En deze keer had ze de seel vol met Mali. En dan liest de knibbels naar rechts gaan. En dan is juist mij maar die linkerarm. En zo lijst in een twistende houding. Wat is precies het verschil tussen de vrouw en de Mali en dan? Ja, man die hou ik wel wat meer van hoeren, zeg maar. Dus even een grapje hier of daar. En vrouwen die jou ik ben vaak over het algemeen wel een beetje serieuzer. En ik denk dat ik wel een beetje meer wend ben aan yoga. Die stap is gewoon wat minder krut, ja. En in Oudeborn sliet ze de bij een verkeersboert van een heuvel aan. Hoe dat eruit zucht, aanstaan dus naar Friesland joert en het waar te zien in Heer. Hier op radio dadelijk wat binnen gevolgen van het winterwaar voor de thuiszorg joert. Jij staat aanstaan in onderwijs. Omroep Friesland. Ontdek de magie van theater tijdens het Nationaal Theaterweekend. Van 23 tot en met 25 januari beleef je cabaret, musical, dans, muziek al vanaf €10. Vind jouw theater op nationaaltheaterweekend.nl. Sport begint klein. Je denkt niet na, je doet het gewoon. Bij de Esther Vergeer Foundation zorgen we dat ieder kind gewoon mee kan doen. Met of zonder zichtbare beperking. Want sport is er voor iedereen. Doe mee, doneer en geef ieder kind een kans om gewoon te sporten. Ga naar esthervergeerfoundation.nl. Let op, dit is een serieuze boodschap van Bridge Fund over geld. Wij zien een wereld waar geld vooral met zichzelf bezig is. Gevangen in spreadsheets, rondgepompt op beurzen. Met maar één doel, nog meer geld maken. Bij ons beleg je niet in spiegeltorens of buitenlandse multinationals, maar in ondernemers die echte waarde creëren. Wij brengen geld terug waar het thuis hoort. In vieze handen, op de werkvloer en de winkelstraat. En geven ondernemers de vrijheid en het vertrouwen om te doen waar ze goed in zijn. En nu lekker aan de bak. Bridge Fund, make money smile. Stel je voor, genieten van een andere cultuur, het eten en de rijke natuur van jouw droombestemming. Onbezorgd ontdekken? Boek bij de Jong Intra vakanties. Op dejongintra.nl. De Jong Intra vakanties. Leren mediteren? Zen.nl. Hey jij daar! Droom je van een eigen bedrijf? Wacht niet langer. Zet vandaag de stap met e-boekhouden.nl. Samen succesvol starten. Leren mediteren? Zen.nl.